IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Visser Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren. Persoonlijk contact staat bij ons voorop. Vrijblijvende offerten laten maken of zelf inspiratie opdoen in onze showroom. Alles op het gebied van kunststof onder één dak. Alles wordt vakkundig geplaatst door echte vakmensen. Dakkapellen, kantoorramen, boeidelen, ramen en kozijnen, doorpols, prachtige deuren en goed deurbeslag. Vensterbanken, schuifpuien, kortom, deze toppers leveren duurzame kunststof voor jou. IDEMA, duurzaamheid uit Troonrijp. www.idema.nl. Grutsk. Wij zijn trots op ieder project. En het gaat ons niet alleen maar om het eindresultaat, maar ook de weg ernaartoe. Immers, om een droom tot leven te laten komen, moet je het zelf aanpakken. Op je eigen manier. Bij Kooi wachten we niet af. We willen de kartrekker zijn, ook in duurzaamheid. Want beveiligen is meer dan opletten. Het is verantwoordelijkheid nemen voor mensen, voor morgen. Het Kooistadion deed het voor. En voor iedereen die volgt, is de lat hoger gelegd. Kooi. Rest assured for a secure and sustainable future. Op zoek naar de scheepswerf van Noord-Nederland? Welkom bij Multiship Holland. Vanuit Harlingen verzorgen we onderhoud, reparaties, refits, straalwerk en coatings voor een breed scala aan schepen. Van robuuste werkschepen tot exclusieve jachten. Dankzij onze moderne faciliteiten en een hefcapaciteit tot 100 ton kunnen we snel schakelen en efficiënt werken. Heeft uw schip vakmanschap nodig? Neem vandaag nog contact op of ontdek wat wij voor u kunnen betekenen via multishipholland.nl. Slimme water- en funderingswerken. Daar ligt de kracht van Stienstra en Van der Wal. Met vakmanschap en toewijding bouwen we op en rond het water. Van stijgers en damwanden, bruggen en tijdelijke voorzieningen. Wij houden van een uitdaging en denken in oplossingen. Dit heeft geleid tot onze eigen innovaties. Onder andere op het gebied van ankers, trillingsvrij aanbrengen van damwanden, funderingen en onderwaterverankering. Specialist in water- en funderingswerken. Vandaag en morgen. Alles onder één dak, dat is Campernet. Als dealer van Hymer, Carrado, Erima en LMC vindt u bij ons een ruime keuze aan nieuwe en jong gebruikte campers. Maar ook voor onderhoud, reparaties en accessoires bent u van harte welkom. Zo heeft u alles voor uw camper onder één dak. Alles zien? Kom naar Drachten. In de haven van Harlingen, waar zwaar werk de routine is. Al 20 jaar staat KTF klaar voor hijswerk en transport dat niet vanzelf gaat. Van bruggen tot windmolens. Van scheepskasco's tot superjachten. Kranen tot 500 ton. Speciaal transport door heel Europa. KTF Harlingen, waar kracht en vakmanschap samenkomen. FOV. Jouw leverancier in kwaliteitsverf, coatings, non-paint en elektrisch gereedschap. We helpen bij de keuze van het juiste verfsysteem en we maken scherpe calculaties. Met meer dan 10.000 producten op voorraad kunnen we altijd snel leveren. FOV, professionele verfoplossingen. Voor elk project. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Visser Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren.
gewonnen. Ha heerlijk slept. Slept als een kampioen. Oren ha misschien wel geen echt dichtdien. Ja, komen we nog op het podium? Of degraderen we misschien wel? Juwet is de finale dag. Welkom en goeiemorgen. We binnen op de Lemmer, dag 2. Mart, Sjoerd, welkom. Leuk dat je hem er binnen. En het wordt een dag waarop we lang wachten moeten misschien. Maar er zit nou nog een zuchtje in. We beginnen dadelijk met de C-klasse. Wat denk je ervan, Mart? Zullen we starten? Ja, nou, ik denk dat we nou nog een gelukje hebben. Zeker dat we achter de joggen. Dan lijkt het nog een beetje wind te staan. En dan denk ik krijg als juiste mond dat wij misschien nog het geluk hebben dat onze klasse trok hier. En dat is, ik wil de spannendste klasse eigenlijk nog, die we joggen, denk ik. Ja, want binnen er in de A-klasse en in de B-klasse al een kampioen bekend. Ja, dat is hier nog net. En het is 0,1 punt tussen de Gaasmeer en de Vrije Vogel. In het voordeel van de dageraad uit Gaasmeer. Want hoe spannend is het nog? Ja, er is al 0,1 punt. Maar ja, welke skippers, scootjes kunnen nog kampioen worden? Welke kunnen nog voor het podium? Ja, die treien binnen bekend. Ja, eigenlijk de treien voor het podium binnen bekend. En die ben dus ik automatisch dan promoveerd. Daar sluit de Lonneke zich ik nog bij aan. Monique de Jong. Het wordt een gevecht waarschijnlijk tussen de Vrije Vogel en de dageraad. Ja, en mochten die elkaar helemaal naar achteren in het veld treiteren, dan bestiert er zelfs nog een kans dat de Lonneke nog kampioen kan worden. Ja. Dat wordt wel hartstikke spannend dus. De dageraad, de Vrije Vogel, ja, dat scheelt echt maar zo'n beetje. Zie je die ook op dingst? Ja, ik denk wel dat een speeltje wordt dat die elkaar de hele tijd op gaan zieken. Ja, en dan stiet de dageraad, ja, die stiet 0,1 voor. Dus het is voor hem het doel om in een plakje voor de Vrije Vogel te eindigen. En dan wel bij de eerste zon. Want oors dan kan de Lonneke er nog bij komen. Ja, Sjoerd, hoe zenuwslopend is dat voor zo'n ploeg? Ja, aan de ene kant is het heel zenuwslopend, want het was natuurlijk kampioen worden. Aan de andere kant kerst dat ik Sabichet eigenlijk had ze beide Joet Gingekken dingen dan ben ze gepromoveerd naar de B-klasse. Ik denk dat eigenlijk het grotere doel wezen moet. Ook al wil je natuurlijk kampioen worden, dat is het mooiste wat er is. Maar het zou aan de ene kant voor u het mooi wezen als er zo'n duel ontstaat tussen die twee. Aan de andere kant zou het me niks verbazen dat ze beide een beetje consoliderend en behoudend gewoon die promotie veilig willen stellen. Ja, wie jij er ik nog protesten in deze klasse erin, onder andere bij de 3 Haringen. Hoe is het thema, Arun? Ja, wie spraken van het eventueel heropenen van een protest, maar volgens mij is dat afgewezen. Ja, is net verder op ingang en is het gewoon Bleuns had het weer, dus die had die disqualificatie kregen in verband met die meest knoepboord. Ja, de 3 Haringen dus, die een wel goed mooi deze week. Hè? Die zullen we nou net meer op het podium. Nee, die staan op een 5e plak. Ik ga even spieken hoeveel punten. Ja. En die staan. Ze staan 8 punten achter de Lonneke, achter de noemeterijen. Dus het zullen we wel kennen. Hen natuurlijk al een disqualificatie, dus een dikke ouwloeker. Ja, dat is dan ik al de minste wedstrijd die traagt. Ja, dus alles wat ze zielen, dat moeten ze tellen, sowieso. Dus ik denk dat die wat de 4 fut binnen. Het zou eventueel Willem Postma nog wezen en die wil nog een gooi en dan het derde plak. Willem Postma is de skipper van de Sinnekening. En waar stiet die op, Maat? Ja, nee, dat zou wel Sjoerd. Maar als we even sjuggen, de eerste treien binnen al promoveren. Want ze kunnen er niet meer bij komen als ze het slechtste erbij optellen. Jij krijgt van u meer rechter weer dat de 1, 2 en 3 al promoveerd binnen. Dus dat complete lulverhaal van zijn pers. Hup, oeboord. Dat tot net meer mooi. Zij hebben juist dus ik al even een feestje hoor. Nog geen kampioen bekend, zoals in de orenklassen misschien al het geval is. Maar wel een feestje, want ze lezen alle 3 op promoveren. Ja, nou ja, dus dan krijgen we misschien Joet wel. We hebben een beetje op hopen dat er zo'n gevecht komt om het eerste plak. Want ja, ze hebben dan net z'n volle meer te verliezen. Nee. Nou heb ik begrepen dat Eus Nieuwenhuis, de skipper van de Vrije Vogel, dat hij naar Paraguay verhuist. En nou meen ik even dat het een grap was en dat het Paraguay wezen moest. Maar het is echt Paraguay. Ja, kan die daar wel trainen? Ik weet het net, wat voor maren dat ze daar misschien of er wat bemanning te krijgen is, maar Stikstof en bromsjuggen volgend hier in de B-klasse? Ik heb geen idee. Ik heb wel wat tune in de kranten, maar ik heb het net helemaal lezen, moet ik eerlijk weten. Dus ik heb geen idee wat die
Ja, wat hij van plan is en of die weer waarom komt. Het ken wel, hè. Wij hebben op Snits. Ik was een bemanningslid hand die ziet voor zijn werk in Spanje. Die kwam elke snel in Vleren weer waarom om even te trainen. Oh, ja, dat ken. Ja, dus bij Extinction Rebellion ik dit jaren trouwens. Nee, ik moest zeggen, lekker duurzaam, maar helemaal goed. Mart, we zien nog even naar het waar. We zien er ook krek hoor. Er zit net een heel soort wien, maar er is nou nog wien. Wat is de versissing? Ja, zoals ik heb natuurlijk vanmorgen met Jan bellen. Hij komt je waarschijnlijk straks even, dus dan kan je het misschien zelf ook even uitlezen. Maar ja, hij zei als je Boppelambi is het vannacht aardig koud wist. En het wetter is dan nog wel op aardige temperatuur. Dus daardoor hebben je waarschijnlijk nou nog een windje. Maar ja, hoe meer kracht de zinnen krijgt, die warmt het laan op. En dan is eigenlijk een beetje zien verwachting dat de wind dan wat fut valt. Ja. En ja, let op het naaimidje, dan kan er misschien wel weer een heel iets beetje meer komen. Maar als we dan lieke lang als Justen moeten wachten, dan is het te laat, want we moeten hier tot 4 uur starten. En ja, ik denk dat de meesten wel zin hebben aan een potje bier die ze echt verzinnen hebben. Ja, en dan is het misschien maar een geluk dat Justen er wel nog voor strijden is. En je het, ja, als als kampioen bent, maar en je hast er niet meer verdienen, dat lijkt mij een beetje raar. Ja, dat is wel heel apart. Ik denk dat je er altijd voor zielen willen. Ik heb iemand in de familie die daar wat oorzoek denkt. Maar dat wie toen eens een keer een slotwedstrijd op Snits. Die werden toen niks zonder te zielen kampioen. De ontlading is er zeker, maar het is wel heel oors. Ja, het lijkt mij echt heel oors inderdaad. Ja. Ja, nou, Joet, hopelijk zielen we de C-klasse nog. Daar zit ik het meeste strijd in. Want alweer we zeggen naar de Lietse A. Eigenlijk wie de kampioen is, de kampioen daar. Ik wil bekend. Er is alleen een betingst nog. Ja, vertel. Waarom is Sander Meter nog net helemaal wist van zijn kampioenschap? Nou, juist wie er even sprake dat er misschien Joet dan nog 2 wedstrijden zield zullen worden in de Lietse A. Want mocht er Joet maar 1 wedstrijd zield worden in de Lietse A, dan is hij al kampioen. Want dan kan ze hem net meer voorbij. Dus er is nog alleen de mogelijkheid wanneer er 2 wedstrijden zield worden, dan kan hij het kampioenschap nog misrennen. Maar oors dan is hij er al. Is de vriendschap kampioen dus. Nou, we wachten al welke wedstrijden je het zielt worden kennen. We beginnen dadelijk gewoon met de C-klasse. En hopelijk luidt er een mooie baan in, mooi constant windje. En kunnen ze hier nog strijden voor die kampioenstitel.
IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren. Goedemorgen alweer op deze laatste dag IFKS 2026, de C-klasse. We gaan dus op maatje voor het duel om het kampioenschap. En uw waarman Jan Jonkman heeft het al zijn, misschien hebben we een gelokje maar de wien. Daar ligt het tot Wouter wel op. Ja, we zien hier nog mooi wat rimpelingen op het wetter en de scootjes vooruit komen. Dus ja, voor nu lijkt het goed. We zitten nog een 14 minuten tot het 10 minuten. We hebben nog net een baan erin lezen, dus daar is het even wachten op. Ik denk, had ik zo pas zeggen hoe het de buiten uitzeggen dat we naar het Trijenhoek tag in, de Olympische baan. Maar dat is nog even speculeren. Ja, dat zou ik het meest logisch wijzen natuurlijk, maar de Lietse Wien-draaiing die ze nog verwachten. Ja, want de Wien die gaat naar het eerste taal gedurende de dag is de voorspelling. Ja, dat is de voorspelling. Dus dan draait hij nog wel iets beetje. Wil ze hier even de winnaars van de Ouroene Trijen joggen. Dat wie in 2023 wie dat de kameraad, maar Herre Hooghiemster, die nou actief is in de A-klasse, maar de Emanuel. In 2024 wie dat de Eeltje 2, maar Gerrit Stienstra. Die moet er van beetje of straks nog even aan de bak om de handhaving in de B-klasse. Ja, en Flint hier wie dat de liedse lies van Jochem Tadema en die ben ik promoveerd. Ja, Siele nou ik in de B heel knap varing mooi. Ja, en eigenlijk sjuggen we er in de B-klasse dezelfde trui op het podium als in de C-klasse Flint hier. Dus dat... En volgens mij is de kameraad, wij Herre Hooghiemster toen maar Sielde, de Aale. Meende ik. Dat zij die toen eerst een jaar of 2 jaar hier het heeft van Ron Sieperda. Die hem vervolgens daarna verkocht heeft onder Akramus. Maar dat weet ik net zeker. Ik zit even heel diep te graven, maar ik denk dat ze daar wel eens gelijk aan kunnen hebben. Ja, hier sjuggen we inderdaad de Lemster bij. Ja, misschien kunnen we dadelijk even een oproepje doen. Wij ben juster gaan waar die jongen, uw maat Jens Jongsma een beetje uit het eeg verlen. Laatst gezien in de tent. Ja. Of achter de tent. Op de lemmer. Dus mocht hij een iets wat verwarde zielmaker zien komen, maar krultjes en een bril. Bel u eens even, want we weten net wat er is. Nee, dat is een gekkie, hè. We gaan even naar het klassement, Sjen. Dan kunnen we even met hem trop praten wat de mogelijke scenario's binnen van de dag van Joert. Ja, want er zit nog wel een beetje spanning, zoek ze, maar er zit nog een hele hoop spanning in. Zeker voor de kampioen. Ja, je ziet het. De dageraad die stiet hier op 12,8. Maar een slechtste wedstrijd van 10. Dan hebben we op 2 de Vrije Vogel. En die stiet op 12,9. Dus dat is maar 0,1 punt. En die heeft een slechtste wedstrijd van Joggen. Dus daar is zelfs een scenario dat de Vrije Vogel de Gaasmer helemaal naar achter kan drukken samen met hemzelf. En dan zou de Vrije Vogel er maar Joggen bij krijgen en de dageraad zien. Ja. Dus dan zouden ze, Hegen, dan plak je het zien eindig je. Nou, dat zou een scenario wezen. Maar mocht dan de Lonneke wol bij de eerste treien zitten, ja, dan gaat die er maar van terug. Ja, want die heb ik nog maar als slechtste wedstrijd in Zaan. Hè? Dat is een goed gemiddelde. En we zitten erachter dat het gat inderdaad naar de noemer Fjouwer 8,9 punt bedraagt. Dus hij heeft slechtste wedstrijd in Zaan. Dus meer een Zaan hoe ze nooit te tellen. Dus inderdaad, we hebben zo pas het hier nu het veiligstellen van promotie.
De bovenste trein, die ben er al wist van. Ja, en dan is het toch de 3 haringen. Die DSQ, als dit zo just, dit richtje, is die DSQ wel heel duur. Ja, want mochten zij daar inderdaad gewoon het tweede plakje, hielden ze dat gewoon houden, dan mochten zij hier 10 punten extra lukken. Ja, dan hielden zij op 16 punten Jochenstong en dan hielden zij direct nog Marding voor de podium plakken. Ja, dus en, dat is ja, en die oren hielden dan ik al nog een puntje meer aan, want dat. Maar zo is het net. Dit is hoe het er nou bij stiert. En dan heb ik nog even naar de tweede side sjen. Hier en zie ik jouw favoriet even op. En we hebben hier de laatste trein, maar die kan net degraderen. Want we zitten hier in de C-klasse. En wiels we jaren dat het 10 minuten vlag heesen is. En we zullen hier een rede cilinder. En dat is denk ik de op- en delbaan. Dat is de op- en delbaan. Bakbord om. Hier komt inderdaad een rede vlaggen erbij, dus dat beschuurt bakbord om. Ja, en nou is het werkzaam dat maar deze richting de Lemsterbaai in de breedte gebruikt wordt en net in de lengte. Dus we hebben een kwart kruisrak. We zitten tussen het Woudagemaal en de Vago richting Lemmer. Dat is een beetje de rondte die we broeken kennen. Normaal, maar in westelijke of eastelijke richting, dan kan je starten bij het strand of bij de Vago richting Urk, zeg maar. En dan krijg je volle meer die lengte van die Maarbroeken. Ja, nou is dat net zo, dus we hebben nog hier maar te dwan. Maar het is mooi dat we daar anders nog een op- en delbaan varen. Ja, dan zullen we hier de scootjes al achter de startlijn. Ja, de meesten die hebben al even een paar keer een klap naar boven ding. Even zien hoe ze uitkomen. De lijn nog net helemaal een baan in, maar ja, meestal wist wel ongeveer waar de ton komen. Dus ja, hier zullen we de 2 reden ton hier onder in beeld met het speedbootje ernaast. En de luidt een reden tonnen die luidt bij het startskip in het midden van het beeld. En ja, daartussen moeten de scootjes starten. Ja, en het is nou nog een 8 minuten. Ja, en ik ben benieuwd hoe dat nou bij de dageraad en de Vrije Vogel, hoe die nou naar zijn wedstrijd van Joert taal even. Zul Juster Griven een feestje viert. Een bescheiden feestje, omdat ze toch weer promoveren naar die B-klasse. En dat is toch het je beginnen om te hier is dat denk ik altijd het doel. Maar hoe ben die Joert het wetter omgang en maar wat voor intenties ging die om deze wedstrijd beginnen? En ja, dus wat mij betreft, de snitsers kennen lekker vrij zielen. Hoe niks. En die kennen eigenlijk, gewoon hun pijlen richten op Joert even weer een medaillewinning. Dat is alles wat ze dwang kennen. En dan het geluk de loop laten. Ja, want zij pakt niet natuurlijk juist de Daio-winning. Het kost dus nog een kistje bier. Ja, hebben we Fut even uitrekenen. Ze kwamen hier voorbij onderwijs van de technische commissie. Ze waren even gecontroleerd wie alle in kannen en kruiken. Toen kwamen ze hier voorbij en toen schreeuwden ze al, ja, we het wil je, we krijgen een kistje bier. Nou, dat hebben we direct maar even inlost dan, die belofte. Dan wie dat maar clear. En ja, misschien is het ook wel even mooi om te zien hoe de baan er je dan inleidt hier in de Lemsterbaai. En dan zien we hier inderdaad dat we naar tonnen in gaan. En dan... Ja, hij leidt awesome om. Ja. Ik ben even een beetje... Ik zie het ook te zien. Ik denk, hè? Ja, maar dat maakt het net uit. Hij moet precies awesome om. Maar het principe is hetzelfde. We gaan van tonnen 1, dan gaan we om de spreader bij tonnen 2. En dan kun je dan naar beneden. Ja, zul je hier hebben. Het is ook ongekend, hè? Hoe snel je schakeld wordt. Ja, dit team. Ja, dit is zeker grote klasse. En dan ging je op voor de wien naar tonnen 3 en 4. En dan mag je daar een keuze maken om welke tonnen je gaat. En dan is het weer het cruiserak in naar tonnen 1. Ja, en we zien nou mooi hè, dat die Lemsterbaai van west naar eerst de meeste lengte heeft. Daar zit je nog maar een beperkte ruimte. Maar goed, maar maar de omstandigheden als Joert is dit ik prima te dwaaien. En ik heb er gewoon een prachtig mooie zielerij van maken. Ja, want het winstje stiert je nog steeds mooi. Dus ja, dit... we willen net jinxen, maar dit moet goed komen. Ja, of goeie. Dit moet goeie komen. Goeie.
Oei. Dan zullen we assen richting die der Jeremy Scott. Dat zullen 4 minuten wezen. En dan gaan we mooi los. Terwijl we hier hiervoor... ik denk dat het een DAF is, wat we hier voorbij komen. Ja, dat... Maar het brult aardig. En hij verdwijnt langzaam verder het wetter op. Hier hebben we de dageraad. Op dit moment de klassementsleider. En misschien, maar kunnen we ook nog even zien. We hebben natuurlijk een paar keer wat beneemd dat het best wel kent vanuit die C-klasse dat de nummer 4 ook promoveert. Ja. De skippers die stoppen. Is daar nog wat, dat is wel heel erg speculeren, maar is daar nog wat mogelijk? Daar is het zeker spannend, want nou ja, we zien krijgen het klassement even in beeld. Maar dan, ja, dan hebben we daar op nummer 4 hebben we Willem Posma, maar de Sinnekening, maar 26 punten. Dan hebben we de 3 Haringen, maar Thomas de Boer op 26,9. Dan hebben we Remy de Boer, maar 27. En dan hebben we daarachter Jeroen Sietsma, maar de Waagsdam, ik op 27. Dus die 4 zitten op 1 punt van elkaar. Dus ja, dat is wel zeker spannend. En dat garandeert dus niks? Nee. Het jouwt wel nog een beetje hoop, hè, mocht er een ophouden in de B of in de A. Ja, dan scoot het hele circus trouw. En hoe zit het als Eus in Paraguay bloed? Ja, dat is ik nog even de vraag. Die, nou, ja, dat is volgens mij... maakt het dat niks uit, want volgens mij promoveren er dan maar 2, meen ik. Oké. Of de degradeert hij minder, maar voor mij promoveren er dan gewoon maar 2. Dan is het gewoon de nummers 2 en 3 die promoveren. En de nummer 1, even speculeren dat zij de nummer 1 binnen. Maar die, ja, daar heeft de rest eigenlijk weinig van. Oké, nou ja, dan is dat... We moeten toch maar even weer omkomen, volgende jaar. Ja, dan moet het toch maar even weer omkomen. En bij jij, zo kreeg ik al het Scott voor de 4 minuten. En dan hing het ik weer de I-vlagen erin. Wil we eigenlijk al op 3 minuten zitten. De I-vlagen wel bekend, de buitenomregel. Ja, en we zien op een lijn dat we zien hier al een hele groep bakboord boven dat stadscup lezen. Ja, en de eerste die lezen er al. Dat is vrij betierd. 12 minuten 44. Het is de eenvoud die op stuurboord inkomt. Ja, daar hebben we het druk, hè? Ja, de bovenkant van de line het de voorkeur, dat zien we. Het is de Lonneke onderin. En ik weet net wie het is. Dit is hier helemaal onderin, maar ik ken de Alen wel eens wijzen. Ik denk dat dat de Alen is. Die zie ik het de vrijheid op. Maar ja, om even weer toch in te praten qua timing. Die moet nou minimaal nog 2 keer draaien. Want ik denk net dat ze in 2 minuten het opzielen kennen naar die ton. Ik denk dat ze daar binnen. En dan moeten ze nog 2 keer draaien. Ja, maar de lichte omstandigheden van Hewitt is dat krap. Ja, want dan kan je net de zwudden in de groen gooien. Want die riekst je net. Dus weer de eenvoud naar beneden gegaan. De dageraad, die is ik al dicht op de line. Aardig dicht op de line. Het is de vrije voerde stuurboord die daar nog leidt. Maar 1 minuut 40, ja, die ben betierd, hè? Die is daar inderdaad helemaal rugs in beeld. Het is wel de vrije vogel die daar nog steeds hoe stuurboord leidt. Dus de dageraad die het rug van de waai, maar die gaat er haast heel wie voordeel. En nou, hier is ik al op, een bakboord. Krijg weer een onvaring. Of gaat het al heel goed? Ja, hoe staat het hier nou, 10 minuten? Ja, dat is dan... Shudder jipte natuurlijk net. Maar het is de gast maar die hier voorlopig is hier rugstiert. Maar ja, die hebben nou wel een bultgang al, hè? Ja, je zit van wat dichterbij. Je zit inderdaad een vrije vogel. En dat is daar dan de breibek die hier aankomt. Ik op bakboord. Dus dat het Scott is voor de 1 minuut. Dus dat beschut dat iedereen nou achter de line moet lezen. Ja, en dit is de Alen. Dit is krap, hè? Ja, of die dat nog oprijden om nog 50 seconden daar te overleven zonder te betier te starten. Hij kan natuurlijk nog een stukje vallen. En dit is de dageraad die we hier als treden in dit treintje omkomen zijn. En daar jaren we al omhoog. Ja. Dat is Remy de Boer met de eenvoud. Die drukt iedereen omheen. Ja, omhoog zometeen. Omhoog. De Jere Garage. En ja, dan waait het wat minder. Dus dan jij je dat ik wat beter hoe de marrollegaar. De Jere van alles.
De umpire die direct bij is, ja, daar haal ik dat al op redden. En weer een fluitje. En krijgt in daar dan een straf. Dan is het nog een 3 seconden. En dat wie het schot voor de start. Individuele valse start. En dan Jerv inderdaad de toeter. En dan gaan we naar de noemersjen. Dan is het even nieuwsgierig welk nummer dat er omheen gaat. Nummer 15. Dat is nummer 15. En dat is de Breibek. Ja, ziet ik al vrij betierd heer op een lijn. Maar te volle gong. En dan zal die betierd wezen. Wat ik nog wel even wil weten is dat fluitje wat we hadden van de umpire. Wie het die straf kregen daar? Ja, dat is ook nog wel even... Ligt hier wel trouwens de vrije vogel die weer uit de startblokken was. Je shirt. Mooi heeg, vrije wien. Maar dat had hij dat toch knap dienen, want het wie net geweldig hoe dat er uitziet uit die stad. Nee, die lieken net heel goed erbij te lezen. Het is hier de 2 gebroeders die hier al draait is. Niet de shirtbotklap in. Ik moet je Rutte deze druk te waai. Weer een bakboord. Ja, want het is de Breibek die daar hoe start gaat. Die zullen buiten om weer waarom maar daar komt ik nog een oorskip aan. Daar moeten ze al voor wieken. Ja, dat zal denk ik de 3 haringen wezen. Maar het is hier de vrije vogel die voor goud hier uit deze stad komt. Hè. Het controleert alles wat onder hem zit. Nou ja, je shirt, de Lonneke en de Gasper zitten beide onder hem. Dus de vrije vogel die het meeste profijt heeft hand uit deze stad wordt. Ja, want we gingen het van tevoren natuurlijk even over. Ja, je kan wel heel erg op elkaar gaan letten. Maar ja, dan moet je natuurlijk wel bij elkaar kunnen komen. En het is ja, de vrije vogel heel mooi fut. Daar iets onder luidt wel de dageraad. De Lonneke die uit ellende naar voren draait. Als je alleen nog je links in beeld zien we de Breibek weer omgaan. Die hier ik de valse start. En dan hebben we nog niks. Zien we dat iemand een rondje draait heeft voor een fluitje van de umpire. Nee, maar een fluitje kan ik betekenen dat de umpire het oordeelt. Ik beoordeel dit als ik constateer net een overtreding. Of ik heb wel wat zien, maar kan ik geen oordeel vellen, want ik het net helemaal goed bezoen. Dan fluit rekken en jouw trekken vlagen. Hier hebben we de dageraad. De leider in het klassement hier in de C-klasse. Ja, de vrije vogel, zowel de vrije vogel als de dageraad, die ligt hier een eind voor te lezen op de rest. Het is wel de wien die minimaal ontwaaien is. Ja, stond hier zo pas nog een beetje meer wien. Hij lijkt het nou al een beetje oud te nemen. Maar we zijn los en we beginnen op naar de eerste tonnen. Ja, skip met toch een snelheid van rond de 4 knopen, sommigen. Ja, omrekenen is dat toch een 100 kilometer, 8 kilometer per uur. Dus dat hou je zwemmend net bij. Dat hou je zwemmend net bij. Ja, dat is maar die skip, maar als je iemand op gang binnen en het drielt, ja, dan willen ze wel. Dus zeggen we de single hier op kop van dit groepje. Volgen terug de lege woorden. Daarachter de Lonneke en de Iertswel. Dus we hier Joet aan boord binnen bij de 2 gebroeders. Jan Overwiek. Die zeggen we uit de start waar gelijk die stuurbord klapping in. En die zetten die ik helemaal terug. Ja, mooi, de 3 haringen en de waaksdom. Het is de vrije vogel die hier als eerst draait is. Dan is het straks wel even... Maar sure, hadden we nou die skippen daar helemaal links sjurren. Ja, die binnen, daar komt die speciaal voor Jacob Stienstra. Die binnen oer de leelijn hinnesielt. Oer de leelijn. Ja, Jacob, zoek je nog even een college, Jan? Ja, die komt van de midden
een presentatie aan hoe de leelijn, de wie wat vragen hoe wat budget dat nou. Je hebt er de hele tijd door, dus die had dan juist de jonge led bezig geweest om iedereen daar even met jou bij te praten. Ja, want deze skippen die hier zelfs wij uit deze positie sjuggen al lang draaien kent naar de tonnel aan. Dat dus nou echt. Ja, en het is de Breibek de Breibek. Die nou pas om het startskip heen gaat. Ja, en dan heeft een brede midden hier. Want als je juist alles voor die driehoek en dan komt er eigenlijk net meer bij. Hoe zoer dat het er klinkt. Maar ja, zoals ik kijk, we beleven dat ze aan een privévlag en zo weer naar het vierde plaktas zielen. Dat is weer mooi voor Joker hier. Ja, je ziet inderdaad de 2 gebroeders en de 3 haringen helemaal links in beeld. Die binnen nou die bakboordklap indraait. Ja, en als we sjuggen bij die hinnenzielen, dan zitten die echt wel een heel lang boppen de tonnen. En natuurlijk wel een beetje meer het kip onder praat houden en ook er al leeg te stuwen. Dat is op zich wel wenselijk. Ja, dat betekent dat je een beetje een knik leger zielen en iets meer de scoren laten vieren. Ja, heel Wien zou ze net gaan varen, maar dan krijg je iets meer gang. Als het zo juist op het trek en trace, dan moet het elkaar nog net eens heel vol te ontrennen, maar de rest. Het is wel de rugs in beeld, als we nou naar de Sinnekening sjurren en de dageraad. Ja, die liek je er toch even een strookje maar meer Wien te hebben, want die rennen wat hudder. Die rennen gewoon haast een knoop hudder als de skippen op de orenkant van het kruisrak. Ja, je ziet de namen van het skip naast het boordje en daarachter zie je dan de snelheids ervaren. En hier liep het weer een beetje Wien bij te komen. Dit is de Iertswel, die moet je draaien voor de 3 haringen. Ja, want hoe komt het aan? Maar die skippen van de orenkant. Beschutje. En het is Willem Posma met de Sinnekening die daar heen rondkomt. Ja, en daarachter weer een stukje heen luidt dan de dageraad. Ja, en we shit hier aan die rechterkant is het wat donkerder op het wetter. Lissen wat meer strookjes aan de andere kant. En die krijgen hem ook verschrikkelijk rond. Dus die draaiing naar het eerste taal, ja, misschien is dit al een lietse voorbode daarvan. Die Wien is helemaal omgang de rug. En we hebben ze pas voelen dat ze hoe die leelijn in hebben aan de andere kant. Valt dat nou best wel mooi en is het de vraag of ze de tonnen hellen. Ja, en dan heeft zij waarschijnlijk wel goed naar de vlagjes op de kant, Sjoen. Die wij er uit ons commentaar hard net sjuggen. Is het de Sinnekening die denk ik de vrije vogel in de tang heeft. Kan het moment van draaien bepalen. Ja, want die kan je net vrij naar die tonnen draaien, want dan draait het voor de Sinnekening. Dan is het ook nog haast de dageraad die daar weer tussen zit. Het is de vrije vogel die je draait, maar dat mag ik beslist net. En dan snap ik eigenlijk net dat ze die draai al inzetten. Dat kerst beter even al wacht je helft nou alle gang uit het skip en jij geraas. Ja, als je daar een boordje achter lezen, ik denk dat dat de umpire is. Ah, het is gewoon heel dom wat de vrije vogel je doet. Sorry dat ik het zeg, maar waarom zou je in godsnaam beginnen maar die draai? Wacht je gewoon even de Sinnekening al beginnen nou te draaien en nou heeft meters fut gehoord, luister haar zo stil. Nou ja, dat is de dageraad die daarvan profiteren gaat. Ja, want dat is nou straks de Sinnekening die als eerste de draai in zal zetten. Ja, en die zet Safje trot om de vrije vogel op pijn te dwan. Dat het misschien haast wel eens de dageraad geweest die je maar het eerste plakken vertrok heeft. Ja, want als je nou beide ze daar links de draai in zetten, maar bij de vrije vogel zal de gang helemaal uit het skip wijzen. Door die eerste draaiactie, die eigenlijk net koeën. En is het ook nog een protestsituatie? Dat zou ik nog wel kennen. Ja, dan komt je de dageraad aan door Oestjeboord. Ah, dat is echt spannend. Jerweg geraas. Want die zal je net voor de Sinnekening delken. Hij had trouwens eerst les van die oortwaskippen. Ja, maar ken dit helemaal. Het is de umpire die erbij is. Dit is wel hele risico's die iedereen neemt hier. Ja, als je het boordje van de umpire er nog tussen terugvaren. Ik denk dat ze er maar bij komen hier. Die rond de liek het er wat te wijzen. Ja, en dan liek het dat de vrije vogel hier heel mooi uit de start wie en nou een eerste plakje tassen zielen. Het is de dageraad die hem je pakt. Ja, en dat snap ik dan net helemaal van zo'n vrije vogel. Waarom wacht je net gewoon de Sinnekening al? Die
hier dan ik jaren zelf draait, denk ik. Dat zij net hier begon te lopen. Dan hier ze te jaren dat gat na de dagen gaat dichtgooien kan. Dan hier er altijd voor zitten. Ja, want het is hier de dageraad volgt door de Zinnekening. Die hier als het ware om de tonnen geeft. Misschien heeft het wel een beetje meer spanning te krijgen. Hè? Dat zou samen kennen. Dat sluiten wij net uit. En sneu trouwens dat de Alen dan als enige net een gatje heeft. En ondanks een goede start net al een jekking vindt bij die eerste groepje. Het is hier de Iertswel die draait hier als stredde om de tonnen. En dan liep het mij volgen terug de 3 haringen. Thomas de Boer op plakje nummer 4. Dan komt er achteraan de 2 gebroeders, Jan Overwiek. Het skip waar de camera aan boord is. En dan zien we daar pas de Vrije Vogel. Plak nummer 6. Ja, en als die dan mooi wordt voor het kampioenschap, ja, dan moet die hier eerst 4 scootjes voorbij. Ja, en dit is, op dit shot zien we dat ik mooi. Dat hij, het is nou zaak dat hij snel die in die skip zit vanuit die hele winst positie. Dat hij zo volle mogelijk mooi neemt in die vader winst positie. Net de hoeker sturen. Goed spanning op een schoten houden. Ja, de gasten die laat er eigenlijk, als het zo juist, een beetje parkeert. Hebben we bewust gekozen om daarin. Dan wil jij weer garage. Ja, dat is denk ik bij de vrij voerende eenvoud. Ja, want die kroepen daartussen. Als we even de tonronding aanmaken, dan hebben we op Zaan hebben we de eenvoud, Remy de Boer. Dan krijgen we op 8 mooi protestvlag, de Waaksdom. Dan denk ik de Taaiefte. Daar achteraan. De Taaiefte inderdaad. En dan zal daar achteraan komen de Lonneke. Die hoor je het sowieso dus net denk ik op de rekening dat hij nog gewoon het kampioenschap doet. Maar goed, je weet het nooit. In verraderlijke omstandigheden, maar zo'n dwarrelwindje. Ja, je kan in één keer een vlaagje krijgen en een paar platjes vooruit zeelen. Ik heb hier nog een... dat bloe, ik zit ook nog wel gauw eens even. We hebben wel een bijzonder moment vinden toen Albert Visser met Lemse Scoots hier kampioen werd. En toen weer een beslissend moment in het kruisrak. Met een zo'n dikke draaiing is hier. Dat het skip eigenlijk uit hemzelf hoe start ging. En hij zielde zo oer de orenboeg. Ging eigenlijk precies op het goede moment. Voerde die windshift in. En het skip ging uit hemzelf hoe start. Door de winddraaiing. En hij zielde zo naar de overwinning. Heel bijzonder moment. Nou, ik dat de Iertswel ik een protestvlag in de wand heb. Ja, en dat is even interessant, want die zit natuurlijk bij uw kopgroep. Dus is dat dan in een... wie ging dat voor Del? Dat ja, wie de dageraad, denk ik. Dat wie de dageraad die daar inderdaad voor Del ging. Maar het kan natuurlijk ook nog dat die situatie bij de start weer. Dan hebben we hier de Alen. Die komt hier als nummer 11 om de tonnen. Volgend door de Singelier. Plak nummer 12. En hier zit de Breibekker dan nou nog achter. Moest er natuurlijk helemaal buiten om en waarom hoe die stadlijn heen. Ja, die is weer achter in beeld, maar die binnen wel een eindje fut. Die binnen nog een eindje fut. Als we even, zoals wij het nou zo het lijstje hebben, nou, dan krijgen we op trekje de lege waarden. Gietje de Gerrit Iense en Fufje mooi valse start de Breibek. Ja, dan is het mooi om even...
hebben wij de tonrondingen weer wel langs ging. Links in beeld krijgen we de laatste er helaas even net bij. Dat komt door een Lietse internetstoring. Maar ze zijn bezig om dit probleem zo snel mogelijk op te lossen. Maar wij horen jou natuurlijk via het commentaar op de hichten. Ja, ouderwets, crackers voeren hè, bij het reden. De schema's bijhouden op een papiertje, dat doen wij hier gewoon nog. Ja, je ziet inderdaad hier nog links in beeld de Breibek. Zal nog een slagmaatje moeten om die tonnen überhaupt te hellen. Ja, dan is je hier wel heel lang achter. Zag je dat ik er staat? Ja, en dan is het wel even mooi om te zien hoe de skippen zich breedje, hoe de maar verspreiden op ziek, nooit juist een vlaagje. Ja, wat denk ik de dageraad en de eenvoud die de bakbordskant uitgaan. Maar de rest van het veld zie ik het wat meer de kant van de lemmer op. Ik ben hier weer even aan boord bij de twee gebroeders. We zijn op een meestal druk bezig om die giek uit te drukken. Het was zo dat, ik denk de dageraad, die liep het op de linkerboei uit te sturen, maar het net extra meters makken. Op zich valt dat denk ik voor de rest van het veld ook wel wat mee. En dat betekent dat dat de baan er eigenlijk perfect in loopt, want als je het veld mooi breed uitgaan en er is eigenlijk net die meter te volle zielt. Hoe raar het dat er klinkt. Dat groepje wat daarvoor zit, wie hier we ze pas het Willem Smaas twaalfde om de tonnen. Ja. En die zullen hier ik nog de voorsprong behouden, maar ja, aan de binnenkant is het denk ik de Waaksdom. En aan de orenkant binnen de 3 haringen en de Vrije Vogel, ja, als die een beetje verder naar voren tas komen, dan is het de Sinnekening die hier het tweede plak verliezen gaat. Ja, want je mag hier onderin maatje straks de keuze. Neem je de linker of de rechtertonnen. Ja, dan is het ook de Iertswel die de eenvoud al verlen is. De eenvoud die doet je de beste zaken in dit rak. Komt van het Sander Plak al bij de bovenboei. Maar nou, ik denk dat we die voorzichtig wel eens nummer 12 opschreeuwen kennen. Ja, je ziet inderdaad de vloot mooi breed uit. En dan moest me even helpen, Maat. Wie die van het vierde plak houdt? De eenvoud, ja, die zit op 1 punt. Die zit er binnen de 1 punt, maar voor jou is kippen. Dus die kan wel even een goede uitslagbroek, Joert. Ik ben natuurlijk Flint hier degradeert uit de B-klasse. Dus ik die wil ik graag weer om. En al zit daar dan nog achter de Iertswel. Dat is even de vraag. Als die daar ook weer on te sluiten, dan kan die alle voor dat oren groepje del. Die alles uw stuur wordt varen. Dat betekent dat de wien weer een beetje naar rust is gegaan. We hebben ze passeren in het cruiserak dat ze profiteerden van die shift van linkshoud. Van die wien die naar het oosten tagang is. Is er nou weer een beetje weer om naar rechts. En daarom is alle voor de boei die je rechts in beeld is. Ja, want het is hier de Iertswel, de Vrije Vogel, die laat hier in het midden van het beeld. En die zit als het ware opsluiten. Kiest hij de linkerton of kiest hij de rechterton? En hij zit beide keren zit er aan de buitenkant. Die had je net een hele goede uitgangspositie. Dus de Sinnekening trouwens die nou wel de schade wat weer te beperken. Ik denk dat hij naar de orenboei gaat en dan is het alleen nog de Breibek die er tussen hoedt. Ja, ik krijg wel wat voorwaartse snelheid, dus ik ken nog voor de Vrije Vogel en de 3 haringen del. Maar het is de dageraad die dit het beste dient heeft. Maar ja, Remy de Boer erachter gewoon. Maar misschien giet Willem Post maar ook wel voor die orenboei, want ja, hij heeft natuurlijk nou de fokkeloet eruit hellen. Ken wat omheen sturen en dan kan hij misschien nog wel voor een aantal skippen del. Dat zal net voor de dageraad wezen. Nee, ik net voor de eenvoud denk ik. Maar de Ierswel, ja, we kennen dat net helemaal Sjen. Maar ik denk om de hoeken te Sjen net dat die zeilboord aan boord lezen maar. Ja, hij gaat nou ook de orenkant uit. Ja, en dan is het hier de Waaksdom, dacht ik.
Die kies je dan voor de linkerton. Schreeuwen we die dan als nummer 1 op nou? Nou, dan... haast al, hè? Dat denk ik wel, want die draait je als eerste om de tonnen. En dan schilt hij je van een 8e naar een eerste plakje ta. Hier in het voor de winste rak. Ze stellen u net teleur. Ze stellen je net teleur. En dan het Willem Posma, maar de Sinnekening het de Turen. Ik weer oergooid. Dus die kiest ik voor die linkerton. Wils weer de dageraad juggen. Die de ruchtertonnen pakt. Ruim weer Beleenstra. Ja, dan is het hier in de midden is het de vrije vogel. Die ja, op beide kanten wacht je met. Dit gaat wel heel stadig, hè? Ja, de Wien is weer een beetje minder wun. We hebben ze pas in het kruisrak het laatste stukjes seren. Dat sommige skippen al een beetje helling begonnen te krijgen. Dus een beetje skate begonnen te gaan. Is dat nou weer helemaal verdwenen, die Wien? En als je weer naar die linkerton, en dan is het daar Thomas de Boer die hier aansluit. Het is wel de Sinnekening die een volle mooie boerronding heeft als de Waagsdom. Dan zit eerst nog de eenvoud Remy de Boer die rust de tonnen pakt. Die zou je dan op plak nummer 4 noteren. En dan zien we daar de... Dan wordt het Thomas de Boer op plakje nummer 4. Dit giet je links uit. Denk ik de twee gebroeders die er achteraan komt. En dan is het de vrije vogel. Die zichzelf wel een beetje klem likken te zien. Ja, want de twee gebroeders die zou je tussen komen. En dan komen die daar boven de vrije vogel. Dus ik in mijn eeghoeken shirt dat Usmaat Jens Jongsma signaleerd is weer aan boord van de Sjoerdbrocht, Trogien. Dus we willen je hem al hartstikke bedanken voor je hem hulp dat je hem naar hem uitzoen. We zijn blij dat het er weer is. Hij wankelt nogal wat. Ja, hij is zijn bril wel weer voen, zeg ik. Dus, Ja, en het is de vrije vogel die dit toch weer net handig doet. Want die Sjen die komt er helemaal onder te lezen bij. Ik denk dat dat er iets wel is. Nee, dat zijn de twee gebroeders. Of nee? En dan is het de Lonneke daarachterom. Ja, Hesgelijk, de twee gebroeders. Ja. De Lonneke daarachterom, die daar van profiteren kan. Ja, want die kan natuurlijk hier een volle mooie tonronding deel zetten als de vrije vogel. En mochten die de keuze te maken om iets de gang uit te gooien en dan fut te draaien achter de twee gebroeders, dan is het nou de Lonneke die ze daar weer in het chin had. Ik zeg inderdaad nou wel dat de vrije vogel ietsje meer gang krijgt. Die shoot even een stukje leger. Ik zou wat er rond inbouwen zodat er straks vrij kan draaien. Nu is het... Ja, en als je toch weer op je trekken tracegegevens, dat het denk ik de Waagsdom is, die eigenlijk structureel haast een kilometer harder zielt als de dageraad op de orenkant. Ja, je schubben dat inderdaad. We schubben hier links in beeld het gielenboordje. Of het gielenboordje, het gielenskip. Dat is de dageraad. Die zielt een 4,8 kilometer. Ja, en dan schubben daar rugs het oranje skip. Dat is de Waagsdom. En die heeft toch wel al 8 kilometer achter zijn namen staan. Ja, dat scheelt gewoon 2 kilometer, Sjoerd. Dat is nog wel een aardig verschil. Ja, en dat zeggen we zo pas ook al, dat die Wien daar bij het, die eigenlijk bij het dorp Delgiet, dat daar gewoon structureel een beetje meer druk stiet. Het is nou wel waar de dageraad nou in zielt. Daar ligt het echt wel een beetje meer Wien te staan. Maar ja, als de Waagsdom dit constant vasthoudt, ja, dan zielen ze misschien qua hoek een beetje minder. Maar ja, wel meer Wien. Ja, dat betelt het hudder uit als een verdeligere hoek bij deze omstandigheden. En Jens komt hier ook even een gedag zeggen. Ja. Meldt zich keurig even aan. Hij klokt even in. Hier is het de lege walden die er om de tonnen geert. En daarvoor hebben we de taaieften.
Wist je Shen, hè? Die dageraad, wat voor oren koers het die vaart. Ja, dat scheelt een heel aan. Het is hier in het midden van het beeld is het de 3 haringen, Thomas de Boer, die voor de middenklap kiest. Dus de fut draait, koos voor de linkertonne en is een aantal skipslengtes verder is die draait. Ik de vrije voerel en de Lonneke binnen Oestag. Zij kies hier voor de klap door de midden. Dus we nou zorgen dat hier hebben we de waaksdom. Achtervolgen door de Sinnekeining. Lijkt je nou ook weer ietsje minder gang te hebben. Ja, die snelheidsverschiltje is er weer wat uitzakken. Het is nou de 3 haringen die in het midden van het veld zit. Die weer even een privéstrookje hebt, maar meer wien. We shut je links in beeld. En ik de dageraad, die binnen Oestargong. Liek je toch echt wat wien te hebben. Want dat liep het haast alsof die een beetje ietsje helling in het skip krijgen. Hier hebben ze. De 3 haringen, de rugs met witte tuur. Net hier een mooi gangje terug het midden van de Lemsterbaai. Het is de waaksdom daar helemaal onderin rugs en beeld die nog steeds hoe bakbotros hield. En hier een stukje heger hier in het midden als naar de skip links just. Nu liep het hier een mooie klap te maaien. Bliksem en die dit op qua snelheid haast 4 knopen. Wiels trekskippen binnen die 4 kilometer in toeren varen. Dat zijn de verschillen. Als je maar eens naar het verschil tussen de Alen en de 3 haringen. Hij vaart er voorbij alsof luidt hij er net. En dan komen ze hier denk ik voor de dageraad uit. Hoe komt dat? Dit is natuurlijk nog wel een stuurboord. Nee, dit gaan ze net redden. Ja, mochten zij die gang meenemen en ik weet net of de dageraad de tonnen al aanken. Ja, dan als je de scoort een beetje losser gaan, dan is het zaak dat je die gang in het skip houdt en dat je achter het bakboordskip weer keurig aan de wien lezen. Ik ben heel blij dat ze het onderbind draait, maat. En waarom net zo? Ja, omdat we het dan toch weer moeten hebben, het nemen van risico's. En Cecilie van het 4e plak waarschijnlijk naar het 2e plak. En dan hier misschien het 1e plak oernemen ken. Maar nou ziel je gedegen waarschijnlijk naar het 2e plak daar. Nou, dat 1e plak, daar heeft dan nog een hele wedstrijd voor om dat om te vallen. En ik was zo zo, dus dat de dageraad als die boei krijgt net heliken die moet nog een opzetten, maatje. Zij kunnen wel meer gang bij ons sluiten. Ja, dan is hem feitelijk misschien al wel bij de bovenboei alleen hellen. Bij de 2 gebroeders shirt dat ietsje skeeft in het skip zit. Dan ga je een beetje wien. Maar de waaksdom die zit er nog boven, denk ik. Rugs in beeld, Azen. Hoe komt dat uit? Maar juist qua koprenners is het de waaksdom die ons te kennen. Ja, want dan liep het er weer een beetje hudden te waaien. Zal maar iets meer gang op die tonnen aankomen. Komen we wel een stuurboord. Dus weer in het midden van het beeld hebben de dageraad. En daar links van de 3 haringen. Ietsje verder trossielt. Dan is het even Shen op de dageraad straks de tonnen aanken. We hebben toch weer een mooi windje te pakken, samen in hier. Hier achter in beeld zullen we de vrije voegel. Die liet het weer een paar plakjes pak te hebben. Ja, want het is die zal bij de eenvoud uitkomen. Ik ken die daar samen voordeel. Dat is hier, als een verdwijnt dan wat links uit beeld.
Zullen achter de 3 haringen delgen, maar dan zullen die voor de eenvoud, maar gemak. Dan is het alleen nog even de vraag, hoe komt het met de Waaksdom? Ja, want die komt je nou mooi in... En het is denk ik de dageraad die hier alweer draait, of net? Ja. Liek het die tonnen dan net een helje te kennen. En dan is het ik nog de 3 haringen. Die zou daar dan uw bakboord lezen. En kennen zij daar verdel. Volgens mij giet die ek draaien. Dus dan is het hier de Waaksdom. Net eerst de plaktashield. En die zitten binnen die ene punt van het 4e plak. Ik bied natuurlijk geen garages op promotie, maar de kans is zeker aanwezig. Ja, het is hier inderdaad Ja, want hoe 4 is die te Waaksdom, die zit ik binnen een punt. Jazeker. Die zit ik binnen een punt. Ja. En dan giet de eenvoud heel wat plakken verliezen voor mij in deze slag. Ja, en dan is het hier de vrije vogel, je links in beeld, die je dan voor de 3 haringen delgiet. En dan zal daar ik de dageraad aankomen. En ze elkaar toch weer voelen. Die zullen we hier draaien. Die draait hem daar dan toch krek onder. Ja, en dan zitten die weer heel dicht bij elkaar. Maar het is hier de Sinnekening. De Waaksdom, die kennen zij daar kennen zij wel draaien. En dan is het ik nog de Sinnekening, die hier ik maar een bultgang aankomt. Die zal er dan ik nog tussen draaien. En dan pakken die hier, nemen die je plakje nummer 1 en 2 hoor. Ja, het die strook bij de Diekdel, zeg maar, bij de pier waar altijd alle mensen gestinten zijn, of de pier, ja, de Diek, hoe is dat stukje eigenlijk? Bij IJsselmeerbeton, Polem, de Industrieweg, zei je het. Daar heeft toch meer wiensting. Ja, en dan zielt hier Jeroen Sietsma, maar de Waaksdom vergeleken met de vorige tonronding even van een 8e naar een 1e plak daar. Het natuurlijk in dat Vardewiense rak al een stukje winst behellen. En het dat mooi uitbouwd in het kruisrak. Het is hier de Sinnekening. Ze pas ik als tweede hier boppen. Ja, en als we nou even we een beetje vooruit rennen op wat daarna gaat gebeuren, is het de dagen gaat, dik ik net volle oer het richting de boei. En die zit dan bij de vrije vogel in de tang. Als ze die tonnen nou net in één keer bezielen kennen, ja, dan zal die vrije vogel ze er echt net tussen zitten. Nee, het zal nou ook de vrije vogel wezen die misschien straks het skip nog een beetje laat vallen hier op de dageraad. Zodat ze er nog wat meer les van krijgen. Om even heel onvriendelijk te wezen, liet hem er maar bovenop vallen. Als we gaan, dan gaan we met z'n allen. Ja. Druk de gasper maar onder de boei. Dan kan je zelf nog wel rond om dan hoe start te gaan. Maar als zij die boei voorbij gaan, ja, dan slaan ze gat. Het is, bakken ze er net vrienden mee. Maar Claire, daar ben we hier net voor. Want dit wordt een heel ei voor de dageraad. Maar dat is wel gemeen. Hoe nemen we dat? Toch, dat is toch zo'n lieve jongen weer is. Ja, maar dat ben ik, hè. Daarom zit ik hier, hè. Nee, maar even, dat is natuurlijk wel, ja, je moet op een gegeven moment wel een beetje die... Bloed natuurlijk wedstrijd en dan is dit, behoort dit tot de mogelijkheden. Dan... Ja, want de gang is al aardig uit het skip en ze krijgen nou echt een soort les van de vrije vogel. Ja, ik denk dat nee, om kampioen te worden is alles geoorloofd. Want ze beginnen nou wel op te stuwen. Fok gaat dan naar de Minta. Ja, en dan is dit wel een hele lange opzitter. Hebben dan ik nog volle lijst van de vrije vogel. Ja, het geluk dat het de 3 haringen is die daar wel een beetje achter zitten. Dus ze zullen wel een winstje krijgen. Maar ja, het is dan wel zaak om alles aan boord goed te beginnen. Want als het in één keer die wiener erin krijgt en dat skip krijgt wien en er ontstaat alleen maar een dwarskracht en net een voorwaartse kracht, dan hebben we een ding-dong.
Hier de vrije vogel noteren op plakje nummer 3, hè? Ja, ze helen het wel, denk ik, ja, bij de dageraad. Ja, hier zien we het inderdaad. Dan is het wel de 3 haringen die iets meer gang heeft. Misschien er nog krek hoe hinnen rint. Ja, en dan verwachten wij een spannende wedstrijd om het kampioenschap. Want tot nu dan krijgen we die ik. Ja, want de dageraad die zakt even van 1 naar 4 uur. Het is hier de 3 haringen op plak nummer 4. Dan komt hier de 2 gebroeders. Hier van 4 naar 6. Dat alle keer door de waagsdom die van 8 naar 1 zielt. Zit iedereen weer gijpen met 10 om die boei. Dan is het de eenvoud op plak nummer 7. Daar zitten ze pas ik. Dan stik ik de alen een beetje naar voren als Karel. Ja, want die is weer onder in beeld. Nee, is dat de alen? Ja. Dat is de alen. Ja, dan gaan die hier naar plak nummer 8. Komen van 11. Daar achteraan. Hier links onder in beeld. De Iertswel, plak nummer Jochen. Ja, die laten ze pas op een derde plak. Dan krijgen we daar de Tajefte. Echt Mulder, plak nummer 10. Zak het ik een plakje. Dit is nog wel even zenuwslopend. Muis nummer 1 en 2 zat dicht op elkaar. En ik denk eigenlijk dat we nog 1 keer naar beneden gaan en 1 keer naar boven. Ja, ik even zo naar de tiertje inderdaad. En dan krijgen we dan een heel mooi cruiseraak. Het is weer de eenvoud die hier de wien mooi oppakt. En maar gang nou hoe de dageraad in de stoomt. Dan hebben we volgens op plak nummer 11 hebben we de Lonneke. Ja, dat kratje bier liet het ze net goed ding te hebben. Nee. Ik het Heineken effect. Maarten Spieli. En dan krijgen we op 12 de lege baden. En een plakje naar voren scout. Dan zie je weer mooi in het midden van het beeld inderdaad dat de dageraad de vrije vogel hier dat probeert uit te dekken. Ja, dan zie je het mooi in beeld. Ze droegen er langzaam een beetje oerhinnen. Ja, een zoen die jullie dan weer als hem bij de volgende beneden boeien weer voor de vrijvogel lezen. Als je daar mooi vooraan hebben we de waagsdom, die loopt mooi tussen de ton. Dus het is wel dat ze daar nou wat... ja, ze hebben net, liggen nog net koerston, dus daar misschien kan er nog wat oren van profiteren. Mocht een strijdje wel losgaan tussen deze twee. Nou ja, als ze... Vrijvogel is mooi opgehaald, zag je dat? Die zal
Ja, en dan krijgen wij hier te jaren, was het pas als voorspelde Stuart, is dat we nog één keer naar beneden te gaan. En daar zitten de meesten nou in. En dan maakt ze weer eens op voor het cruiserijk naar de finish. Ja, en dan is het de Waagsdom die een mooi voorsprongje heeft. Maar daarachter laat nog alles diep. En dan is het toch wel weer spannend voor uw eerste plakje. Ja. Want de Dageraad en de Vrijvoer gaan nek aan nek. Het is de eenvoud die daar, en ik denk dat ze dit zo pas ik hedienen. Een beetje een gruttere hoek varen. Dan als ze maar een keer gijpen, maar dan ken je wat makkelijker die druk, die wiendruk die de wol is. Daar kan je dan wat beter van profiteren. Hier hebben we nog de Gerrit Iensen op plak nummer 3. Ja, ik zie trouwens in de uitslagen dat die juist een disqualificatie heeft gekregen. Ik kan me nog een situatie herinneren bij een benedenboei. Waar de Breibek en de Aler. De Aal inderdaad. Ik ben belutsen weer. Dan krijgen we hier de singlier. Sjoerd Keizer op plak nummer 14. Ja, en het lijkt de Dageraad dat ze nou gewoon al vrij vol is ten opzichte van de Vrijvoer. Zullen er gewoon in de strook, zullen ze eromheen. Ja, en dan is het nog een liedstukje naar de ondertonnen. En dan krijgen wij hier een kijkersvraag binnen. Van iemand uit Sneek. Sneek Zuid 17. En die vraagt, hoe heeft Sjoerd geslapen? Fantastisch. Ja, nee, heerlijk. Misschien een beetje te kwaad, maar het is voor u, ik betiert elke morgen. Hier is nog heel even in de tent west. Eigenlijk voor het eerst van de weekend. Ja, dat is net helemaal weer. Op Sleet ben we direct even west. Maar toen hielden we natuurlijk een rustdag. Ja. Toen wien we even maar uw droomteam op paard. Ja, die min nachts om 4 uur nog steeds dat ze live winnen. Ja, die ben ik beelden van, die ben te bestellen. Ik ben net uitgestuurd. Ja, dan krijgen we hier, komt dan nog de Breibek on. Die zal hier als laatst om de bovenste tong gaan. En dan moet je zich, ik zei zich op voor de Wienserak naar beneden. En dan... Die lieken toch wel weer een wiensje te hebben, de Breibek. Die hebben we dan nog 1 keer omheen. Ja, de Breibek of de Waagsdom is nou haast bij de benedenboei. Dan zal Asen het dubbele Scott klinken voor de finish die er dan in komt. En dat zul je bij de bovenboei wijzen. We hebben nou een trijkwartier schild. Voordat zij bij boven binnen en de laatste is door de finish, dan zijn we nog wel 20 minuten verder. Ja, inderdaad. En dan de Dageraad die al volledig voor de Vrijvoer luidt. Het is de eenvoud die dit weer heel best doet. Het mist me net dat Hesse pas ik zadien, die hoek van het Gruttemaatje, meer profiteren van de vlaag. En gewoon om die tegenstanders in de zielen. En die zult dan het tredderplak daar in. Ja, maakt ze wel iets meer meters, omdat ze wat omzielen. Maar krijg je toch wel meer gang. En dat betelt zich uit. Dus dat hier de zinnekening is op plakje nummer 2. Dan wordt dit wel een mooie strijd straks tussen de Vrije Vogel en de Dageraad. Het is hier de Vrije Vogel die wat omheen stuurt. Ja, dan leidt de Dageraad, daar denk ik al dusdanig voor dat ze net in de buurt komen. Dat zou kennen. Maar... Het is de Dageraad die daar
inderdaad net op anticipeert. Nee, Reageert er net op. Die zal dat echt net meer oprijden, liek het mij. Maar Proberen misschien wat uit te lokken bij de dageraad. Zodat hij wat omheen ging. En wat onder de eenvoud komen te liggen. Zodat ze wat mindere draai hebben. ja, en dan hebben we het van de week al wat jaren zien bij de vrije vogel en de dageraad. In een leid, ook in een Leidse kruishak. Is er nog een aantal keer op elkaar draait. En hier hebben we het schot dat de finish erin leidt, het dubbele schot. En het is de lege woorden die hier... hier die ze pas op staan. Ja, Tolfde plak. Nou vertekent het wel een beetje samen. Die liek het er... een gangje te hebben. ons liet ik te vinden bij je kopgroep. Het is de eenvoud die hier als tredde om de tonnen draait. En zo de lege woorden dan nog voor de vrije vogeldel komen zelfs. Dat denk ik net, maar het zoeken hennen. Je wil een gangje varen wat heel wie naar die tonnen daar. Dus denk ik wel de vrije vogel die minimaal boord aan boord leidt. Dan zullen ze hier al even voor de ruchtertonnen kiezen. Ja. En dan wordt het een chaos. Dus zij je straks... dus zij je straks wel 1 of 2 bij Wijgijpen die voor de ruchtertonnen kiezen. Iets wel. De 3 hagen die zal dat zeker doen. Anders komen zij er net tussen. En was toch zo is hier. We zullen de lege walden hier ertussen drieën. Ja. Dan komt hij hier knap naar voren toe. En de taai heeft die daar onjacket. Ga hem ook van het zien in de plak op. Hier nou de eerste fjouwer hebben we hier om de tonnen heen. Dus we in de waagstom op 1, de eenvoud op 2, de gast maar de dageraad op 3. De eenvoud op 3, toch? De Zinnekening op 2. Zit ertussen. Ja. Jo Heggeliek. Dan is het hier de vrije vogel op 5. Ja, en dan zitten die weer op fjouwer en 5, de dageraad en de vrije vogel. En dan is het wel zo. Dus liek als juster. Zullen we zien wat voor gevucht we hier nog krijgen? Ja, ik denk dat het de vrije vogel wel is die vrij gauw de draai in gaat zetten. Het zullen we van de week ook al bij hun, telkens lekker aanvallend. Het initiatief nemend. Het is inmiddels de 3 haring die gijpt is. Thomas de Boer, die kiest voor de tonnen. Die komt hier als size beneden om de tonnen heen. Dan krijgen we hier aan deze kant de Taijefte op plak nummer 100. Die ben 3 plakjes naar voren scout. Ja, en bij de 3 haringen zag Heeks om die boei komt. Dat is juist dat je dan, omdat ze helemaal de binnenkant boei verdedigen moest, dus is het dicht tegen ja, dan wordt die bocht vrij Heeks. Het bent dan wel die skippen die er achterom komen, die wil die rondte, hè. Maar die net benutten. Kom je nou wel wat omheen, maar ik denk het mij al vrij let. Ja, en nou als je weer boven in beeld de waagsdom, die bin als eerste naar bakpot draait. Dat is echt net heel let of zo. Want ik denk dat er skippen achter binnen die nog wel verder trocielen. En dan kan het wezen dat ze bij de waagsdom weer ze pas kiezen voor een dan maar wat mindere koers. Weer naar die linkerkant daar we een beetje meer winst lieken te steen. Of zit er een oorgedachte achter? Ja, want wij hebben ze dit kampioenschap natuurlijk een peek getipt. Makken we zijn verwachtingen net helemaal weer. We lieken hem nou toch redelijk op te pakken. Je duwt wel een beetje uit te rennen.
Het bloed wel wat wiensteen, maar het is net volle. De waaksdom die daar nou haast in het hart van het kruisrak zielt. En daar komt ook alweer de volgende onstuurboord, bakboord, excuus. Is dat dan de zinnenkening? Dat zal de zinnenkening wezen. Het is hier de eenvoud die draait is. Maar dan willen we eigenlijk even naar de vrije voegel en de dageraad. Dan zou je wat rugs in beeld zitten. Ja, net in beeld, maar krijg een rugs buiten beeld. Wat duggen die? Want die twee die strijden je joet om het kampioenschap. Want dat is de Lonneke die wat achter in het veld leidt. Hier hebben we de dageraad. Ja, die zielt dus nog een stuurboord. En is het dan de vrije voegel die nog steeds achter hem zit. Als je het witte scootje de zinnenkening. Zielt de vrije voegel gewoon achter de dageraad on. Liek het al op. Ja, en wat we dit zijn zoet. Nou, ze kennen die finish nog net on, maar zit daarboven een drukje. Hier zien we de vrije voegel. Die zit dus nog gewoon achter de dageraad op dezelfde koers. Er zit er juist een heel spektakel van. Ze liet je nou aardig achter elkaar aan te zien. Ik heb er net helemaal sjen als zei ik heger lezen dan de dageraad. Ja, en dan als dat zo is en de dageraad kan het draaien, dan kan zij die natuurlijk helemaal die hoeken inzielen. Dus je desje het kontje van de dageraad. Ja, die liek het te draaien te zetten. Denk ik. Maar ken dat dan? Ja. Die zet de draai in. En wat gaat er nou gebeuren? Wat gaat de vrije voegel dan? Het is de vrije voegel die laat hier uw stuurboord. Dat is de dageraad die een bakboord draait. En ik zou zitten, maar dan moet je het wel perfect uitvoeren. We zullen de jipte natuurlijk net helemaal. Maar let hem er maar onder draaien. En dat ging echt wel. Wat dat betreft, dan heeft de dageraad je toch een bult hechte verlen. Want ja, bijvoorbeeld net te vaak zeggen, maar we zullen die jipte gewoon dom waren net van hier. Als je die nou vrij betier te draaien, ja, het is nou zaak om hem zo maximaal zo stief mogelijk onder die dageraad te draaien. Dat er zo volle mogelijk last van die krijgt en daar sto omheen in de kast. Want dit is nog wel, dat staat van nou, je kast als dageraad zijnde nog wel even in overleven in deze beperkte smargewien. Ze hebben grif last van hem, dat is zo. Ah, ze zitten aardig op zijn lijn, hè. Dit heeft ze op zich keurig dient. Ja, en dan liekt het er hier op dat de vrije vogel hier virtueel weer op kampioenskoers leidt. Zij zal die finish denk ik wel in één keer beginnen kennen. En dan is het toch de vraag waar het de dageraad dat te lezen letten. Ja, want die hielden wel een dit stukje voorsprong. Zie je een liet gotje maar de vrije vogel. Die liet het wel helemaal stil te vallen nou trouwens. Ja, misschien hebben zij wel, ja, was toch wel zo, dus iets te petier draait. Hij iets bezocht om wat heger te komen. Betreft dat de gangen wat uit het skip weer. Aan de andere kant, zij kan nou echt gewoon beginnen te loeven. Hè. Liet die dageraad maar meer last van ze krijgen. Dan, ja, de rest van het veld is voor hun toch net interessant. Gewoon nog verzwaar je dat die dageraad op die lijn zakt. Ja, want hier, het shot giet ik wat maar natuurlijk. Maar het lieketje dat zie je wel wat... Ze liet de hut op in te rennen. Je ziet het. Je links in beeld, dan zien we de dageraad. Maar het groene scootje en de vrije vogel het witte scootje. Het is nou de dageraad die je weer wat heger leidt. Likke ik iets meer gang te ontwikkelen.
Ja, En rent dan nou de dageraad weer hoe de vrije vogel hennen. daar ligt het al op. Ja, en weer de vrije vogel dit je net zo volle verkeerd. Het draaide ja, redelijk goed op die lijn van de Gastmer. Maar hoe gaan we dit aan even hebben? Ja, en dan hebben we misschien wel even zien dat we hier misschien de droombeelden hebben. Die hier, ja, hier hebben ze. Ja, en dan is het toch weer de Gastmer die de vrije vogel voorbij is, denk ik. Ongelooflijk dat ze uit zo'n positie, hè, je hebt dan echt last van het skip onder je, dat je daarin overleven kennen en zelfs nog de bed eruit komen. Ja, en kennen zij beide in één keer die finish aan. Want dan kan het echt nog wel eens wezen dat ze echt nog, ze hebben Sinnekening denk ik sowieso te pakken, want die leidt daar helemaal, nou ja, in het verlengde van hun, zeg maar, daar onderin, die zullen daar verschijnen. Ja. En de wagens is weer omdraait, maar ja, die liep je net zo volle gang te hè. Zielen zie je dan echt nog naar 1 en 2. En het is nou weer de vrije vogel die een beetje valker komt te lezen. Dit wordt echt beslist op de laatste meters. Ja, want hebben zij misschien de tonnen wat doorzield en kennen ze nou weer ietsje meer Deljan, dan is de vrije vogel die dat als eerste doet. En daar toch weer wat meer gang ontwikkelt. Ja, dan krijgen wij hier toch een hele spannende finale. Ja, en het is nou de vrije vogel die we een beetje verder rent. Zoals wij in onze voorbeschouwing al zeiden, het is of de dageraad of de vrije vogel die je kampioen wordt. En ja, welke hier als eerste terug de finishlijn komt, die is het. Ik door mijn Jilt er nog net op in te zitten, al liep het nou wel de vrije vogel weer die wat vet tippelt. Hij scoort ik hartstikke los. Liep hier ja, de zogeheten leyline. Ja, daar ben ze al een beetje doorheen. Daar ben ze aardig doorheen ging, dus je hebben hebt je de waakstom aardig stil. Ik denk dat die vrije vogel, die komt je sowieso in de buurt. Ja, want die liep hier een aardigste gang. Ja, dat... Ik denk dat de waakstom, die hebben nou echt nog wel een gangje. Ik denk dat die er wel voorkomen. Ja, en dan kan de waakstom echt nog wel een roltje spelen in de strijd. Want als hij precies op zijn plak draait dat de vrije vogel de wol last van het. En de Gastmer net, de dageraad. Ja, het is hier spannend aan alle kanten. Het is wel de vrije vogel die wat meer afstand lieken te nemen. Zielt ik bewust wat leger. Nou ja, dan zullen ze die finish onrennen. Maar ja, ik weet toch wel wat onder de indruk eigenlijk hoe de Gastmer daar zo pas weer bovenuit tippelde. Ja, want ze moeten hier natuurlijk ik net de volle del houden. Mocht het de wien hier nog wel wat skraler worden, ja. Het is echt een vrije vogel die heel leeg zielt. De Grut scoort 4 uit 4. De fok los. Ja, en dat ken ik als naar de wimpels just van de vrije vogel. Dan hebben zij hem hier. Maar dit komt dicht bij elkaar. Ja, en als dat nou de waakzaam is die vrije vogel op zijn bek draait, zouden we dat nemen. Hier zie je het. Ja, heel weinig gong hier in het skip. Bij heel lichte omstandigheden. Ja, daar is het zenuwslopend, want het is hier de vrije vogel die hier op bakboord komt. Fok liet er nou wat in te vallen trouwens. Ja. En hij zei dan te betier Del Stewart. Is denk ik de waakzaam die nou staar om de draai in zet. Maar de benadrukking op stadig. Weinig wien. Ze liet je nou wel echt meer afstand maken te het tot de dageraad. Het is de wagen die nou draait. Maar het is ook wel heel mooi wijze voor die man dat hier even de dooiwinning pakken. Het zal Eus Nieuwenhuis net zo volle skelen kennen, denk ik. Nee, die had je maar in een doel verregen en dat is hier voor de dageraad bloeien. En daar liep het al op. Ja, nou is het gewoon zaak, Delsturen, nou die finish daar, gang erop. Dus je de waagsdom die er hier nog voordraait. Die daar helemaal belangrijke zaken doet
Maar wat een wisselingen tussen deze twee. Wat je nummer 4 in het klassement. We hebben in het Vaderwiense nog de dageraad een kop hier. Daarna de vrije vogel. Ze passen weer heel even de dageraad. En nu is het toch weer de vrije vogel. Dan bloedt het je natuurlijk wel zaak dat je geconcentreerd blijft. Want je moet de minime win die er is, die moet je goed op anticiperen. Ja, zij moet nou echt leeg sturen. Net te heeg. En had je omheen met de dampas op het allerlaatste moment. Ik denk wel dat de Waagsdom dit niet heel hier. Echt alle gong is eruit. Het is ik de vrije vogel die wel aardig trot eruit, hè? Ja, de Waagsdom is natuurlijk krek draait. Dus de gang giet er wat uit. En dan moet je net de volle achterom zijn naar degene. Ik denk dat ze dat ook niet redden, ja. Maar het is trouwens wel even goed om op te merken dat we normaal sprutsen met deze windkracht net van start hingen. Maar ja, we zijn al zo lang bezig, dan moeten we maar even allemaal uitzien. Het is de Waagsdom die dit wil redden, giet, ja. En het is de vrije vogel die hier opgiet naar de titel. Dus ik denk dat we, nou ja, toch wel 3 blije passages van deze lijn krijgen. Ze zal al hier tevreden wezen. Waakt om zieltje aan de overwinning, dat is altijd mooi. Zeker om daarmee uit te sluiten. En een 4e plakje, denk ik, in het klassement. Ja, die komen hier dan op het 4e plak. Het is daarachter in beeld de Sinnekening die dezelfde slag probeerde te maken. Maar we beginnen nou even naar de Waagsdom. Naar de Waagsdom. Ja, en dan is hier de Blitzkip aan boord. Zij pakken hier de Dajo-winning. Ja, en dan gaan we Futron als kampioen. Die komt hier achter, die komt hier achteraan. De vrije vogel, hier schuiven ze. Dan zal ze daar helemaal blierd aan boord wijzen. Ja, super. Super goed zield. Jutek weer. Hartstikke sterk. Ja, en dan binnen zij hier als het ware over de line. En de kampioen hier in de C-klasse. Ja, super. En ze krijgen nog even controle. Dit wie geen fluitje van de umpire, geen onregelmatigheden. Maar zij krijgen hier nog wel de controle aan boord. En het is ook de dageraad die hartstikke wies is. Mooi derde plak in deze wedstrijd en 2e plak in het klassement. Super mooi. Mooie streethand. Sportieve street. Niks op rond te merken. Nee, dan wie het je de hele tijd sturkenwisseling tussen de beiden. En dan... wie het een mek voor u, Matt? Dan wie het een mek voor u. Ja. Dan moest misschien vanmiddag nog even acteren. Ja, en ons maar net. Dat kunnen we beleven. En ons maar net. We hebben hier in ieder geval een hele mooie street, jongen, hier in de C-klasse. Maar een terechte kampioen. Eus Nieuwenhuis van de Vrije Vogel. En we gaan hier denk ik even hoe naar beschouwen met Maaike. Scootje, de Vrije Vogel is kampioen geworden in de C-klasse IFKS 2026. Maar de Dajo-winning die ging naar Scootje de Waagsdom. Oei, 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 wat wie het een spannende wedstrijd. Want zowel de Vrije Vogel als de Dageraad die konden nog kampioen worden. En wat hebben ze elkaar opzocht? Jens, ja. Manus, welkom. Leuk dat je hem er binnen. Jens, wat wie het een storkenwissel in deze wedstrijd. Ja, dit weer een spektakel, maar heel weinig wien. En dat is altijd wel heel leuk, want ze leiden echt... Dan leidt de Gaspen weer voor, dan weet de Vrije Vogel weer voor. Voor de wien ging het weer helemaal op een kop, komen er nog 2-3 uur in. En om de laatste gateboeironding liep het heel gunstig voor de Gaspen. Maar de Vrije Vogel in de hele tijd iets meer hichten, liep het. Of stuurde wat heger, maar kreeg hoe iets joggen. En daarmee kwamen ze op een gegeven moment toch weer boven de Gaspen uit. En toen is het laatste stukje naar de finish, parkeerden ze maar heel mooi onder. Alle controle, vraagteken. Wij zijn al, als je in de mik nog wel iets verder vet brengen kan, dan ben je er helemaal zeker van. Ja. Met deze wien, als het in een vlaagje krijgt, dan kan je het samen verrooien. En ben alle logische dingen net altijd logisch. Maar
Ja, wij zitten Zo'n hier was gauw weer een samenpad. vlak onder het finishskip. Ja. Dus er werd echt rjocht achter u zitten, oudsketten. Dus misschien springen wij wat in beeld. Dan wordt er weer komt er weer een scootje door de finish in. Hè? Nou ja, en er is nog één betingst. Hè? We zeggen, kreeg al toen de vrije vogel over de finish kwam. Zij moeten nog keurd worden. Ja. Dus mocht er iets aan boord wezen, dan kun je mogelijke punten krijgen. Ja, normaal gesproken een formaliteit. Want je kent van nu dat iedereen de boel voor elkaar heeft, zat het mut. Maar ja, we het van een week ik was dan krijgt iemand in een strafpunt. Nou, in dit geval zo het... dat strafpunt, zo krijg ik het verschil met je. Ja, want het is echt maar minimaal verschil in deze top. Hè? Ja. De Nick de Jong is nog tweede worden, mooi de SN, de Lonneke. Heeft die nog goed mooi zielekind deze wedstrijd? Nou nee, we hebben eigenlijk, met nou ik even Sjen, maar die komt hier helemaal nog op stuurboord zonder wien. Dus nou ja, die had Jesse in Outrek te pakken, maar niet een Sean als minste. Dus die krijgt er Max Sean bij. En dan is volgens mij, Als je, er komt al even wat om voor de eerbescherming. Want nou ja, het binnen loerde knal. Ik kom boord van het finishskip hebben gewonnen. Kun mij nog jaren? Ja, zeker. Of is dat juist vernoffelijk? Dat is mij nou nee, net dit niet gaat prima. Oké, helemaal goed. Nee, maar ja. Nee, die had zijn Outrek, zielt hij hier en die een Sean als minste. Dus die telt erbij. Ik denk alleen nog voor dat de Waagsdom ondertussen naar een plakje fjouwer schoot is van het hele groepje. Dus die... mocht er nog iemand uitspringen dan uit de B-klasse of wat ik maar of uit de A-klasse, dan gaat nummer 4 ik terug. Ja. Dat zou dan in dit geval volgens mij de Waagsdom wezen. Dus die hebben een hele goede lijst erbij. Nou, dat zou mooi wezen. Inderdaad, dat ging gebeuren. Dat gebeurde ik bij Willem Kramer, die het nou in de B zielt. Die mocht ik als vierde plakje terug naar de B, dit kampioenschap op de Ebenhaezer. Ja, Manus, mooi dat jij er ook weer bent. Dan stoot er ik weer best. We hebben die even het mist deze week, maar het begin van de week wie is er echt bij. Ja, dankjewel. Ja. En dat bist... Ja, heel goed in het waarlezen is mij opvallen. Daar ben je al heel veel mee bezig. Is het hele methodisch voor. En ja, dat waar is wel belangrijk, Joet. Want wie ik verneem nou, ik wil weer een koeltje, maar horen we deze win? Ja, dat wordt nu best wel spannend. De voorspelling is zeker dat hij eruit gaat. Ik maak me de meeste zorgen om de kleine A en de A-klasse. Ik denk dat de B nog wel kan zeilen, maar we zien al dat hij nu begint met draaien, dat hij vlageriger wordt en dat het eigenlijk gewoon echt veel ingewikkelder wordt om een baan erin te leggen. Ja. Ja. En dan is het even afwachten wat voor baan we krijgen natuurlijk. We hier nou een mooie gate. Ja, die is ik lastiger dat de wien wel draait, of net? Ja, het is lastiger om hem goed erin te leggen. Omdat je gewoon een lange kruiszak hebt, dan moet je hem gewoon veel verslepen. Ja, ik maak me de meest zorgen om de windsterkte. Op dit moment al voelen we nu een hele goede vlaag. Ja, er komt nou een mooi windje aan en dan geven we. Wauw! Ja, en dat is wel heel jammer voor de Sinnekening die het nog op het laatste moment dus inhalen wordt. Want de Sinnekening die leidt er ik wel aardig mooi bij, nevens mij. Ik weet net, misschien is Jens, Manus, misschien weet jij het ook wel, maar de Sinnekening die deed ook leuk mee in het klassement nog. Ja, zeker. Ik weet even niet precies waar die uitkomen nu dan. Maar zeker, dat ligt allemaal heel dicht bij elkaar. Ja, ondertussen het ligt wel vuurwerk hier op de laatste dag. Ja, absoluut. Ja, Jens, ga ik even naar die waarom. De B-klasse, ja, de winnaar is Juster al bekend maken. Dat is Orne Heerschap, maar de Engelsman. Die hebben een clean sheet ontnota. Wat denkst, hebben die Juster een mooi feestje gewoon en zullen ze mooi voor de leuk? Of willen ze dat volhouden en alleen maar eentje zielen? Ik denk ja en ja. Ze hebben en een leuk feestje, want daar ben ik zelf ook een beetje bij. En ja, die gaan absoluut voor het hele rijtje paaltjes. Ja, natuurlijk. Als je zo'n goede flow zit, zo'n lekker gevoel, dan is dit is een winstje waar ze heel goed op varen kennen. Heel alert wijzen. In de trim altijd goed, dus dat zullen ze ongetwijfeld vergeten, ja. Ja. Zit er een strijd in de top nog tussen de nummer 2 en 3 of maakt je er nog meer kans op het podium? Nee, in principe is 2 en 3, het Zwarte Wierf en de Lietse Lies, die staan nog dicht bij elkaar. Ik denk als het hun vreeg is, dat ze dat beide wel prima vinden wie daar 2 of 3 wordt. Denk ik. Ja. En nummer 4 stiet er best wel wat puntjes achter. Dat is Erne de Vries met de 3 Dwarpen. Maar goed, kijk waar we zijn. Dat er al in uitvalt of er houdt in op in A, is het maar. Ja, dan is een vierde plakje weer gewoon bijna voor de helft een promotieplak. Dus daar moet je gewoon vergeten. Ja.
Dus dat zit dan wel redelijk dicht op elkaar, die club. Maar voor de rest liep het die top 3, liep het wel in normale omstandigheden redelijk safe. Maar dat is altijd gevaarlijk. Ja, dus het is altijd een slag om de arm. Maar ja, in de B-klasse is een spannende klasse. Want de kist ik degraderen naar deze klasse. En waar staan daar op het randje van, naar de C-klasse? Ja, en dan zie ik hem toch even bij. Volgens mij weet in ieder geval de jongens van de Eelkje 2 die best wel even een beetje gevaarlijk staan. Maar we hebben helemaal... Oh, ja, daar weer de weer. Dennis Landman stiet nu op 63 punten als laatst. Gerrit de Vries, ik 63. Dan hebben we Mark de Koe met 50 en Gerrit Stienstra met 54. Dan een gotje naar Jelle Los met de Scherkel met 44. Dus het lijkt erop dat om plakje Vjetje dat er nog wel even wat strijd op komt. En dan voornamelijk tussen de hoop op zegen van Mark de Koe en Gerrit Stienstra. Dus daar zit nog wel strijd in, water in de B-klasse, wie dat behoren in. Of wat volgend jaar, wat jij er van Bertmat. Ja, Manus, daar bist ik wel goed bevriend met Wietse Bandstra. Hij is kampioen. Daarom is hij hier nou ik even net. Hij zit eigenlijk wel bij die in het hok commentator, Jan, bij de B-klasse. Hij is een beetje brak. Ja, gisteren een groot feestje gehad. Natuurlijk super knap dat ze het gewoon deze week helemaal, eigenlijk gewoon echt heel goed hebben gedaan. 1 wedstrijdje dan een beetje minder, maar verder inderdaad ook eigenlijk alleen maar eerste en tweede plekjes. Ja. En heel leuk om dat zo te zien. En inderdaad, ik heb 4 jaar lang met Wietse gevaren, dus we zijn goede vrienden. Ja, en je kent ook al goed, ik in het zien. Wist u daar nog een onderdeel van, de vrouwenjantje? Helpt u nog op een of andere manier? Op afstand wel een beetje. Ik zou er niet te veel credits voor willen nemen, maar Wietse en ik bellen en appen wel een hoop over wat de wind gaat doen, wat verstandig is om op de baan te doen. Daar heb ik ook dan nog een andere vriend die dat doet, Wouter. Windy Wouter. Windy Wouter noemen we hem. Ja? Ja, omdat hij is heel goed in grotere meteorologie. En ik ben iets beter in het wat kleinere plaatje. En dat vult elkaar leuk aan. En zo proberen we inderdaad een beetje op afstand te helpen. Ja, en hij heeft dan ook nog contact gewoon tussen die 2 wedstrijden bijvoorbeeld in de Grutte A? Ja, dan werd er nog wel even bellen of appt met elkaar. Ja, gisteren wel. Want dat was ook, dan zo tussen de wedstrijden is natuurlijk belangrijk. Zeker omdat het weer best aan het veranderen was. De ochtend met een occlusiefront dat eerst langskwam. En dan krijg je daarna gewoon echt wel andere wind. En dan is het wel belangrijk om even te heroverwegen wat je prioriteiten zijn. Ja, en dat is wat op het randje, hè? Want de meisje ook geen telefoonbroeken tijdens de wedstrijd. Klopt, ja. Maar zodra het finish best, of hoe zijn die regels? Je mag eigenlijk tijdens de wedstrijd, dus vanaf het moment dat er startprocedure aan de gang is, mag je geen telefoon of andere mobiele apparaten aan boord gebruiken. En je mag hem in principe wel aan boord hebben, alleen dus niet gebruiken. Dus wat er dan gebeurt, hij gaat gewoon in een tonnetje ergens ver in het ruim en dan blijft hij daar. Totdat je inderdaad over de finish heen bent. En in dit geval, omdat er gewoon tijd tussen de wedstrijden zat. Duurt nog heel even hoor. Nee, omdat er dan tijd tussen de wedstrijden zit, dan heb je de ruimte voor om even contact te hebben en dan ook even te evalueren en naar de volgende wedstrijd te kijken. Ja, en dan in dit moment gaat de nummer 3 van de C-klasse. Oer de finish. De Lonneke, Scootje de Lonneke. Mooi. Niek de Jong is in bemanning, die ben de strijden in de C-klasse. Ja, en zij heeft toch ik een beetje mij helpen om die overwinning van de vrouwenjantje in de Grutte A. Je zullen dadelijk het commentaar van. Ik ben wel benijd, de win. Ja, je hopen dus nog een beetje het ziel te kennen. Maar als we het nou even om eens heen sjoggen, wat denk je hem? Nou ja, ik zie nog windmolens bewegen uit de goede richting, maar ik zie er ook al één gaan draaien. En dat zijn wel, en er is nu eigenlijk heel vlekkerig wind. Het wordt heel moeilijk. We wachten het al. Ja, we wachten het al. Gelukkig is de strijd er al strijden en hoeft het juurt net heel dol meer uitgevochten te worden. Ja, we wachten het al tot er nog wind komt en dan ben we vanzelfs weer bij die waarom.
IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren. Slimme water- en funderingswerken. Daar ligt de kracht van Stienstra en Van der Wal. Met vakmanschap en toewijding bouwen we op en rond het water. Van steigers en damwanden, bruggen en tijdelijke voorzieningen. Wij houden van een uitdaging en denken in oplossingen. Dit heeft geleid tot onze eigen innovaties. Onder andere op het gebied van ankers, trillingsvrij aanbrengen van damwanden, funderingen en onderwaterverankering. Specialist in water- en funderingswerken. Vandaag en morgen. Alles onder één dak, dat is Campernet. Als dealer van Hyme, Carrado, Eriba en LMC vindt u bij ons een ruime keuze aan nieuwe en jong gebruikte campers. Maar ook voor onderhoud, reparaties en accessoires bent u van harte welkom. Zo heeft u alles voor uw camper onder één dak. Alles zien? Kom naar Drachten. In de haven van Harlingen, waar zwaar werk de routine is. Al 20 jaar staat KTF klaar voor hijswerk en transport dat niet vanzelf gaat. Van bruggen tot windmolens. Van scheepskasco's tot superjachten. Kranen tot 500 ton. Speciaal transport door heel Europa. KTF Harlingen, waar kracht en vakmanschap samenkomen. FOV. Jouw leverancier in kwaliteitsverf, coatings, non-paint en elektrisch gereedschap. We helpen bij de keuze van het juiste verfsysteem en we maken scherpe calculaties. Met meer dan 10.000 producten op voorraad kunnen we altijd snel leveren. FOV, professionele verfoplossingen. Voor elk project. Slaapschepen groeit. En daarom zijn we op zoek naar nieuwe collega's die met ons mee willen bouwen aan bijzondere projecten op en rond het water. Binnen onze organisatie hebben we verschillende vacatures. Van techniek en projectmanagement tot financiën en planning. Ben jij op zoek naar een nieuwe uitdaging waarin je jezelf kan ontwikkelen? Solliciteer en groei met ons mee. Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hego Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hego Buiten, de buiteninrichters in Hommerts. Wij maken buiten mooi. Een superjacht dat de wereld rondvaart begint niet op zee, maar hier in het hart van Friesland bij Talsma Shipyards bouwen we de basis met staal, toewijding en vakmanschap. Van luxe op de Middellandse Zee tot werkschepen die waken over ons water. Achter ieder schip staan mensen met Friese nuchterheid en een hart voor het vak. Talsma Shipyards. We are shipbuilders. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren.
De scootjes die dobberen hier wat om u heen van het startskip. De B-klossen. En die binnen heel benijd of ze hier starten kunnen dadelijk. De fokjes in ijs, die liggen nog del. De vlagjes die binnen al in de onderen. De wienmeter hier boven mij, die zei 0,0. Saskia Westerhof, du bent wedstrijdleider van de IFKS. Wat denkt, komt er nog wien hoor? Ik zie wind daar komen. Het is alleen de vraag of die de baai in komt. En daar zitten we nu even naar te kijken. Ja. Want de wien die looit daar, dat kun je zien. Hoe zust u dat, Saskia? Het bewegen van het water. Dat kun je al heel ver zien. Normaal zie je de lucht en het water en dan is dat zeg maar een vlak. Het is nu ook een vlak, maar nu golft het. Het wordt nu duidelijker zichtbaar. En dat was net als gisterenmiddag. Je ziet heel langzamerhand dat hij eraan komt. En dat zou ook. En nu is het even de vraag of dat dit blijft staan. Dat weet ik niet. Maar zodra het een beetje de baai in is en wij kunnen kijken, kunnen we nog wat? Dan kunnen we deze groep ook wegstarten. Als het wat te lang duurt, dan denk ik dat we ze naar huis sturen. Dan is het jammer. Ja, dan is dat inderdaad jammer. Ja, je zust het ik omdat het een beetje donkerder is, hè? Wat meer ribbeltjes op het water. Ja, het zou jammer wezen natuurlijk dat die groep net starten kan. Maar wat doen wij om het waar heel nog niet. En we hebben dus een hele week eigenlijk al wat vreemde wedstrijden net echt alle jaar op een eigen tien starten kent. Hoe gist er mij om? Hoe is zo'n week dan voor jij? Best wel puzzelen. Ik wil niet zeggen dat het zwaar is, want dat is absoluut niet. We hebben hier heerlijk te eten en gezelligheid. Dus dat is allemaal niet het punt. Maar het zoeken en het iedereen willen bedienen, dat maakt het best wel een pittige week. Ja, daar doe je met hem uiterste best varen. Dat hebben we deze week al zien. Echt langer wachten maar de grutte bij staren en dan toch nog zielen komen. En wat kwamen nog een mooie wien uit. En ik juster hebben fantastisch zield. Ja, door heeft hier een wienmeter staan. Ik stond correct nog op 0 en nu zit hij op 4,5. Jazeker. En dus ga ik naar achteren kijken. En dan zie je dat hij al halverwege de baai is. Dus normaal zou ik zeggen, oké jongens, ga even wind meten. Ja, want wij moeten die natuurlijk net te bot storen en dat we aan het starten kunnen en dat stoot te druk maar juist waan. Ja, ik wil dat natuurlijk zo snel mogelijk. Maar het moet ook wel een juiste richting zijn en het moet ook wel een beetje stabiel zijn. Dan kun je starten. Wanneer hadden we dat? Toen konden we niet starten. Toen kwam die overal vandaan. Ja. Ik ben dat even kwijt, sorry. Ja, nee, dat maakt het helemaal niks uit. Hij staat vol de wedstrijden die te voort starten mast. Dat is ongelooflijk. Ja, maar ze maakt ze nog wel kans dus om te starten, jongens. Van de middag wordt het minder. Het lijkt er wel op. Maar goed, we gaan het zien. We gaan het in elk geval proberen. We kunnen het in elk geval wel proberen. En ik zal Saskia net langer van haar werk horen. En de meesten die hier druk bezig binnen met de startprocedure. Want ja, als we zielen kunnen, dan moet er vanzelf zield worden. Want dat is het allerbelangrijkste. En ik ben heel benieuwd dat er nog van commercieel. Maar ik hoop het zo voor de B-klasse hier. Op de finale dag van Lemmer.
Ze hadden nog net zield. Juster ik net. Maar toch is er een kampioen. Sander Meter en de vriendschap. Scootsie de vriendschap. In de Lietse A is kampioen worden. Ja, Sander, heeft het al vierd of wie het nog wel even spannend? Ik was gisteren wel een beetje laat. Toen ik om 8 uur hoorde dat we geen inhaal hadden, toen wist ik op zich dat we kampioen waren. Nou, toen heb ik wel even een borreltje opgenomen, ja. Ja, dat is de jern, of nee? Ja, dat is wel iets beetje te jern, ja. Lokweeske, ek voor alle bemanning. Hartstikke goed dien. Hoe zit het waarom op deze week? Ja, beter kan niet, denk ik. Hartstikke oorzield? Mooiste week van mijn leven. Mooiste week van je leven? Nee, en wie is dat serieus? Ja, want ooit moet de eerste keer zijn en dat was deze week. Dus we hebben niet zo heel veel getraind, maar wel een fantastische bemanning. En we hebben het gewoon gered. Nou, dat gaat het nou eens om. Wat is dat zo mooi, hoor? Ja, winnen, dan slaap je gewoon lekkerder. Alles smaakt lekkerder, alles is gewoon beter. Ja, het is gewoon zo. Ja, dus zoals het begin deze week al, toen wist ik even bij u zo'n boord, hè, van ik geef wat jij erop bed. Heeft dat ik echt dien? Gisteren niet, maar van de rest van de week wel. Lag ik vroeg, behalve gisteren dan. Gisteren was het, lag ik ook vroeg, maar echt vroeg, zeg maar. Ja, toen wisten ze dus eigenlijk ambitie dat kampioen weer is. Maar dat is wel de tip van die. Als het winnen was, dan was ik een beetje betieren bij. Daar moet je wel een beetje helder blijven, ja. Proberen, ja. Maar dat is net het jinnige. Hoe heeft u dit kampioenschap won? Ja, we hadden alles ook een beetje mee. Hij liep gewoon goed, het schip liep hard. Ze konden ons niet hebben, dus de snelste wint. En dit jaar waren wij gewoon denk ik de snelste, denk ik. Weet ik gek dat Juster hem net zielt? Misschien zouden er 2 wedstrijden zield worden. Maar dan wie ik eigenlijk wel duidelijk dat dat net gebeuren zou, want er wie net heel veel wien voorspeld. Nee. Ja, dan is de jongens toch misschien op bed. Ben ik nou kampioen of net? Toen ik heb gisteren wel heel lang in twijfel gezeten, zeg maar, of die inhaal doorging of niet. Want deze wedstrijd mag ik op zich aftrekken. Dus als ik vandaag laatste word, is op zich niet erg, zeg maar. Want ik heb nog geen slechte wedstrijd. En als je wel 2 wedstrijden stelt, dan moet ik nog wel even eentje presteren. Gewoon met z'n allen. Hè? Dan moeten we nog wel even eentje halen. Want anders ben we het misschien wel niet, zeg maar. Dus maar nu het niet doorgaat, zijn we het gewoon. En dan is het gewoon klaar. Ja. Maak het niet uit hoe het hem wees, maar hij is hem gewoon woon. Als het won is, is het won, toch? Ja, pak het lukwees. Nee, ja, dank u wel. Geniet ervan en nog een heel mooi feestje. Moet je, ja, komt helemaal goed. Lukwees, carrière. Ja, doen we. Zeker weten het feest. Gefeliciteerd, Allier. Ja, super. Hartstikke mooi. Ja, bedankt. Dankjewel. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren. Maak je die kleer voor het grootste zielevenement van het jaar. Van 1 tot en met 8 augustus brengen wij het Scootsenziel dichtbij. 64 scootjes, 4 klassen, in 6 verschillende plakken, 28 wedstrijden. Maak je het mooi, vanuit de kant, het wetter of weerstek best. Feel de street, de passie en de emotie. Dit is de IFKS. Geef voor alle info naar ifks.frl en onze social media. In de haven van Harlingen, waar zwaar werk de routine is. Al 20 jaar staat KTF klaar voor hijswerk en transport dat niet vanzelf gaat. Van bruggen tot windmolens. Van scheepskasco's tot superjachten. Kranen tot 500 ton. Speciaal transport door heel Europa. KTF Harlingen, waar kracht en vakmanschap samenkomen. FOV. Jouw leverancier in kwaliteitsverf, coatings, non-paint en elektrisch gereedschap. We helpen bij de keuze van het juiste verfsysteem en we maken scherpe calculaties. Met meer dan 10.000 producten op voorraad kunnen we altijd snel leveren. FOV, professionele verfoplossingen. Voor elk project. Alles onder één dak, dat is Campernet. Als dealer van Hyme, Carado, Erima
en LMC vindt u bij ons een ruime keuze aan nieuwe en jong gebruikte campers. Maar ook voor onderhoud, reparaties en accessoires bent u van harte welkom. Zo heeft u alles voor uw camper onder één dak. Alles zien? Kom naar Drachten. Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hego Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hego Buiten, de buiteninrichters in Hommerts. Wij maken buiten mooi. Op zoek naar de scheepswerf van Noord-Nederland? Welkom bij Multiship Holland. Vanuit Harlingen verzorgen we onderhoud, reparaties, refits, straalwerk en coatings voor een breed scala aan schepen. Van robuuste werkschepen tot exclusieve jachten. Dankzij onze moderne faciliteiten en een hefcapaciteit tot 100 ton kunnen we snel schakelen en efficiënt werken. Heeft uw schip vakmanschap nodig? Neem vandaag nog contact op of ontdek wat wij voor u kunnen betekenen via multishipholland.nl. Grutsk. Wij zijn trots op ieder project. En het gaat ons niet alleen maar om het eindresultaat, maar ook de weg ernaartoe. Immers, om een droom tot leven te laten komen, moet je het zelf aanpakken. Op je eigen manier. Bij Kooi wachten we niet af. We willen de kartrekker zijn, ook in duurzaamheid. Want beveiligen is meer dan opletten. Het is verantwoordelijkheid nemen voor mensen, voor morgen. Het Kooistadion deed het voor. En voor iedereen die volgt, is de lat hoger gelegd. Kooi. Rest assured for a secure and sustainable future. Slaapschepen groeit. En daarom zijn we op zoek naar nieuwe collega's die met ons mee willen bouwen aan bijzondere projecten op en rond het water. Binnen onze organisatie hebben we verschillende vacatures. Van techniek en projectmanagement tot financiën en planning. Ben jij op zoek naar een nieuwe uitdaging waarin je jezelf kan ontwikkelen? Solliciteer en groei met ons mee. Als je je bijl nooit slijpt, word je een oude man met een botte bijl. Als het te laat is, slijpt iemand hem voor je. Dan ontdek je hoeveel sneller het al die tijd had gekund. En dan doe je de verloren jaren inhalen. Wees geen botte bijl. Slijp je digitale gereedschap. Studio1.nl. Slimme water- en funderingswerken. Daar ligt de kracht van Stienstra en Van der Wal. Met vakmanschap en toewijding bouwen we op en rond het water. Van steigers en damwanden, op bruggen en tijdelijke voorzieningen. Wij houden van een uitdaging en denken in oplossingen. Dit heeft geleid tot onze eigen innovaties. Onder andere op het gebied van ankers, trillingsvrij aanbrengen van damwanden, funderingen en onderwaterverankering. Specialist in water- en funderingswerken. Vandaag en morgen. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren. Een hele goede morgen. Welkom bij de Iepke Frieske Scootjesiele kampioenschappen in Lemmer. De tweede dag. We hebben eindelijk wind.
Mijn naam is Manus Offerman, naast mij zit Jens Jongsma. We kijken hier in Lemmer naar de baan. We gaan een met de klok mee baan op een del gaan we doen. Dat betekent dat we vanuit de start eerst naar de ton nummer 1 gaan, de bovenboei. Dan een kleine spreader, ton nummer 2. Dan gaan we door de gate, mag gekozen worden tussen boei 3 en 4. Welke kant van de baan wordt gekozen, dat is een belangrijke beslissing. Zeker met de omstandigheden van vandaag. En gaan we weer terug naar boven toe en uiteindelijk zullen we boven finishen. Nou, wat verwachten we van vandaag? Ja, het wordt interessant. We hebben vanochtend al eventjes de C gezien, wat al redelijk wisselend was. Zeker in kracht en kant. Ja, het is gewoon even de vraag, wat jij net terecht in onze voorbeschouwing ook even zei. Wat gaat de wind doen en blijft die staan en hoe lang? Want dat is vooral de vraag, denk ik. Ja. En dan zou het mooi zijn als we nog een potje kunnen varen. Ja. Ja, we zien hier de 4 minuten erin hangen die nog net beweegt. We hebben gezien op het startschip dat er 4-5 knopen wordt gemeten. Het zal nu wel iets meer zijn. Er wordt ook wel gezeild. De baan ziet er redelijk goed ingevuld qua wind in. Waar ik me het meeste zorgen om maak, is inderdaad hoe lang die blijft staan. En als we hier naar de baan toe kijken, is dat die ook wel onder de kant best wel heel erg licht kan worden. Dat betekent dat de schepen die uit de start vrij snel naar de rechterkant van de baan, als je met je neus tegen de wind inkijkt, zouden gaan. Dus richting het strand. Dat die dan eigenlijk in minder wind terechtkomen. En ik ben benieuwd wat daarvoor effecten uit gaan komen. Ja, want qua richting zitten we ongeveer weer in dezelfde hoek als waar we gisteren met de grote A eindigden. En dus zag je toch wel redelijk dat de dijk bij Lemmer wel weer zijn ding deed. En dat hij daar echt wel weer gunstig elke keer iets meer van rechts kwam. Maar het is, omdat de wind ook minder is is het lot van het moment ook bepalend, denk ik. Ja. Dus dan wordt het op zich wel spannend. Als we dan eventjes klassementen bijpakken, is het voor plek 1 is het in ieder geval niet meer spannend. De Engelsman met de Arne Heerschop met alleen maar eerste plekjes op 4,5 punt. Die hebben gisteren, als het goed is, het feestje al goed gevierd. Denk ik. Zwarte Wief nog op 2, wel heel knap. Lietse Lief staat op 3. En het grappige vind ik hieraan wel, is dat dit ook de 3 jongens zijn die vorig jaar vanuit de zee promoveerden. Dus die zou toch wel grappig en bijzonder zijn als die met z'n 3 gelijk nog een keer doorstomen. Ja, dat is knap, hè? Ja, dat is wel knap. De stap van de C naar de B is best wel weer een stap. Zeker ook met een aantal concurrenten om je heen hier. Is het denk ik niet zo heel makkelijk om je daartussen te wringen. En des te knapper de prestatie. Ja. Mm-hmm. Als we nog verder even naar het lijstje afgaan. Hè. We kunnen de Treije Dwarpen en de Vries, 27 punten. Dat is nog een gaatje naar de Lietse Lies. Daar zou nog wel iets kunnen gebeuren. Zeker met een 13 en een 14 als aftrek voor beide. En dat geldt natuurlijk voor het Zwarte Wief uiteindelijk ook. Ook al is dat sprongetje weer iets groter. De Gruttegeert met 29. 3 gebroeders met 30. Terwijl we het schot horen op onze achtergrond. Dus daarbovenin gaat nog wel iets gebeuren. En vooral onderin is denk ik ook belangrijk. We hadden het in de voorbeschouwing al eventjes over. Dat daar tussen Gerrit Stienstra en de familie De Koe nog wel een strijd is om plek 14. Dus er zitten allemaal belangen in deze mooie B-klasse. En als we dan inderdaad binnen de minuut zijn, dan gaan we weer even terug naar het veld. Dan lijkt me dit alweer een drukke bedoeling onderin. Ja. Ja, en we horen ook al, ik denk dat die eruit wordt geschoten voor de start. Ik denk dat er te veel mensen over de lijn waren. Hier zeer goed zichtbaar. Zou het ongeveer 3/4 zijn, zo ongeveer. Alles behalve degene die bij het startschip liggen, denk ik. Het lastige met het hele dunne windje op discussies is natuurlijk ook dat je op een gegeven moment het gangetje wat je krijgt, wil je heel graag houden. Maar als het te vroeg komt, dan schiet het allemaal iets sneller door. En om dan weer te remmen,
Dat wordt ook een vrij kansloze missie. Maar ze zullen het in ieder geval hopelijk opnieuw proberen. En dan is er weer die factor tijd waar we het net over hadden. Het windje wat er nu staat, ja, hoe lang blijft die? Dan is dit op zich wel jammer. Ja, absoluut. Nou, en wat je natuurlijk nu ook een beetje ziet, vaag op het beeld net gebeuren, is dat er een klein beetje wind van rechts in komt. Ik denk ook dat dat de reden is dat mensen te vroeg zijn. Omdat dan als de wind eigenlijk in dit geval wat meer van de kant afkomt, dan maak je gewoon wat makkelijker gang als je over bakboord ligt. Komt de wind wat ruimer in je zeilen in, dan kan je gewoon wat makkelijker vooruit. En in dit geval is het een nadeel, want je bent al heel dicht bij de lijn, je hebt al snelheid en ja, je stopt zo'n zwaar schip ook niet even 1, 2, 3. Nee, en het momentum van snelheid maken is natuurlijk altijd de kunst uit startprocedures vandaan. Dus daar moet je ook weer goed op letten. En dat is een kwestie van timing. Maar als je dan inderdaad met het hele clubje, als er één begint te varen, nou, het gaat toch altijd met elkaar. Terwijl ze hier nog gewoon wel eventjes doorvaren, denk ik ook om even te kijken van wat het effect is, aan welke kant ze uitkomen en wat het dan zou gaan doen. Mm-hmm. Want is dit nog iets, haal je hier nog informatie uit voor een volgende procedure, Manus? Ja, zelf zou ik het heel graag altijd willen doen. Het is een beetje de afweging van hoeveel tijd denk ik ook te hebben tot de volgende start. Nou ja, ze hebben de uitstel er nog in hangen, dus er zit nog wat ruimte in. Mijn hoofdfocus zal liggen op dat ik naar de volgende start wil komen. Niet te laat ben. Maar het is heel belangrijk inderdaad om even nog te zeilen. Oh ja, de wind is inderdaad gedraaid zoals we dachten. Of we gaan hard genoeg. We zien nu ook dat andere schepen dat ook doen. Dus dan heb je ook even ten opzichte van elkaar een goede vergelijking. Want anders in je eentje inzeilen is toch altijd best ingewikkeld om dan te zien of je dan moet je het echt voelen aan het schip of je snel bent. En daar zit altijd wel een kleine foutmarge in. Ja. Nou ja, dan zie je ook onderin hier de Engelsman. Die toch wel redelijk uit het treintje wegpikt. En Lietselis heeft ook qua hoogte het daar goed op orde. En dan is wel even de combinatie hoogte-snelheid. Zeker vanuit zo'n start. Als je het gangetje hebt. En je kan hem een beetje uit je lijn prikken. Nou ja, je ziet nu ook het verschil tussen de Engelsman en de Lietselis erachter, ook in hoogte. Je ziet dat er toch best wel wat draaiingen denk ik, op de baan zitten. Omdat ze ineens best hard moeten vallen. En de Lietselis toch weer alweer naar voren schuift. Ja, en dat zou het des te interessanter maken als je straks toch inderdaad de wedstrijd kan varen. Want die variabelen maken een wedstrijd ook juist weer heel leuk, hè? Ja. Terwijl de uitstel er inmiddels ook weer uit is. En dan is het waar jij het net over had. Je wil wel even het informatie winnen. Maar als we dan de klok weer er even bij pakken. Nu heb je straks nog maar 5,5 minuut. Ja, moet je het best opschieten. En dan moet je wel weer over bakboord, op snelheid, op koers. Alles ter plek leggen. Dat gaat met deze massa's en even kort draaien gaat dat gewoon niet heel praktisch. Dus is de vraag of iedereen op tijd weer in zijn hokje is. En dat moet je zelf bepalen. Hè. In principe wordt daar niet op gewacht. Het is gewoon de procedure begint en zorg maar dat je op tijd bent. Ja, en dat vind ik ook het leuke aan het zeilen. Er zit heel veel eigen invulling in. Je moet echt voor je eigen spullen zorgen. Je moet voor je eigen race zorgen. Je moet helemaal op jezelf aangewezen. Hier inderdaad 5 minuten al. En dan moet ik toch eerlijk zeggen dat ik een aantal best wel heel ver weg vind nog. Zeker met het kleine windje wat er is. Die af en toe ook wegvalt. Deze jongens moeten echt nog een stuk vallen om weer op tijd onder die lijn te komen. Hier helemaal mooi in beeld. Ik denk dat praktisch iedereen nog boven de lijn zit. En de ene echt nog wel heel wat verder dan de ander. Met nog 4 minuten 30. En met deze snelheden en deze wind gaat het klokje is je grootste vijand. Ja, ik zou als ik de Inkelsman of Trijdorp was, helemaal achterin, voor ons in beeld, zou ik me toch best wel nerveus gaan voelen. Daar is het al warm met deze temperaturen, maar er kan wel eens een zweetdruppeltje extra bij komen. Want het gaat gewoon hard, hè? De tijd en de snelheid, zeker ruim wind voor de wind. Met de scootjes met deze wind is dat niet heel denderend. Dus je moet gewoon zorgen dat je op tijd bent. Gewoon weer met de I-vlag procedure. Dus verder nog geen zwaardere wolken boven de startprocedures. Ze gaan gewoon dezelfde methode mooi aanhouden. We zeiden al even, onderin is het natuurlijk de strijd om de degradatieplekken.
Wat het effect, vind ik, in de IFK's toch wel heel leuk en dynamisch maakt, altijd. Je hebt altijd strijd. In het middenveld heb je nog de hoop dat je aanhaakt. En met 2 slechte dagen kun je ook zo er nog wat onderuit zakken. Helemaal vooraan natuurlijk de plek om de promotie naar de A. Wat iedereen wil uiteindelijk, denk ik. De ene zal daar iets realistischer gezien de situatie naar kijken dan de ander. Maar uiteindelijk heeft iedereen denk ik dezelfde wens. En inderdaad in de staart van het klassement de onderste deelnemers die nog strijden. Terwijl hier Deeltje 2, een van de kandidaten in de onderste regionen alvast door de wind gaat. 2 minuten 50. Ja. Is de vraag of zij daar al blijven liggen of dat ze straks nog een keer willen. Want dat is ook weer zoiets. Als je er nu gaat liggen ben je redelijk vroeg. Maar als je nog 2 keer moet draaien, wordt het alweer krap. Ja, ik heb daar altijd met Wiets op de redbad voeren samen. Hadden we daar heel strikte afspraken over. Dat we een soort dode zone hadden. Waarin we dit dus niet deden. En dit is gevoelsmatig heel erg in die dode zone. Inderdaad, je bent te vroeg op het moment dat je wil gaan liggen. En je bent eigenlijk te laat op het moment dat je nog 2 keer overstag wil. En wat je dan wel kan doen om daar in die dode zone een beetje te rekken, is dat je bijvoorbeeld nu langzaam gaat varen. Maar dan is het ook weer heel spannend. Van oké, haal ik dan nog wel weer mijn topsnelheid voordat het startsignaal is. Terwijl we hier inderdaad zien op 2 minuten dat de Engelsman nog niet onder de lijn is. Dus dat is, die moet daar wat haast gaan maken. En die moet vooral straks nog ergens een plekje zien te vinden. Ja. Wat zou jouw plek op de start zijn als je zo hier naar kijkt? Nou ja, het is natuurlijk vanuit hier vind ik het te lastig te zien. Terwijl wij ook varen zelf, zie ik. Dat gaat ook gewoon ondertussen allemaal door. Maar ja, je moet denk ik, zeker met de scootjes, vind ik altijd de veilige basis van in ieder geval zorgen dat je op snelheid bent. Dan zou voor mij het plek, klinkt misschien gek, de plek waar je staat dan een iets ondergeschikte belang zijn. Maar dat je gewoon in ieder geval echt op snelheid, op power en op hoogte uit je treintje kan lopen. Daarmee creëer je zelf de grootste basis voor een vrij kruisrak. Maar ja, als je het kan combineren, en dat lijkt nu ook wel weer een beetje het geval, denk ik dat ze boven de midden dat ze redelijk goed weg kunnen komen. En ook wel met druk. Terwijl hier ook nog een aantal, de 3 gebroeders onder andere, die moeten hier nu nog de draai in zetten. Met nog 1 minuut. Dus ja, die timing is denk ik meer lonend dan je positie. Ja, nou dat ben ik helemaal met je eens. Want zeker met deze weinige wind, je wil gewoon de vrije wind hebben. Van nature zou ik dan aan een uiteinde gaan starten. Ja. Om niet in het midden tussen andere schepen klem te komen liggen. Maar inderdaad, simpele dingen eerst goed doen. Eerst maar weg van de lijn komen op snelheid. Dan de vrije wind houden. Eventueel vrije wind zoeken. Binnen de leylines blijven en vooral in de wind varen. Nou, je gaat straks zien, terwijl hier Arne Heerschop hem er nog onder probeert te gooien bij de pin. Waar die, denk ik, in ieder geval vrij krap uitkomt. Maar je zal straks zien dat de simpele dingen goed doen, dat die bij een aantal al met deze wind lastiger worden. Ja. Nou ja. Dan lijkt het de westenwind hier net boven Arne Heerschop te zijn, die in ieder geval onderin op snelheid. Maar ik ben benieuwd. Lijkt me toch ook wel weer een aantal vrij royaal op de lijn. Individueel. Ja. Dan gaan we kijken naar de nummers. De bingo kaart erbij. 4. In ieder geval. Grutte Geert en de 6. Oké, Uten Street. Oké, nou dan is de westenwind daar onderin toch redelijk goed. En dan kunnen we van de Grutte Geert toch wel zeggen dat het een... nog één bij. Inkelsman. Oké, ja, met zo'n draai kan ik me goed voorstellen dat je dan met je opsteker over de neus, over de lijn bent gedraaid. Eén voordeel, buitenom terug. Dan moet je het nu wel zien. Dat heeft hij nog niet in de gaten, denk ik. Nee. Maar dan moeten de gebroeders Heerschop beide terug. Hey, en nummer 1, de westenwind dus ook. Ja, oké. En de Treijdwarpen. Zo. Dus dan is het hele clubje onderin. Het hele startschip is bezig met een bord omhoog aan te houden, zo te zien. Dank aan alle vrijwilligers. En het opvallende is dat in ieder geval onderin niemand dit ziet. Nee. Ja. Anna gaat terug, Wietse gaat terug. Ja.
Hier dan de westenwind. Door wordt het over de marifoon, denk ik, omgeroepen. Ja, hier de westenwind en de Treidwarpen onderin, die zijn dus ook te vroeg. Maar vooralsnog, de Treidwarpen lijkt het zeil in ieder geval een beetje los te hebben. Om misschien wat vaart te minderen om daarmee weg te kunnen. Want die kan nergens heen. Maar de westenwind moet zelf ook terug. Ja. En dan lijkt het Zwarte Wierf te zijn als onderste van nu. Als hij daar niet te veel hinder van heeft trouwens. Dat hij daar het beste weg is onderin. Ja, dat zou een hele mooie positie zijn voor ze. Zeker omdat je hier gewoon lekker de vrije lijn vaart. Je ligt mooi voor de schepen achter je. Dat je kan gaan knijpen om eventueel een overstag af te dwingen. Je ziet het ook vaak in het terecht te komen. Hè? Je ziet de onderste groep iets hoger varen en de groep van boven komt daar iets op af. Dus uiteindelijk creëert hij straks, als het goed is, als onderste schip zijn eigen ruimte. Maar of de westenwind het nou niet leuk vindt of ze hebben het niet in de gaten, maar die zeilen door. Ja. En het is toch ook wel interessant om straks te gaan kijken, want de verwisseling gaat helemaal de andere kant op. Die zijn denk ik meteen uit de start overstag gegaan. Die liggen hier helemaal bij het strand in beeld. En dan ben ik eigenlijk best wel benieuwd hoe die uit gaan komen. Dat zou voor mij de hoek zijn waar ik me het meest zorgen zou maken over de wind. Wordt die onder de kant, heeft die meer weerstand, wordt die onstabieler. Is het ook nog wat ondieper, kan je zwaard minder diep. Ja, het kan ook een lucky shot zijn waar die natuurlijk net wel eventjes is. En dat is het lastige met de momentopnames in deze wedstrijden. Terwijl we zien dat het clubje in de midden met de Galema-Damme, de Ilkje 2, de Frunskip en de Hoop op Zegen, die lijkt er iets uit te klimmen in lijn. Mm-hmm. Dus die zitten daar best wel lekker. En voor de zowel Hoop op Zegen van Mark de Koe en de Ilkje 2 is dat natuurlijk wel interessant. Maar die staan 3 puntjes uit elkaar en die vechten om het laatste plekje degradatie. Ja. Nou ja, je ziet het hier nu ook. De Ebenhazer in het wit in het beeld, bij links in het midden, die klimt enorm hard omhoog. Dus ik denk dat ze daar gewoon een hele goede vlaag hebben. En dan kan je echt een hele hoop meters winnen. Zagen we vanochtend bij de finish van de C natuurlijk ook. Op een gegeven moment, sommige jongens ongeveer halve wind op de finish af. En anderen hadden de grootste moeite om überhaupt nog terug uit de hoek weer terug te komen. Ja. Het verschil in hoogte is nu wel extreem. Maar dat heeft natuurlijk dan ook straks waarschijnlijk zijn invloed op de verwisseling Gerrit de Vries in die andere hoek. Ja. Nou, de westenwind gaat nu eindelijk terug. Ja. Die hebben een lange weg te gaan om dan terug te varen en dan weer bootjes in te gaan halen. Ja, wat nu heel lastig is, ook lijkt me, als je hier Zwarte Wief bent. Je kan nu nog niet weg. Er ligt nog eentje boven je. En dan zie je dat andere schepen in de, tussen aanhalingstekens, de nieuwe wind varen. Ja. Want daar lijkt het toch wel een beetje op. Het is niet één kort vlaagje, het is toch wel best stabiel hoekverschil. En dan kan je daar dus eigenlijk nooit komen. En hoe ga je in godsnaam uit die hoek wegkomen straks? Ja, als die echt zo blijft klimmen in de midden. Ja. En dan wordt dat op zijn Fries een drege dabber. Dan wordt het heel lastig. Hè? Ja, en dat is het enige wat je kan gebruiken, maar dan ben je al heel ver weg. Is dat je op een gegeven moment kom je bij de boundary, de boeiengrens kom je dan aan. En dan mag je daar ruimte voor gaan vragen. En mag je dus iemand eigenlijk mee overstag nemen. Maar dan zijn we echt al helemaal aan de uiteinde van de baan terechtgekomen. En heb je dus al heel veel verlies genomen. Ja, wat wel heel mooi om te zien is op de track-and-trace beelden. Dan kun je echt heel mooi het verschil in hoogte zien wat er nu gevaren wordt. Je ziet echt inderdaad Zwarte Wief daar gewoon helemaal laag onderuit zakken. De Ebenhazer lijkt ook een beetje in diezelfde lijn uit te komen. Ja, en dan is het de verwisseling die nu helemaal aan de andere kant van het veld gedraaid is naar bakboord. Maar dan is het maar net even de vraag hoe die daar uit gaat komen. Ja, dan moet ik toch ook wel eerlijk zeggen dat ik denk niet dat de Galema-Damme, die hier dan nu eigenlijk in mijn ogen in de beste positie ligt, dit van tevoren had voorspeld. Ik
Ik denk dat dit gewoon een gelukje is. Weinig wind betekent vaak ook wel wisselende wind. Zeker in deze omstandigheden. En dat het ook gewoon een klein beetje geluk is. Maar, dat gezegd hebbende, de Galmerdam had wel een goede start ten opzichte van de Eekje. Ja. En volgens mij ook van de hoop op zegen. En dat geeft je dan inderdaad de macht over dat groepje meteen. En daarmee creëer je inderdaad je eigen ruimte. Zodra je daar als voorlijkste schip gewoon lekker tussenuit knijpt. Ja, dan dat creëert jezelf de ruimte straks ook voor je volgende keuzes. Ja. En dat komt wel weer terug bij het simpele dingen goed doen. Eerst de simpele dingen doen. Een goede start betekent dus in dit geval macht over je groepje. En dan is het spelletje soms ook heel simpel, want waar je nu tegenaan loopt, of in dit geval vaart, ja, daar kun je op anticiperen. En dan ben je dus vrij. En als je inderdaad in een clubje van 3, 4 en je zit daaronder, en dan wordt het alweer een stuk lastiger om in ieder geval je eigen ding te kunnen doen. Ja. Wat nu wel interessant is om te zien, dat ze beginnen nu hier af te vallen. Dat betekent dat de wind daar terug aan het draaien is. Dat zou voor mij een enorme beslissing triggeren van oké, we gaan nu ook aan een overstag denken. Ja, want als je de leiding wil houden in je keuzes, zoals Galmerdam zijnde, dan, ja, als je nu zou gaan in die nieuwe shift die dan iets gunstiger voor je andere boeg wordt, ja, dan zou ik zeggen, pak die vrijheid en wacht dan niet op, even kijken, Zwarte Wierf en 3 gebroeders die daar nog uit die hoek moeten komen. Ja, want ook ten opzichte van de bovenboeien. Daar ben je ook al bijna, denk ik, qua hoogtes. Ja, dat lijkt er wel op. En zeker ook omdat je met tenzij je nu echt iets ziet van oké, ik zie daar meer wind. Oké, dan kan je een verlies nemen en hem erop afvaren. Maar anders is het simpele ding eerst doen. Ja. De slag waarbij je de kortste afstand naar de bovenboei vaart. Dus de draaiing gebruikt om de binnenbocht als het ware te nemen. Is de beste optie. Ja, dan is het toch wel leuk om te zien dat de verwisseling helemaal bovenin over bakboord. Die vaart er toch ongeveer 3,7, 3,8 knopen. Die heeft de richting dan misschien niet heel luxe. Maar in ieder geval wel een windje. En er is maar net even uit welke hoek, want dat is wel iets wat we duidelijk zien. Hè? We gaan redelijk vanuit de voorste groep vanuit 2 hoeken komen. Dus maar net eventjes hoe dat straks uitpakt. En is het dan misschien toch het Zwarte Wierf helemaal als onderste die daar de hoogteklap vanuit het IJsselmeer oppakt. Dat gebeurt inderdaad daar zo meteen rechts in uw beeld. En dan lijken ze daar inderdaad op het stuurboord in ieder geval voor het andere clubje uit te komen. Dat is denk ik de Ebenezer die je daar nu ziet. En dus moet het Zwarte Wierf hier nu rechts komen. Zeker. Dus hier hebben ze prachtig mooi in 1 beeld gevangen. Terwijl als dan Gerrit Stienstra ligt, vorig jaar winnaar hier. Als je dat nu zou doen, dan zou hij zichzelf een goede dienst bewijzen op plek 13 in het klassement. Ja, zeker ook omdat het puntenverschil naar 14 zo klein is. Ja. Daarvoor de Grietje Obers in 2024 met Arjen de Jong. En Jan Overwijk in 2023 met de 2 gebroeders. Toen in de B-klasse. Terwijl we hier in het midden van ons beeld, denk ik, de Ebenezer een rondje zien draaien. Iets rechts van de midden. Daar gaat nu een geit plaatsvinden. Dus die zal ergens voor langs zijn gegaan, denk ik, wat niet helemaal paste. Ja. En dan kunnen we toch voorzichtig zeggen dat het Zwarte Wierf heel goed uit die hoek is gekomen. Ja, die heeft veruit de beste kaart in handen. En dat is toch wel interessant, want dan zie je dus eigenlijk dat het geduld wat ze daar hebben gevonden in die hoek. Oké, we hebben dus een draaiing tegen, maar we denken dat misschien dat een nieuwe wind is gezien. Dat kunnen wij vanaf het beeld hier kunnen we dat niet bepalen. Maar dat het toch bepalend is geweest en dat het doorzet. Je moet hem ook doorzetten, wat we net zeiden. Die middenclub die klimt natuurlijk een beetje. Ja, je enige kans om daar weg te komen is om hem helemaal tot het gaatje de hoek in te beuken. En dan hopen inderdaad dat je, of hopen of zien, dat je tegen een nieuwe shift aanvaart. Dan is de Galmerdam daarachter volgens mij. Dus die... Ja, en wat nu ook het sterke is eigenlijk aan die hoek, is omdat we stuurboord rond gaan. In plaats van bakboord rond. Dus we gaan met de klok mee om de tonnen heen. Geeft dat ook wat meer lucht in die hoek. Want anders heb je daar vrij harde leyline, de denkbeeldige
ideale aan de windse lijn. Waar je het eigenlijk tegenaan vaart en alle meters die je eroverheen vaart, vaar je sowieso, moet je weer terug naar beneden. En nu heb je daar iets meer ruimte, omdat als de wind draait, die leyline meedraait. En je dus de shift ook ten volste kan benutten. Ja. En inderdaad, je komt gewoon uit de goede hoek. Hè. Je hoeft niet nog een keer overstag. Dus het gat wat je hier als Zwarte Wief zijn gaat maken is ook direct best wel grof, denk ik. Het scheepje mooi, je ziet het mooi lopen. Het is echt een heel dun windje. Als je dan ziet wat je toch aan de wind aan snelheid opbouwt, is dat altijd wel, vind ik het altijd nog wel indrukwekkend om te zien. En als de massa 1 keer gaat, dan is het massa is kassa. En zorg dat je in ieder geval ten alle tijde die snelheid houdt. Zo weinig mogelijk sturen in deze ronding ook. Laat het schip echt gewoon lekker op zijn eigen snelheid langzaam om die boei heen gaan. Dus dan is het een ruim eerste plekje voor nu voor het Zwarte Wief. En dan doen ze dat echt heel knap, vind ik. Nogmaals, als promovendus uit de zee gekomen. Als je dan een serie van een 5, een 2, een 3, een 7, een 2, gisteren dan een 12. Dan vaar je gewoon een hele strakke serie in de nieuwe club. Ja, want dat is inderdaad ook zo. Een kampioenschap wordt uiteindelijk gewonnen of verloren op consistentie. Iedereen die wisselend vaart komt vaak toch achteraan. Puntentelling werkt als volgt. De nummer 1 krijgt 0,9 punten. De nummer 2 2 punten. Nummer 3 3 punten. Et cetera. Totdat we bij 16 zijn aangekomen. En degene met de minste punten, die wordt uiteindelijk nummer 1. En over de hele serie mag er 1 afgetrokken worden. Je slechtste wedstrijd. En als je dan consistent vaart, dan weet je ook elke keer dat iemand dan een uitglijder maakt, is dat of de aftrek. En de tweede uitglijder is gewoon meteen heel veel punten wat je erbij pakt. Ja. Dus zo'n consistente serie neerzetten, dat maakt gewoon je wedstrijd. En het is denk ik, als je de meeste zal vragen, het is kampioen worden is mooi. Ik denk dat de meeste de Engelsman toch ook wel als favoriet hadden opgeschreven voor zichzelf. Ik denk als je tegen Jochem Tadema en Johan van Assen zeggen, jullie strijden dit jaar een plekje 2 en 3 in de B, dan hadden ze beide direct de handtekening gezet. Ja. Dus in die zin is inderdaad die constante serie voorin en geen echte uitschieters. Ja, misschien eentje dan naar onderen toe, maar daar kom je gewoon goed mee weg. En dan is zo'n wedstrijd met zulke omstandigheden wel heel lekker als je dan redelijk royaal als een bij de bovenboei komt. Ja. Nou wil dat met deze omstandigheden ook weer niet zoveel zeggen. Want als het gordijntje achter je langzaam dicht gaat, dan lig je daar met je goede gedrag. Ja. Dan zijn ze ook gauw weer bij, hè? Ja, want dat is voor nu inderdaad het grootste gevaar voor het Zwarte Wief. Er komt zo meteen een hele vloot achter je liggen. Dan gaat inderdaad het gordijn dicht. Ja. De wind wordt uit de zeilen genomen. En dan gaat het tempo gewoon er een beetje uit. Dan krijg je een soort harmonica die weer terug in elkaar schuift. Al denk ik dat dit gat, omdat het veld ook best uitgespreid is, toch best wel royaal is. Je kan hier wel een beetje meer vrije wind krijgen. Ja. Het is dan ook even de vraag, hè, als je op kop ligt, ga je de wat extremere hoeken pakken om in ieder geval in die windbanen te blijven? Of zeg je, jongens, het komt zoals het komt, maar ik ga in ieder geval voor de kortste weg. En we zien dat de boeien ook niet heel ver weg liggen. Dus het is een relatief kort rak. Dan zou je toch gewoon zeggen, positioneer je voor de wind redelijk goed, dat je in ieder geval in die wind een beetje blijft. En vaar de kortste weg. Ja, want we zien nu de boeien liggen eigenlijk bij het laatste schip dat nog aan de wind vaart, de westenwind. Daar vlak achter liggen de boeien. En het leek ook eigenlijk meteen alsof als we net naar het beeld keken, de linkerboei veel dichterbij lag. Ja, dat is ook iets waar je gewoon continu naar aan het turen bent, hè. Terwijl we trouwens op plekje 4 de Eelkje 2 zien. Dat is wel voor de mannen uit Eilst wel een mooie opsteken. Die kunnen ze goed gebruiken. En we zien eens een keer de Engelsman niet bij de eerste 6. Dat is ook wel een bijna een nieuwsbericht waardig. Pushmelding waardig. Nou ja, dat komt natuurlijk alles op de start. Dat is logisch. Toch een eind terugvaren met weinig wind. Over een eind terugvaren gesproken. Daar komt dus de westenwind helemaal in het midden van het beeld. Helemaal bovenin
Die moet dus dat halve kruisrak nog door. Omdat ze iets wat aan de late kant of in de gaten hadden of aangeroepen werden dat zij ook een van de teams waren die vals waren. Ja, en dan zit ik met een schijnoog te kijken. Oh ja, ze staan nu op plek 9, dus ze zijn wel veilig qua punten. Ja. Ja, dus het maakt voor hun niet uit of ze de westenwind maakt niet uit of ze degraderen, maar het maakt wel natuurlijk uit voor je totale serie waar je gaat eindigen. Terwijl we hier de bakboord stuurboord zien bij de bovenboei en dan is het de Ebenezer die daar stil en geparkeerd ligt, waar Arne Heerschop nog tussen moet. Ik denk dat hij daar de besparingsmodus wel redelijk aan heeft. Waarom zou je op die manier de protesten nog uitdelen? Aan de andere kant, regels zijn regels. Ja. Maar ik denk dat ze het onderling op deze manier opgelost hebben. Ja. En dat is soms ook prima, hè? Ja. Dat op die manier kan doen. Nou ja, zeker ook in dit soort situaties. Er is geen schade. Er is gewoon een situatie waarbij je als schip wat dan rechten heeft, in dit geval Heerschop, er goed mee wegkomt. Je verliest er eigenlijk niks mee. Het andere schip heeft het wel vrij zwaar, moet ik zeggen. Ja. Maar dan kan je ook gewoon zeggen, nou, het is best zo. Ik heb geen zin om na de wedstrijden nog 2 uur te wachten en dan nog een uur protestprocedure te doen en een hoop gedoe voor een plekje. Ja. Nou ja, en ik denk de grootste boodschap in dat verhaal dat ze zelf hier gewoon het voordeel uitgehaald hebben. Hè, dat de Engelsman daar gewoon voor Dokkum om die boei gaat. Dat ze ook denken, joh, weet je, prima. Ja. Waar ik nu wel heel erg benieuwd naar ben is of het schip wat nu als laatste om de bovenboei komt. Ik ben even aan het... Vraag me af, is dat gerutigeerd? Ja. Die gaat dan denk ik ertussen duwen bij de Ebenezer. En dat mag niet. Want ze zijn al ruim binnen de 3 zones. Ja. En ze gaan nu pas overlap krijgen. En dat mag echt niet. Dus daarin hebben we precies een omgekeerde situatie. Als ik de Ebenezer was, had ik de deur zoveel mogelijk dichtgegooid. En een protest hiervoor ingediend. Want dit kan niet. Nee, absoluut niet. Want die zone die begint eigenlijk opnieuw, hè, bij die spreader. Ja. Dus je hebt 2 keer de situatie. Bij de bovenboei heb je de lengtes rondom. Maar die gelden voor de spreader eigenlijk ook direct weer. Dus je vaart eigenlijk van de ene zone in de andere. Ja. En ze zullen denkbeeldig nog wat overlap met elkaar hebben ook nog. Ja, want wat de Ebenezer hier dan keurig doet, is waar de Hoop op Zegen maakt eigenlijk een te ruime boeironding, maar blijft wel binnen de zone. Maar hij lag vrij voor op de Ebenezer en daardoor moet de Ebenezer buitenom. Ondanks dat er ruimte is, had hij misschien wel binnendoor gekund, maar hij neemt het risico niet. Hij denkt, ik ga gewoon buitenom. Ik doe het volledig volgens de regels. Ja. En dat is waar Wietse Heerschop eigenlijk een overtreding maakt. Maar ik heb geen vlag gezien. En... Misschien is het ook nog de situatie, kijk, als je als Ebenezer het plan hebt om nog even door en hem voor de wind aan bakboord in het veld te leggen. Dat je zegt, ja, weet je, ik kan hier moeilijk mee gaan doen, maar ik wil eigenlijk sowieso de andere kant op. Ja. Ja, dan is er misschien ook weer minder reden om er iets van te maken. Ja. Maar dat vind ik wel een bijzondere beslissing met de boeien zo ver, zo scheef eigenlijk. Het zou niet logisch zijn als dat het plan was. Ja. Ja. Maar goed, dat... Ja. En wat wel goed is om even uit te leggen, zolang er geen vlag wordt getoond, een rode vlag voor het schip en protest wordt geroepen, doen de umpires, de jury op het water, doet ook niks. Het is anders dan bijvoorbeeld bij voetbal, waar een scheidsrechter altijd een situatie beoordeelt. Bij het zeilen is het zo dat hij wordt wel beoordeeld, alleen hij wordt niet per se op gehandeld, tenzij er een protest door een schip wordt aangetekend. En daarin zeg je eigenlijk, deze situatie moet een beoordeling krijgen. En dat zou ook zelfs kunnen betekenen dat degene die protest roept een straf krijgt. Ja, dat kan, hè? Gebeurt ook wel eens, hè? Het gebeurt zeker. Ja, zeker. Of dat allebei een straf krijgen. Dat is helemaal leuk om te zien. Vaak is het, waarom kom je met de koppen tegen elkaar? Is omdat je beide denkt dat je gelijk hebt. Dus er gaat in ieder geval 1 iemand met teleurstelling naar huis. Daarin. Terwijl we volgens mij al redelijk onderweg zijn weer naar de onderboei. En er nog een aantal om de bovenboei moet. Dit is voor de Truije Dwarpen wel tot nu toe een pijnlijke ochtend. Maar die staan op een 4e plekje. Nou, we zeiden vanochtend al even, hè, stel dat er iemand uit de grote A zou stoppen of emigreren of wat ook maar. Ja, dan schuift iedereen een plekje door daaronder. Dus dan zou je als 4e zou je ook
recht hebben op promotie. Altijd goed om daar te staan, maar dat wordt voor Ellen de Vries met de Treije Dwarpen wordt dat toch wat lastiger. Ja, omdat het puntenverschil maar 2 punten is naar Wietse Heerschop, kan dat zomaar met deze wedstrijd verspeeld worden. Ja, en ze hebben al een goede aftrek. Ze hebben al een 14 staan en dat liggen ze nu ook weer. Dus daar komt in dit geval een mooie zak vol punten bij. Wat wel leuk is om zo meteen bij de benedenboei, waar we nu naar schakelen, dan wordt er gekozen welke boei er genomen moet worden. Dat betekent eigenlijk, in dit geval neemt het zwarte wief de boei die naar stuurboord gerond wordt, dus rechtsaf met de klok mee. Je moet tussen de boeien door en kan je naar buiten toe draaien. En hiermee maak je eigenlijk ook meteen de beslissing, ik wil opnieuw terug naar de dijk, waar ze al eerder goed uit wegkwamen. We denken ik denk dat er meer wind is eigenlijk op dit moment. En dan is dat ook weer een overweging. Hè? Met dit weertype, het hogere drukveld is bijna belangrijker dan de richting. Ja, 100%. Eerst maar vooruit varen en dan kijken of we vooruit richting de boei varen. Ja. Nou ja, en ik denk dat 9 van de 10, zolang alle zeiltjes over bakboord hangen, dat 9 van de 10 daar misschien ook wel gevolg gaan geven. Ja. Terwijl je wel ziet dat bij de wimpel bij de 3 gebroeders die langzaam van de andere kant gaat komen. Dus het zou wel voor het kruisdak natuurlijk wel heel leuk zijn als we de 3 gebroeders Schijpt ook, dat die toch de andere boei gaan pakken, lijkt het. Ja, daar lijkt het zeker op. En dan is het natuurlijk wel heel lastig om te zien welke boei hier dichterbij eigenlijk ligt. Eger moet op dit moment iets verder varen. Met waar hij zich daarvoor heeft gepositioneerd. Maar ja, dan komt ook vrije wind weer bij kijken. Als je gewoon hard kan zeilen, hard kan varen, dan ben je al heel blij. Ja, en waarom hij iets verder moet varen is ook omdat hij zich redelijk eerst voorsorteert voor die stuurboordboei. Ja. En nu door het later dan iets meer meters moet maken. Maar toch denkt daar de vrijheid op de andere kant beter te vinden. Ja, en dat is ook het lastige. Je komt om zo'n bovenboei heen en dan moet je eigenlijk al gaan bedenken, waar wil ik naartoe? Omdat die positionering duurt gewoon best wel lang. En door de week heen zie je dat ook bij best wel veel schepen. Eger, moet ik eerlijk zeggen, is daar één van. Dat je er eigenlijk net te laat mee begint. En dan je eigenlijk aan de verkeerde kant van iemand positioneert. En dan bijvoorbeeld in dit geval een plan B boei moet nemen. Dus dat je eigenlijk iets verlies neemt. Ja. En dat zie je ook, want ze lagen eerst echt naast elkaar. En nu is de Gallemadam net de ton rond en Eger moet nog de boei rond. Ja. Dan is het ook op zich, denk ik, windtechnisch wel logischer dat je straks, als die wind komt, die een beetje uit de poort daar vanaf het IJsselmeer komt. Je ziet hem op rechts ook wel een beetje meer wat windwakker richting de dijk. Ja. Dus het is maar net even de vraag hoe zich dat ontwikkelt. Dus zou ik in ieder geval als 3 gebroeders zijn, wat mij betreft niet te ver door. Ja. Want je moet ook gewoon in die zin consolideren op wat je hebt. Als je hier 3 om de boei komt. In hun geval, ze staan op 30 punten. De Treije Dwarpen op 27 en Wietse Heerschop op 29. Nou, voor hun is op dit moment het plekje behouden is een sprongetje naar plek 4. Ja. Nou, en wat ook wel heel mooi is, wat we net in beeld zagen, is de windmolens op de achtergrond. Dat zijn gewoon heel goede cues die je kan gebruiken. Van oké, wat gaat de wind doen? In ieder geval op hoogte en een eind van me vandaan. En het mooie is hier in Lemmer dat we 2 rijen hebben. 1 op de dijk en 1 voor de dijk. En daarin kan je toch wel een klein beetje zien van oké, wat komt er in ieder geval uit die kant? Komt er wat uit die kant? En er staat hier ook 1 windmolen bij het gemaal in de buurt. En die kan je dan ook gebruiken. En op die manier kan je een beetje een plaatje maken van oké, wat is er op afstand? Want de wind komt eigenlijk langzaam altijd met de wind mee naar je toe. De nieuwe wind. En dan kan je een beslissing gaan maken van oké, wat gebeurt er? Want als je het niet op het water kan zien, omdat we in dit geval in de baai varen, dan moet je het op andere manier de informatie verzamelen. Nou ja, dat leuke is ook, kijk, als je naar de taakverdeling aan boord kijkt, iedereen is met zijn eigen taak bezig, zijn eigen onderdeel in het grote spel. De jongens bij de Fox zitten verantwoordelijk voor dat deel, zo heeft ieder zijn taak. Maar je hebt 1 of 2 adviseurs bij de meeste, die eigenlijk continu aan het turen en aan het kijken zijn van jongens, waar kunnen we iets halen, waar kunnen we iets vinden.
Ja, dat blijft altijd interessant. Zeker met dit soort omstandigheden. Ja. Nou, en hier zien we ook het frunskip en de skakel naast Lietse Lies. En Lietse Lies gaat sowieso de andere boei kiezen, dat zien we nu al. Maar dan wordt het toch een klein beetje een gevecht tussen de frunskip met de recht op ruimte, de binnenkant van de boei. Dus die mag zijn eigen boeironding bepalen binnen die 3 scheepslengtes cirkel eromheen. Daar mag je alle ruimte voor pakken? In essentie... Hebben we er ook een limiet aan? Er zit een limiet aan, maar dan gaan we heel erg in een grijs gebied. Want dat heet namelijk de zogeheten proper course. En dat betekent wat is de meest logische ronding die je maakt. Ja. Dus hoe zorg je ervoor dat je toch een beetje minder afstand maakt of snelheid behoudt. Maar daar wordt het al heel erg grijs, want die 2 dingen, de minste afstand is heel hard draaien, maar verlies je al je snelheid. Dus dat is niet per se het snelste om de boei heen. Dus dan krijg je een beetje wat je ziet met de autoracen bijvoorbeeld. Dat ze van heel wijd uit de bocht, dan heel scherp in het midden van de bocht en dan weer heel wijd uit de bocht doen. Om op die manier de snelheid te behouden. En dat zie je hier ook eigenlijk wel gebeuren. Nou ja, dat is een beetje wat ik verwachtte dat misschien zou gebeuren. Kijk, ik denk toch dat Blauwhuis zich een beetje laat piepelen door misschien wel de Skeerkel om toch die krappere lijn te pakken. Absoluut. En ja, dan zie je dat je gewoon, en als Skeerkel zijn ook, kun je denk ik beter nog iets meer wachten op je buitenbocht, op je kans. Je gaat er nu met z'n tweeën zo ruim omheen. Daar haalt niemand profijt uit. Ja. Ja, en dat is ook een beetje het gemene spelletje wat je kan doen. Zeker op het moment dat je daar dan als de schakel naast ligt. Je kan voor die 3 bootlengtes mag je dan frunskip een klein beetje loeven. Dus iets hoger laten sturen dan dat ze eigenlijk willen. Dan kom je in die 3 scheepslengtes, dan moeten ze eigenlijk lager. Want dan moeten ze nog de boei halen, dan moet je mee. Maar door dat te doen creëer je een soort dynamische omgeving waarin je ruimte tussen jou en het andere schip kan maken. En bijvoorbeeld iemand in een hoekje kan duwen om een ingewikkeldere boeironding te maken. En daar hopelijk iets van winst uit te kunnen behalen. Ja, het is echt niet allemaal zo vriendelijk als dat het lijkt. Er zitten heus wel wat kleine steekjes onder water en wat dingetjes wat je met elkaar uit kan halen. Terwijl helemaal links boven in beeld het Zwarte Wierf nu naar stuurboord gaat. En helemaal rechts bovenin in beeld is het Erik van der Hoef met de 3 gebroeders die echt helemaal naar de dijk toe vaart. Maar die zit daar in een hele klimmende klap, hè, daar in die hoek. Absoluut, ja. Je ziet hem heel erg qua hoogte heel erg oplopen. Of dat hij zich langzaam oplijnt voor een rustige overstag bij de wal. Daar gaat het uiteindelijk wel in eindigen, denk ik. Maar ja. Hoe kom je dan in je nieuwe richting een boei uit daar? Ja, dat is natuurlijk ook een beetje de vraag nu, wat is de strategie erachter? Van Eger ben ik daar eigenlijk wel benieuwd naar, want van Zwarte Wierf is het vrij duidelijk. We gaan naar het gat toe, daar denken we dat de meeste wind zit. Daar gaan we gewoon voor, punt. Ja. Maar van Eger ben ik dan wel benieuwd of hij nu dan niet mee is gegaan omdat hij dan door het veld heen moest, waar minder wind is. En ook misschien het aantal overstagen probeert te minimaliseren. Door gewoon een hele lange slag te maken, dan moet hij nog 2 overstagen maken, want dan gaat stuurboord rond. En elke overstag kost gewoon, bij deze wind kost het ook nog wel, denk ik, 2 bootlengtes, misschien 3. Nou ja, het is gewoon duur. Het is duur. Ja. En als het lonend is dat prima. Maar dat is altijd wel even de vraag. We hier de Zwarte Wierf in beeld alweer een beetje zien klimmen. Zowel in snelheid als in hoogte. De Zwarte Wierf vaart daar ongeveer 3,5 knoop. Terwijl de 3 gebroeders dat helemaal bovenin net niet haalt. Ja. Wat leuk is om hier bij de benedenboei te zien is dat de Verwisseling het eigenlijk heel slim heeft aangepakt ten opzichte van Heerschop. Wat hij heeft gedaan, heeft hij best wel lang hem over de andere boeg gehouden. Ervoor gezorgd dat er eigenlijk niet naar de boei toegevaren kon worden door de andere schepen. Heeft daarna zijn eigen ruimte genomen en komt nu een heel klein beetje te laat aan de wind bij de tonrond. Maar dat is een stuk beter dan de boeironding die we hiervoor hebben gezien. En ook zien we dat Heerschop er ook gewoon niet bij, Anne Heerschop er gewoon eigenlijk ook niet echt bij kan komen. Ondanks dat ze eigenlijk naast elkaar lagen. Ja. Het vervolg is natuurlijk wel goed. Hè? Je ziet Anne Heerschop hier nu wel die boeironding maken die eigenlijk wenselijk is als je voor die kant wil gaan. Want als je daarheen wil, dan zal het ook een lange klap worden, normaal gesproken. Nou, dan wil je in ieder geval die hoogte uit je treintje hebben om in ieder geval mee te kunnen komen.
Ja, want zonder dat hoogteverschil als het ware, dat noemen we hoogteverschil, dat is eigenlijk in dit geval kijken we heel mooi van recht achter alle afstand die je naar rechts toe maakt. En dat is puur gericht op ervoor zorgen dat de wind die uit de zeilen van degene die voor je ligt komt, dat je niet die in jouw zeilen krijgt, waardoor je een negatievere hoek hebt en dus lager moet zeilen en uiteindelijk onder diegene eindigt. Ja, dat is belangrijk. Je ziet het verschil wat Arne hier in hoogte ten opzichte van de verwisseling pakt. En dat doe je eigenlijk feitelijk gewoon met die boei, met het, simpele dingen goed doen. Komen we weer. Ja. Boeirondingen moeten goed, start moet goed. En je moet gewoon op een aanwinste koers varen. Nou, als je die drie dingen al onder controle zou hebben vandaag, dan pak je al zeker ten opzichte van de rest een aantal plekken. Nou ja, en je ziet het hier ook rechts in beeld. Precies het omgekeerde is waar. Daar hebben we de Ebenezer voor de Hoop op Zee liggen. En de Hoop op Zee heeft daar een vrij strakke boeironding gemaakt. Die heeft heel veel snelheid verloren. Heeft geen hoogte kunnen winnen, want de Ebenezer had een best oké boeironding. Zat dus al best hoog. En dan zie je gewoon hoe hard ze er eigenlijk op aan het vallen zijn. En dan gaat het gewoon hard. En als je dat in je eerste stuk al niet... Als je daar in je eerste stuk al niet van kan profiteren, dan wordt het gewoon een hele tour om daar in ieder geval die kant op te gaan. Terwijl we straks richting bovenboei over bakboord de 3 gebroeders zien komen en over stuurboord het Zwarte Wief. Wat zou Gerrit de Vries hier aan doen zijn met zo'n ruime boeironding? Ja, dat is... Daar heb ik geen antwoord op, Manus. Nee, sorry. Ik ook niet. Soms ben ik even stil. Maar, even vraagtekens. Ja, want inderdaad, alle ruimte en voor niemand last. Dus in dat geval zou je zeggen, waarom doe je dit en wat is de reden? Ja, maar ik vraag me dan af of er niet iets mis is. Ja, het zou ook nog kunnen, hè? Het is niet... Blijven ook, denk ik, stil liggen bij de benedenton. Als ik zo op de trekker een beetje kijk, ik zie de snelheid eruit gaan. Misschien hebben ze problemen. Zou kunnen. Ja, dat is natuurlijk ook het lastige met zeilen. Je moet je materiaal op orde hebben, je moet je mensen moet je op orde hebben, je moet kennis aan boord hebben, je moet tactisch moet je kunnen handelen, strategisch ten opzichte van de vloot. Je regels moet je kennen. Het is zo'n divers spelletje wat dat betreft. Dat maakt het ook, vind ik, uniek om met die scootjes te varen. Ieder op zijn eigen snelheid. Had het vanochtend al even over jou. Bij jou gaat het allemaal iets sneller. Ieder is zijn eigen discipline op zijn eigen schip. Maar het ultieme leuke aan het scootjesielen is dat je gewoon met toch wel grotendeels tradities te maken hebt. Maar ook gewoon met de teamsport. Je zit met 14, 15, met harde wind soms 16, 17 man aan boord. Ja, je kan gewoon merken, als er een schakeltje ontbreekt, je merkt het gelijk. En om een voorbeeld te geven van het schip gewoon goed op zijn trim liggen met de zwaarden, die kun je verstellen. Iets naar voren, iets naar achteren. Soms is een 5 centimeter op een schakel in je zwaarden is een wezenlijk verschil in sturen. En dat maakt het zo mooi als het allemaal lukt. En ik denk dat Wietse dat kan onderstrepen, wat ze natuurlijk deze week met de vrouw Jantje gedaan hebben. Als het allemaal lukt en dan gaat elke dag gaat het weer. En die starts gaan allemaal goed. En op een gegeven moment kom je in een soort flow. Dan denk je, laat maar komen. Het komt wel weer. En dan heb je vertrouwen in wat je doet. Ja, dat is wel, als je dat met z'n allen kan delen, de achterban erbij en een hele week met elkaar op pad bent, dan kom je op een gegeven moment inderdaad in een soort flow dat je denkt, dit kan niet meer kapot. Ja, is prachtig is dat. Dat maakt het mooi. Ja, we hebben net de Zwarte Wief hier om de boventon zien komen. En hier heeft Eger toch echt best wel een goede slag gemaakt, vind ik. Ja. Ik denk dat het heel erg te maken heeft met dat hij gewoon een vlaag heeft gezien, daarin is gaan varen en dat heeft vol kunnen houden. En ja, minder overstagen, dat helpt. Ja, en daarmee een plekje gebakt ten opzichte van Gallemedammen. Ook al is dat niet heel erg ruim, want ze liggen nog mooi dicht bij elkaar. Maar het gaat om de knikkers en dan is elk puntje is er één. Simon van der Lingen van de Gallemedammen nu op een 8e plek. Die eigenlijk ook gewoon een heel sneaky strak kampioenschap vaart. Jongens zijn er ook druk en veel mee bezig. Met materialen bezig, vernieuwen. Kijken wat er beter kan. Ambitieus. Dus het is voor zo'n team ook prachtig om te zien.
We krijgen te horen en zien dat ook dat de rattenstaart op dit moment op het startschip hangt. Ik denk dat dat geldt voor de kleine A. Dat we de uitstel hangen. Daarvoor moeten we het bord op het startschip even kunnen zien. Maar mijn vermoeden is dat we nu gewoon de wedstrijd van de B aan het varen zijn. En ondertussen zitten we ongeveer op de starttijd van de kleine A. En dat ze de kleine A dus laten wachten tot de B helemaal is gefinished. En ik ga ook even zo met een schuin oog naar de voorspellingen kijken. Maar dit is als niet voorspeld. Maar de wind blijft gewoon in ieder geval tot nu toe goed staan. Ja, en dat is op zo'n dag, is net wat je terecht in het begin zei. Alles wat je krijgt, benut het. En dat is wel een groot compliment, vind ik, aan de organisatie altijd. We schakelen hier supersnel. We waren net op het meer eventjes wat interviewtjes afnemen. En onder andere even op het startschip. Om even te praten hoe ze over deze dag denken en wat de verwachtingen zijn. En er komt gewoon op een gegeven moment een windje vanaf het IJsselmeer opzetten. En dan word je... dan stap je weer in je bootje en dan gaan vanuit hun organisatie gaan alle bootjes vliegen over het meer. En dan gaat iedereen zijn ding weer doen. En 10, 20 minuten later ligt er een baan in en dan gaan we het gewoon weer proberen. Dus dat is... En met succes. Ja, absoluut. Tot nu toe zeker. Ja. En als dat een beetje zo blijft, dan heb je toch in die zin de helft van de klasse vandaag straks alweer afgerond. Ja. Dus dat is wel dat een pluim waard. Ja. Absoluut. En dat is ook grappig om te zien tijdens het interview dat er wordt gezegd... dan zou ik normaal gesproken nu zeggen dat we wat gaan doen. Ja. Klein beetje suggestief van, we zijn dat eigenlijk al aan het doen. We zijn er al mee bezig. Terwijl we hier zien dat inderdaad de Gallemerdammer, die moet hier uitwijken voor een bakboordschip. En dat is tevens voor hun denk ik een mooie kans en mogelijkheid om ook even iets anders te doen dan de voorganger. Ja, het is voor de Lietse Lies. Wordt er uitgeweken. Lietse Lies die dan wel behoorlijk royaal op de 4e plek lijkt te varen. Of we missen nog één op onze stream. Nee. Blauwhuus is ergens... of we hebben hem niet. Of hij komt er nog ergens tussendoor. Maar dat het eerste eeuwtje die rondkomt. Het eerste eeuwtje 2 inderdaad. Houdt goed stand. Nogmaals, doet goede zaken voor het klassement. Is voor hun ook een mooie opsteker. Terwijl hier dan inderdaad Gallemerdam inmiddels weer naar bakboord terug is voor de wind. Ik denk dat ze het nu op het Zwarte Wief al heel erg relaxed hebben. Ja. We zijn los. We zijn aan het eind van de nummer 2 vandaan. We zitten in de wind. Nou ja, klassementstechnisch is de Lietse Lies best behoorlijk wat meters achter je. Dus stel nou dat je hier nog naar een plekje 3 zou gaan, is dat ook geen drama. Dus daar zou wel wat ontspanning in kunnen komen. Ja. Alhoewel dat natuurlijk nooit heel handig is in dit soort wedstrijden. Nou ja, dat mis je iedereen. Maar... De ontspanning is misschien goed, maar niet dat je overmoedig wordt of niet meer oplet. Maar wel dat er tijd is voor een flesje water is natuurlijk wel, ja. is wel heel prettig. Of een snoepie voor de wind, een klein snoepie. Ja, snoepie. Dan krijgen we hier zo meteen inderdaad Lietse Lies. En dan zal de Frunskip, het Blauwhuus, daar normaal gesproken ook nog mee in de buurt komen. Het zal zo meteen ergens vanuit de rechterkant van uw beeld naar binnen komen. Hier de Blauwhuusters. Vroeger herkenbaar aan hun kieletje. Overgenomen van de Blauwhuister dakkapel. Maar inmiddels toch in de gewone zeilkleren aan boord. Ik zal nooit weer vergeten dat we Lemmerhooi een keer zeilden. Een wedstrijd in het voorseizoen. En kwamen de Blauwhuisters tegen. Allemaal in een Friese vlagkiel. En dan pakt een man een trompet uit het luik. En die begint daar het Fries volkslied te blazen. Op een windstille dag met Lemmerhooi. Nou, dat zijn toch dingen dat... dat blijf je toch bij. Ja. Leuk. Hier de Lietse Lies, die dus Blauwhuus en de Scheerkel heeft gepakt in het rak. Ja, knap. En dan toch ook elke wedstrijd zijn plekjes wel weer naar voren pakt. Ja. Als hij er niet al ligt. Ik denk dat het eerlijk gezegd ook best snelheidsgebonden is. Ja, zou heel best goed kunnen. Best een snel schip.
Zeker met dit weer. Zeker met dit weer. Ik heb ook het idee dat de bemanning er heel erg op gejaagd is ook. Ik denk dat allemaal natuurlijk om snelheid te bewaren. Maar zeker met deze wind, dat ze hier best goed in zijn. Ja. En dat zie je inderdaad ook wel door de week heen. Als het wat minder waait en ze liggen iets minder goed, dan zie je ze gewoon toch wel de mogelijkheid hebben om naar voren te kunnen varen door zo'n veld heen. Ja, en voor hun geldt inderdaad hetzelfde. Hè? De constante serie als nieuwe deelnemer in de B-klasse met een 2, een 3, een 8, een 3, een 5 en dan gisteren ook een 13. Ja. En dan lig je vandaag gewoon weer lig je er gewoon heel goed tussen. Dus die doen het gewoon heel constant en goed. Ja. Dan hoef je niet alle wedstrijden te winnen. Dat kan ook niet, want dat heeft iemand anders gedaan. Maar om een klassement te varen is inderdaad die goede serie is gewoon belangrijk om die te varen. Constante factor voorin. Nou ja, je zag net ook dat ze iets langer door moesten varen bij de bovenboei. Om even om de Inkelsman denk ik heen te gaan. Denk ik ook. Uit die hoek. Gewoon om ervoor te zorgen, want misschien dat het was gelukt voorlangs, maar dan ben je heel veel risico aan het nemen op protest en ander gedoe. Denk aan je serie. Ja. Je verliest er geen plek op, want we zien hier pas de nummer 6 om de ton komen, dus er zit best even een gaatje tussen. Geen paniek. Eerst even gewoon netjes varen, komt het goed. Ja, het is gewoon belangrijk om gewoon ook de constante dingen te doen. Hè. Soms gewoon je verlies te nemen is gewoon, voor sommigen is dat heel lastig. Maar gewoon 1 plekje verlies. Gisteren was natuurlijk een mooi voorbeeld met de Grote Pier. Die duikt in een gat en dat had achteraf niet gehoeven. Dan is toch ergens de grilligheid om niks weg te willen geven. Ja, je kan zeker met discussies prima eens even achter iemand langs. Als dat betekent dat je in je opleiding naar je nieuwe klap daar gewoon wel weer de goede aansluiting in pakt. Mm-hmm. Het accepteren van even wat minder. En ja, ze hebben nog wel wat voorvalletjes van gezien afgelopen week. Dat deel best nog wel eens gevoelig ligt. Ja, nou ja, zeker met emotie, de wil om te winnen. En dan een keus maken die of net wel of net niet kan, is gewoon echt heel moeilijk. En zeker omdat er dan ook nog alle aspecten van het zeilen bij komen kijken. Je moet je moet het schip goed begrijpen hoe het handelt. Je moet communicatie moet je goed hebben. Iedereen moet zijn eigen taak goed uitvoeren om dan maar die precisie te halen. Er zit een stukje spanning, een stukje emotie op. Ja. In een aantal situaties. Ja, dat is toch altijd wel wat het hele spelletje zo interessant maakt. Dat alles in een team op de goede manier op elkaar aansluit. Dat is misschien een mooi bruggetje als we het over het team hebben. Wij werken hier deze week op dit schip natuurlijk ook met een groot team aan mensen die dit ook allemaal prachtig vinden om te doen. En daar hebben we als het goed is een kleine kennismaking bij. We stappen hier om boord van De Sjoerd, het mediaskip van de IFK-STV. Onder kijkcijfer Sjen weet dan heel plots meestal wat IFK-STV is. Maar wat gebeurt er nou eigenlijk achter de schermen? Wij nemen je mee. Goedemiddag, ik ben Sjoerd, op De Sjoerd. En ik ben deze week de skipper op dit schip. Maar volgens mij ben je net al in de skipper. Nee, ik durf nog een beetje commentaar aan, dat durf ik nog. En wat vies ervan? Ja, alle jaar hartstikke leuk. Alle jaar leuke meesken, alle jaar leuke dingen. Dus alles is leuk. Waar bist je en wat is die rol hier op een shoot? Nou, hoi, ik ben Ramiro en ik ben de regisseur en eigenlijk de producent van IFK-STV. Dus alles wat op televisie is, dat regel ik. En ik zwaar ervoor het meestal op hecht te blijven van het scootsseizoen, West best op de wereld. Maar ik vind het eigenlijk nog leuker om een heel leuk, enthousiast team te doen. Om een team was eigenlijk bij elkaar zest in een weekend een geoliede machine te laten wijzen. Meestal door het vrijwillig, meestal door het maar meer waar, maar goed waar. Meestal met chinslagen goed om en aan positieve dingen. En we evalueren elke dag. Ik vind het heel leuk dat we dat als een leuk team doen. Ja. Mijn naam is Ricardo. Ik ben verantwoordelijk voor het camerawerk op de rift. En wat vind je nou het allerleukste aan zo'n dag? Ja, gewoon het IFKS in zijn algemeen is gewoon fantastisch. Dus je zit lekker op het water, je komt echt op de VIP-plek, oftewel je zit ook echt bij de actie. Je maakt het gewoon echt mee. Het is heel anders dan dat je op de zijkant zit. Ik praat alles onderkoor, dus we nog altijd maar de dij op starten. En dan willen we even een nijbeskorging van de eerste wedstrijd en een voorbeskorging van de komende wedstrijd.
En dan hopelijk kan ik bij een skipper aan boord, die het woon had, van de grote A-klasse. En dan sluiten we daar nog aan mijn nieuwskorging. Mijn naam is Jordi. Ik ben Mauro. En wij zorgen voor de droneopnames die jullie terugzien in de livestream. Ik ben Jens Jongsma en ik ben commentator en analist op de Sjoerd. Dat houdt in dat wij heel mooi de wedstrijd in Schenk kennen, van heel dichtbij. Maar dat we zeker verslaan mij, dat we mensen informeren mij hoe het is gebeurd. Ik ben Klaas Brouwer, ik kom uit de Gasper en ik ben vrijwilliger bij IFKS Televisie. En ik jij dat dit hier het eerste jaar is. Wat vies ervan? Het is hartstikke leuk om te doen. Ik vaar wat mensen in de weer. Ik ben Dante en ik ik sta hier boven op de hoogwerker. En ik ben verantwoordelijk voor de overzichtsshots die gemaakt worden van de wedstrijden. Ik vind het heel leuk om zo hoog op te staan. Het kan af en toe ook wel fris zijn, maar we hebben over het algemeen dit jaar wel goed weer. Ik ben Sam en ik ben hier floor manager. Ik zorg dat alles geregeld wordt hier. Ik zorg dat Mike op de goede plek staat. Ik zorg dat de regie alles heeft wat ze nodig hebben. Dat als er iets uitvalt, dat ik het oplos. Ik ben de hele dag op het water om iPhones op te hangen op de scootjes. Ik ga naar het startschip voor een camera. Ik ben Reitse en ik ben vooral de gluesman. En ik regel de replay. Wat er komt bij Shen is dat we van tevoren al glueschecks doen. Met alle kabels lissen. Met zwaar dat de mensen binnen die kunnen interviewd worden. En ondertussen zijn we alle keer aan het regelen dat wanneer er een bepaalde rip online komt, dat we dan het goede glue erbij hebben. Zodat we bijvoorbeeld de winnaars goed kunnen jaren. Nou, waar ben je en wat doe je eigenlijk op de Sjoerd? Ja, ik ben Laura en ik ben Iris. En wij zijn de social reporters van IFKS TV. Ja, dan beginnen we met Laura en Iris en we eindigen met Laura en Iris. Laura en Iris ben ik verantwoordelijk voor al het lekkere eten wat wij krijgen. Dus we zijn haar op alle manieren dankbaar. En zij is het heel mooi om de hele crew een beetje in beeld te brengen. Uiteindelijk missen we natuurlijk nog een aantal. Die er heel wisselend, ik als commentatoren, oordeel maar elke dag weer bij binnen. Maar het is super leuk en gemoedelijk om dat met elkaar te doen. Nou betrap ik me dus zelf erop dat ik in een keer Fries moet praten ga. Maar dus we gaan weer eventjes terug. Terwijl, jij hebt nieuws hè, geloof ik. Nou ja, we zijn nu. We hebben net het 2 schoten gehoord. Dat betekent dat de finish erin is gelegd. En dan is het zwarte wief om de laatste benedenboei gekomen en zijn we aan het laatste kruisvak begonnen. Dus we gaan zien hier in beeld aan de rechterkant zien we het zwarte wief net overstag gegaan is. Op 2 lijkt op dit moment nog de 3 gebroeders te liggen. En Gallemedam heeft de andere boei genomen. Dus die zal ergens hier links in het midden in beeld liggen. Ik denk eigenlijk dat dit ook wel zo gaat blijven, moet ik eerlijk bekennen. Misschien dat het nog wat spannend wordt tussen Gallemedam en 3 gebroeders, maar... Ja, de gaten zeker bij de eerste 3 zijn wel redelijk groot. Maar zeker naar de rest toe is het groot. Dus voor hun 3 is het ook... Ja, daar hangt ook niet zo heel veel meer vanaf. Buiten natuurlijk een goede klassering. Dus je kan misschien nog een gokje wagen wat Gallemedam doet. Ik denk wel laatste boei. Nogmaals, dat vullen we eventjes in. We peren hem de hoek in waar de rest niet heen gaat. En als het windje daar ontstaat en dan komt hij. Nou ja, dan... Het is net als bij voetbal dat je voorzet geeft en dan vliegt erin. Dan zeg je, dat was de bedoeling. Dan kom je altijd mee weg. Ja. Nou ja, dat is natuurlijk ook. Met zeilen zijn we heel veel aan het voorspellen. Zeker aan boord. Ik vind dat zelf als commentator lastiger dan als ik aan boord ben. Maar aan boord heb je veel meer gevoel met wat er gebeurt. Maar inderdaad, je bent alleen maar aan het voorspellen. En je kan altijd zeggen, nou, zoals mijn oma altijd zei, als je alles van tevoren weet, dan kan je met een kwartje de wereld rond. Ja. Achteraf kan je natuurlijk altijd zeggen, dat hebben we heel goed gezien, terwijl het gewoon geluk was. En dan is het altijd maar aan de ander om af te vragen of je gelijk hebt. Nee, wat het heel erg leuk is om te zien, ook zeker met al deze schepen, is dat... Omdat er zoveel wordt nagedacht over wat de wind gaat doen, zie je ook wel veel dingen dat er toch wel een bepaald soort consensus ontstaat. Dus hier ook, we zoeken de hoeken een beetje op. We hebben misschien wat wind gezien. Ik zit ook heel even een beetje te spieken hier, want we zien het middenveld ligt eigenlijk nog best wel heel dicht bij elkaar. Ja. Ik ben nog wel benieuwd wat er zo meteen bij de benedenton gaat gebeuren. Want het lijkt of hier kijken we nu ergens een beetje in het midden inderdaad. Dit ligt allemaal best dicht bij elkaar. En als we daar dan zo meteen bij de boei uit gaan komen, dan wordt het eigenlijk best wel spannend. Daar gaan best wel veel plekjes kunnen schuiven, denk ik. Ja, en het andere grappige is om te zien dat
de Galemerdammen op de track and trace te zien. Die vaart aan een snelheid van 4,6 knopen. Nou, die hebben we vandaag nog niet gehad. Die is hier tussendoor de voor de winterschepen links in beeld, komt die aan de wind alweer aan. Ja, dan zien we die snelheden, die haalt het Zwarte Wierf in ieder geval niet. Die is alweer een keer extra overstag gegaan. En die verdedigt nu weer op de Drie Gebroeders. Dus die vliegen echt gezamenlijk één hoek in. Maar het Zwarte Wierf dus met een extra overstag daartussenin. Ja, stel nou dat de Galemerdammer daar het windje houdt. En hij zou inderdaad nog een keer een beetje uit de bocht schieten qua richting daar. Ja, dan zijn die snelheden op 10 minuten kruisrak varen bij wijze van een knoop harder dan je collega's. Dat gaat best hard. Absoluut. Ja, dan maak je zo een verschil van een meter of 80. En als je dan zeker op het Zwarte Wierf nog 2 extra overstagen, dat is ook nog eens 100 meter wat je ermee verliest. Als je dat een beetje gaat plussen minnen met elkaar, dan... Er hoeft er maar weinig draaiing in te zitten. Je hebt in ieder geval die 180 meter heb je dan in de pocket. En een draaiing van 5 graden op zo'n kruisvak is ook al gauw 100 meter wat je ermee wint. We rekenen het trouwens in meters, omdat het ingewikkeld is om het anders uit te drukken. Want je kan het wel in tijd uitdrukken, maar dan moet je snelheid wordt dan een factor van zichzelf. Dat werkt niet zo goed. Nou zit ik rekenkundig helemaal sterk in elkaar, dus ik geloof je meteen. Maar het is inderdaad, om een overzicht te krijgen, is het wel leuk om te plussen en te minnen inderdaad wat de een aan snelheid meer heeft en wat de ander met 2 keer draaien verliest. En de voorsprong die ze op elkaar hebben. En dan zou je rekentechnisch zeggen dat ze misschien wat dichterbij gaan komen straks. Ja. Maar de richting bepaalt eigenlijk het grootste effect, hè? De richting is op zo'n afstand zeker het grootste effect. Als je 5 graden draaiing hebt, dan ga je daar gewoon snel echt heel veel meters mee maken. Want dan krijg je eigenlijk een beetje het effect of je op een kruisrak van, nou wat zou het zijn, een kilometer. Of je dan eigenlijk constant de binnenbocht op iemand draait. Of constant de buitenbocht. En dat gaat gewoon een heel groot verschil maken. En wat ook wel dat ze door de wind zijn, hè? De Galemerdammen. Ja. Dus dat is... Het is inderdaad straks afwachten hoe ze met elkaar uit gaan komen. Ja, en dan zien we hier nu Blauwhuis voor de schakel langs steken. Om toch naar die ton te komen. Ik denk dat dat eigenlijk wel ook gewoon gaat lukken. Ja, het schildje qua tonronding. Terwijl hier de IFKS, de kleine A, alvast aan het inzeilen is. Lietse Famke, Herke Bosma. Thuiswedstrijd in Lemmer. Zal er ook op gebrand zijn om nog een mooie klassering neer te zetten. Maar met zo'n boeironding inderdaad, wat Blauwhuis doet. Je lijnt hem echt wat meer in snelheid op een ruim minste koers op. In plaats van dat je helemaal van voor de wind nog naar aan de wind moet. Is die opbouw in snelheid en druk is beter. Ja. Feitelijk. Ja. Ja, dan zie je ook dat ze het hier voorlangs gewoon hebben gehaald. En op snelheid aan de wind strak bij een boei uitkomen. En het dus daarmee de schakel heel erg moeilijk maken. Die toch hier best strak om de ton probeert te draaien. En waar we het net over hadden. Eigenlijk niet die hoogte ten opzichte van die ander kunnen winnen. En dan gaat het toch wel lastig worden voor de schakel om daar die lijn te gaan houden. Wat wel heel grappig is om te zeggen. Alle afstanden die we noemen zijn eigenlijk afstanden ten opzichte van een schip wat gewoon ideaal rechtdoor blijft varen. Dus dat er niks verandert. Dus wat we dan bijvoorbeeld hier zien als we het hebben over het verschil wat er wordt gemaakt. Ik denk dat de Frunskip hier misschien een halve knoop harder kan varen zo. Als ten opzichte van de schakel in dan een vuile wind. Ja. En een halve knoop, dan ga je toch wel gauw aan op zo'n kruisvak. Wat zou het zijn? 60 meter misschien? Ja, als je dat eens een 10 minuten kwartier doet. Zo. En dat zijn vaak van die onbewuste momenten. Hè? Je ligt daarachter en je denkt, ik kan mooi op een leiboldertje of loefboldertje van mijn voorganger. Ik kan mooi de hoogte houden. Maar ondertussen wordt die afstand... ja, want we zien hier nu 1,5 scheepslengte, zeg maar. Maar ik durf een beetje te maken dat voordat ze overstag gaan dat het 3,5 is of zo. Ja. Het gaat echt heel rap. Dat loopt gewoon op. Terwijl we inderdaad helemaal boven in beeld richting de ontknoping gaan. Van en deze laatste wedstrijd, maar ook uiteindelijk het kampioenschap in de B-klasse. Terwijl we hier de gekroonde kampioen al in beeld zien natuurlijk. Maar hier de strijd om de dagwinst met het Zwarte Wierf, Johan van As als schipper. Bemanning
Sinds hij schipper is ook met kleine wijzigingen aangebracht. Enthousiaste ploeg. Ook wat wedstrijdzeilers om hem heen. Adviseur Timo Engelsma, bekend uit de jeugdklassen. In het wedstrijdzeilen ook altijd goed gevaren. Dus dat is ook leuk dat dat soort jongens daar mooi aan meedoen. En dit is sowieso leuk, hè? Die mengeling van mensen en liefhebbers uit allerlei hoeken en klassen. Die toch de breedte van de scootjes toch versterkt. Ja, ik vond dat ook altijd het leukste, dat ik bij de scootjes terecht ben gekomen, zeg maar. Omdat ik uit het professioneel zeilen kom, dus echt een andere hoek. Daar heb je alleen maar mensen die het gewoon dag in dag uit doen. En hier kom je inderdaad in een ploeg met de ene is lasser, de andere is accountant. Ja. Iedereen heeft ook allemaal zijn eigen inbreng erin, zijn eigen plezier. En dat komt allemaal samen en dan is het, dat vind ik prachtig om te zien, zo'n gemeendedeler. Ja, het is echt een hele leuke samensmelting. In dit geval van ongeveer 70 schepen bij elkaar, denk ik. Als je ziet in Sloot ook, wat je daar aan mensen bij elkaar vindt. Het is gewoon een grote collectieve club. Prachtig. Zien jullie nu wel dat Eger met de 3 gebroeders wat lager vaart dan het Zwarte Wief? En daardoor heel dicht op de Gallemedamme uitkomt. Sorry, ik was even het woord kwijt. Zou die voorsorteren op een volgende bakboord-stuurboord richting een finish? Dat hij denkt, ik neem hier inderdaad mijn verlies, waar we het net over hadden. Ja. En dan moet ik over bakboord terug en dan komt de Gallemedamme over stuurboord. Nou ja, het ding is, als je nu het niet haalt, het heeft ook geen zin om nu dan te gaan denken, ik ga nu overstag. Dan geef je alle macht uit handen. Dus ik zou ook gewoon dan daarop gokken. Ja, het is wel een beetje op hoop gericht. Omdat je daarvoor heel strak achterlangs moet. Een klein beetje meer snelheid moet proberen te halen. Dan moet je nog een extra overstag maken. Aan het einde dan tenminste. Dus je moet echt voor iemand uitkomen om een overstag te kunnen dwingen eerst. En dan daarna dus een voorrangssituatie als het ware te creëren. En hier zien we het Zwarte Wief eerste worden. Ja, dat is echt super knap. Je ziet ook de opluchting, denk ik ook. Van joh, we hebben het gewoon geflikt. Yeah. Ja. Want die stellen zich, mits er geen gekke dingen meer gebeuren met keuringen en toestanden. Want elk schip kan willekeurig nog na de finish geroepen worden om gekeurd te worden. En dat doen ze eigenlijk de hele competitie door. Nou ja, uitgesloten dat daar gekke dingen uitkomen, is het voor hun een prachtige competitie geweest. Sluiten ze af met een eerste plekje, die hadden ze nog niet. Maar dan komen ze met 19,9 punten op een prachtige tweede plek in de B-klasse. En dat is gewoon heel knap gedaan. Ja. Ja, en daar zie je ook, historisch gezien moet je ongeveer een 2 en een klein beetje gemiddeld varen, wil je kampioen worden. En dit is wat dat betreft vrij uniek kampioenschap, dat we zowel in de B en de A zien dat er gewoon eigenlijk zoveel eerste plekjes gevaren worden, dat het gewoon een enorme uitschieter is. Terwijl ik weet eigenlijk niet, in de C is dat niet zo'n uitschieter. Wel een beetje, maar daar werd er toch iets meer nog om geknokt. Ja, ze hadden ook iets dichter op elkaar. Dan zie je ook dat die hele breedte in de top dan ook iets dichter op elkaar zit. Ja. Gaat Eger hier nog stokje steken voor het tweede plekje van de Gallemedamme, is de vraag. Ja, dit wordt heel spannend, denk ik. Het ziet er niet heel goed uit voor ze, maar ze komen nog net uit een overstag. Dus dat is het lastige dan. Maar ze hoeven maar een heel klein vlaagje te hebben. En je ligt er gewoon met recht op voorrang voor. En dan moeten ze eerst uitwijken. Krijgt hem nog iets beter ook. Krijgt hem nog beter. En dan is de grote truc nu om gewoon het er voor de ander zo slecht mogelijk uit te laten zien eigenlijk. Hij hoeft eigenlijk alleen maar te denken, ik ga het niet halen. En ik denk inderdaad dat Gallemedamme denkt, oh nee, dat gaat niet. En omhoog moet. Want dat betekent dat ze moeten uitwijken. En uiteindelijk dus door de wind moet. En uiteindelijk dus door de wind moet. Dan krijgt Eger hier de ruimte om zijn moment te kiezen om over de lijn te gaan. En dat moet hij even slim timen. Want als je dat doet, je komt nu heel dicht bij de Gallemedamme uit. En als je dan te lang mee wacht, dan verlies je gewoon te veel snelheid. Dus als ik hun was, zou ik nu even rustig tot 5 tellen en dan overstag gaan. Ik denk dat je het moment
misschien al wel eerder was. Hè, op het moment dat zij de draaien echt helemaal volledig afmaken. Ja, dan kun jij al in een Haakse lijn gewoon naar de boei toe. Nou ja, nu ga je toch nog een beetje gelijk op. Ze zullen de betere snelheid hebben en uiteindelijk ja, ze komen nu ook over de lijn. Er wel onderdoor schieten. Dus dan hebben ze dit gewoon hartstikke goed gedaan. Ja, keurig. Nou, en wat het lastige natuurlijk is zeker voor een jury, is je wil niet op het moment dat iemand anders dan nog aan het uitwijken is, mag je niet van koers veranderen. Dus dat is wat ze hier gewoon echt heel keurig hebben gedaan. Ze hebben er echt op afgevaren, de situatie afgedwongen en nu ook daarmee het plekje gepakt. Ja, en is dan de Gallemerdammen net op tijd op gang? Ja, ja. Zeker. Nou, dat is ook blij. Van harte gegund. Ja, hebben ze het heel goed gedaan. Hè? Ook de 3 gebroeders Egen van der Hoeven en bemanning. Die begonnen natuurlijk heel pittig met een 9 en een 12. En dat was natuurlijk niet fijn. Daarna 2 keer een 4e plekje en 8 en 5. Je eindigt hier met een 2e plekje. En ik denk dat ze daarmee inderdaad naar plekje 4 in het klassement gaan. Nog wel goed om te melden dat Eelkje 2 hiermee sowieso zijn lijfsbehoud veilig stelt. Absoluut. Dus zo hebben we allerlei heel knap gevaren ook hoor, deze wedstrijd. Want ze hebben volgens mij ook nog steeds een plekje naar voren gevaren. Kijk ik zo even. Ja, nee, die zijn elke keer wel ja, het is elke keer hetzelfde gebleven. 4 gebleven. Dus dat, zo hebben we allerlei belangen en zaken in een wedstrijd. Maar dat kan Maaike nog mooi even samenvatten en nabespreken. Ik wil jou bedanken. Ik vond het hartstikke leuk. Ik wil jou bedanken. Ik heb enorm genoten van deze wedstrijd. En ik hoop dat we nog 2 mooie wedstrijden kunnen gaan zien. Daar gaan we voor. Gaan we nu naar Maaike. Ja, dankjewel. En dankjewel ook voor je commentaar. Scootje het Zwarte Wief wint het de B-klasse. En is tweede in het klassement. Want de kampioen die is al bekend in deze klasse. Dat is Orne Heerskop. En die wint mooi de Engelsman. Die is er al bekend. We hebben beroemdsjoen op deze wedstrijd. Mooi Johan van der Meulen en racer Pieter Herma. Die zullen dadelijk het commentaar van de Lietse A. Maar we hebben even naar deze wedstrijd zien. Johan van As, die wint het. Wat een wedstrijd. Ja, ik vond het een mooie wedstrijd. Het was heel bijzonder. Hij wint 5 individuele valse starten. Nou, dat zie je eigenlijk nooit. Hoe dat ook hij dan een algeheel vals. Dus blijkbaar kon ze het op het stadskip een goed zien. Dat is 5 vals winnen. Dus dat was heel bijzonder. En dan P1, de Westenwind, die was heel let in de gaten. Dus die draaide heel jelwaarde maar. Moet je helemaal weer waarom naar de start. Ja, dat is natuurlijk helemaal kansloos. De Westenwind ja. Onder de oren, ja. Ja, dat is maar alleen maar teleurstelling wijzen daar aan boord. Dat ze dat terugkrijgen. Ja, als je dat zal let, hè, je moet natuurlijk altijd even naar de verre kijken zien, ben ik vals. Maar goed, als het helemaal onder pin en zit, kiest soms toch al die oorskippen, kiest dat stadskip net zien, dan kiest die noemers net zien. En dan, ja, dat is natuurlijk verschrikkelijk als je dat zal let erachter komen. Wat het wel gauw in de gaten hier wie de Engelsman, maar hij had spietig genoeg voor hem geen clean sheet meer hellen, alleen maar eentjes. Ja, wat is het voor de wedstrijd wel mooier als er nou een oor wint? Ja, uiteraard natuurlijk. We wel wat street zijn en er wie natuurlijk weinig street, maar noem maar één van de week. Dus dat is toch leuk dat ze. Ik even in achterhoede knokken matten en dan slagen ze dan toch Joet net om helemaal naar voren te varen. Nee. Nou, dus het Zwarte Wief wint Joet, komt daar mooi tweede in het klassement te lezen. Tweede in het klassement is dan de Lietse Lies, mooi Jochem Tadema in zijn bemanning. En die heeft een tweede plakje, die heeft Joet net in de top meisield. Nee, maar ja, goed. Het is een klassement, hè. Dus uiteindelijk, Joert is het uiteindelijk net belangrijk om te winnen. Het gaat om het klassement en uiteindelijk is dat het belangrijkste voor jullie in de feesttent. Want dan word je namelijk op het podium. Ja, en het is wel mooi. Het is hetzelfde podium als Vlinie hier in de C-klasse. Alleen dat de noemers een 2 en 3 hebben even wisselen, hè? Ja, dus dat zei ik wel wat. En los van dat is een skipper, zou je hartstikke goed zielen kennen. Hij is ik wel goede skippen. En ja, ik ben al een keer kampioen geweest in Grutte A, dus dat hopt in één keer van C naar de B naar de A. Ja, dus dat is een goede nieuwe lichting, zat Orne Heerskop het zelf mooi zei. Ja, als we dan dadelijk nooit de Lietse A gaan, het is een verrassing eigenlijk, ja, Johan, dat we nou nog winnen of net, want het wie net voorspeld. Nee, het wie net voorspeld, maar ja, wat we hadden hebben en dat we een beetje richting Enkhuizen joggen, ja, dan komt nog prima winnen wat mij betreft. Dus ik zou zeggen, gas erop en starten we die hap. Want zo de kampioenen is al bekend, Sander Meter, maar toen nummers 12 tot en met 6, die kan al je nog 12 aftreden worden. Dus die strijden nog om een podiumplak. Dus volgens mij wordt het hartstikke spannend. Wauw, en welke scootjes hebben we het dan? Dat is het allereerste scootje,
Wat gaan we er meer? Rens pakt even het listje erbij. Even een... Zwanenblom zit er nog bij, volgens mij. Dat wordt wel heel moeilijk voor de Zwanenblom. Ja. Ook even te hollen. Liets Famke? Liets Famke ik nog natuurlijk, ja. Hoe koek die vierde? Ja. Die kan al je nog... De Orde Engelina. Precies, Zit hier in het? Of treden kan die nog worden. Dus, Gouden Mascoutje natuurlijk ook nog. Ja, dus er zijn nog genoeg kanshebbers voor de nummers 2 en 3, voor een plakje op het podium. Ja, en daar wil je natuurlijk bij wezen. Wat voor waar, het is licht waar, welk scootje heeft daar profijt van? Nou, dat vind ik moeilijk te zeggen. Ik dacht altijd dat het de naaidij altijd een heel licht skip kwam. Maar goed, Sint-Wurm met die gewichten is dat natuurlijk een beetje oors. Maar die naaituig, ik weet niet of ze daar goed met lichte wien zullen kunnen. Dus ja, ik denk wel dat Sander meet ik gewoon hoe het werk van ons zullen wel. En dat skipje droeg heel lekker en maar weinig wien. Maar ja, die slaan we nog heel even over, want die had zien plak in het klassement of het Tjenne natuurlijk. Nou goed, zullen we dan maar op een lemster zien zetten? Het Lietse Famke, Herke Bosma hier. Lietse Famke, op thuiswetter? Ja, ik jou zit een beetje thuiswetter van die. Ja, nou dat zou heel mooi wezen. Geldt dat ik voor die race, Pieter? Nou, ik vind eigenlijk dat de Zwanenblom hier eigenlijk goed wel weer eens even voor ons mij. En ja, dus dat zou me wel wat waard wezen dat de Zwanenblom hier weer eens even voor ons hield. Ja, degraderen, dat ken het in deze klasse. Er zitten wel een heel soort scootjes in. Komt er een moment dat er een promoveer-degradeer systeem in komt? Of, Ja, ik weet niet precies wat de regel is, maar we hebben wel eens een jontje aan. En toen zitten ze volgens mij bij de IFK's op de wip om een Lietse A, Lietse B. Dat kan wel, hè. Dus als het meer dan volle wordt en het past maar in een baan, dan splitsen ze die hek. Maar het is nooit gebeurd. Dan stappen we totaal weer in en het is altijd in een klasse geweest. Maar het kan wel. Ja. Nou, we houden het nou nog gewoon mooi bij de Lietse A. We zijn benieuwd wat er dadelijk mooi de vriendschap op het podium komt. En als de laatste hier binnenkomen van de B-klasse, dan zullen we dadelijk dus naar de Lietse A-wedstrijd.
IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren. Slaapschepen groeit. En daarom zijn we op zoek naar nieuwe collega's die met ons mee willen bouwen aan bijzondere projecten op en rond het water. Binnen onze organisatie hebben we verschillende vacatures. Van techniek en projectmanagement tot financiën en planning. Ben jij op zoek naar een nieuwe uitdaging waarin je jezelf kan ontwikkelen? Solliciteer en groei met ons mee. Als je je bijl nooit slijpt, word je een oude man met een botte bijl. Als het te laat is, slijpt iemand hem voor je. Dan ontdek je hoeveel sneller het al die tijd had gekund. En dan wil je de verloren jaren inhalen. Wees geen botte bijl. Slijp je digitale gereedschap. Studio1.nl. Alles onder één dak, dat is Campernet. Als dealer van Hymer, Carrado, Eriba en LMC vindt u bij ons een ruime keuze aan nieuwe en jong gebruikte campers. Maar ook voor onderhoud, reparaties en accessoires bent u van harte welkom. Zo heeft u alles voor uw camper onder één dak. Alles zien? Kom naar Drachten. Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hegel Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hegel Buiten, de buiteninrichters in Hommets. Wij maken buiten mooi. FOV. Jouw leverancier in kwaliteitsverf, coatings, non-paint en elektrisch gereedschap. We helpen bij de keuze van het juiste verfsysteem en we maken scherpe calculaties. Met meer dan 10.000 producten op voorraad kunnen we altijd snel leveren. FOV, professionele verfoplossingen. Voor elk project. Meidje die kleer voor het grootste zielevenement van het jaar. Van 1 tot en met 8 augustus brengen wij het Scootseziel dichtbij. 64 scootjes, 4 klassen, in 6 verschillende plakken, 28 wedstrijden. Maak je het mooi, vanuit de kant, het wetter of wijstek best. Feel de street, de passie en de emotie. Dit is de IFKS. Geef voor alle info naar ifks.frl en onze social media. Grutsk. Wij zijn trots op ieder project. En het gaat ons niet alleen maar om het eindresultaat, maar ook de weg ernaartoe. Immers, om een droom tot leven te laten komen, moet je het zelf aanpakken. Op je eigen manier. Bij Kooi wachten we niet af. We willen de kartrekker zijn, ook in duurzaamheid. Want beveiligen is meer dan opletten. Het is verantwoordelijkheid nemen voor mensen, voor morgen. Het Kooistadion deed het voor. En voor iedereen die volgt, is de lat hoger gelegd. Kooi. Rest assured for a secure and sustainable future. In de haven van Harlingen, waar zwaar werk de routine is. Al 20 jaar staat KTF klaar voor hijswerk en transport dat niet vanzelf gaat. Van bruggen tot windmolens,
Van scheepskasco's tot superjachten. Kranen tot 500 ton. Speciaal transport door heel Europa. KTF Harlingen, waar kracht en vakmanschap samenkomen. Een superjacht dat de wereld rondvaart begint niet op zee, maar hier in het hart van Friesland bij Talsma Shipyards bouwen we de basis met staal, toewijding en vakmanschap. Van luxe op de Middellandse Zee tot werkschepen die waken over ons water. Achter ieder schip staan mensen met Friese nuchterheid en een hart voor het vak. Talsma Shipyards. We are shipbuilders. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren. Mooi, daar zijn we weer bij de Lietse A-klasse. De laatste dag, Lemmer 2, de finale dag. Ja, dat is, je wordt rekening geblazen voor de nummers 2 onder mij 3 de podiumplekken. Streden nog 4 skippen, 2 tot en met 6. Maar het eerste plakje, dat is duidelijk, want er komt geen inheel wedstrijd. Nee, we hebben nog even gecheckt. Ja. De eerste plakje Sandermeter. Mijn naam is Johan van der Meulen. Ik ben Reinse Herma. En wij zullen hem dus een beetje even helemaal op de hichte houden van wat er gebeurt in die Lietse A-klasse. Met name de nummers 2 tot en met 6 op dit moment in het klassement. Maar die mensen al hier nog kans op een podiumplak. Sorry, is de op een delbaan. Die is van de morgen bij de B Ekwest. Er stiet toch gewoon een heel rustig windje. Maar hij komt wel stabiel uit het westen van de Iselmar. En dan hij een mooie op een delbaan. Die vaar ik in tussen hier het strand richting de Vaargeul bij de sluis. En de start die leidt er al in. Ja, we zorgen dat de eerste zich al wat positioneren op de start. Ja, maar dit hele lichte waar is het echt van belang dat je op die bij de start bent. Dat zou ik hebben, een minuut. De gras van de skip en Lisse al richting de lijn. Er zit nog heel mooi nog een romte bij de pin. Dus je kan hier onderin nog mooi starten. Maar goed, het is nog 1 minuut 20 seconden voordat je staat te matten. Ja, helemaal links in beeld zien we de Friesland. Die is er nog net helemaal bij. Hier zien we hem, die zit echt op het kwadrietje. De tijd zal leren, gaat al wat naar de lijn daar. Dicht bij het stadsgebied weer hier. En dan is het de 1 minuut zullen we wel komen. Daar weer er al. Dat is wel mooi. De zorgen we eentje die al over de lijn is. Inderdaad, ja. Ik denk dat het de Tietsel is. Denk ik, ja. Die is al vals. Die water door de welvaart. Die zit onder hem. Waat hij omhoog twong richting de lijn, als ik het goed zeg. Ja. En dan loeven wij het verlei. Dan mat je omhoog en dan ben je vals. En dan kun je maar beter je verlies nemen. Ja, het is nog zaak voor de Tietsel leren om zo gauw mogelijk Bob het startschip deel te varen en weer on te sluiten achter die beide skippen die daarachter liggen. En dan kun je misschien nog een beetje goed meidje. Hier zien we de welvaart dan, die gaat zijn heug drukt, hè? Was het zei het, ja. Maar dit wordt een minderstart van de Tietsel leren, dat is wel duidelijk. Maar we zien er achterin nog 3 skippen die ook heel leeg liggen bij het startskip. Ja, die ben ook al te let. Maar goed, we hebben dan een stuk of 4. Dat is niet mooi, precies. En daar het startskip. En je helemaal bij de pin zien we even mij Sander meter. En daarachter... Individueel valse start. Dan is dat even... Nieuwsgierig om te zien wat van... Ja, dat zal natuurlijk voor Tietsel leren wezen. Ja, nummer 5. Ja. Maar dat hebben ze zelf ook al in de gaten. En dat hebben ze natuurlijk even geleerd van de morgen, van de B. Ja. Daar hebben we een... nummer 5. Ja, Daniel de Bruyne van de Tietsel leren. Ja. Officieel.
Van de morgen bij de B zeggen we 5 skippen te let. Waarbij de westenwind het pas heel let in de gaten hier. En zoals we nou zeggen bij de finish, it did not start hier zelfs. Ja, wat ik zei dat het Sander Meter weer, het is die orenpiepster, dat liet ze hier weer heel mooi bij de pin vond. En dat vind ik het heel mooi. Want de start lijkt toch echt een beetje bij de pin, zat het nou liggen. Dat zeg je straks nog wel roze worden, maar... Ja, maar van de morgen zeg je eigenlijk in de B dat degene die bij de pin starten, die gaan heel gauw naar de dik van de Noordoostpolder. En daar liggen, daar voel ik van de morgen toch wat beter dan aan de orenkant van de maat. Ja. Je zorgt hier echt wel wat, dat liet ze bij ligt. Het krijgt wat heugen te varen dan die skippen er bovenin. Ja, daarachter zit Gautam met een Naidai. En natuurlijk is het fantastisch dat Litsebern op koppelen met Gautam en een Naidai. Die strijden ik nog een podium plakken. Dus die sim ik al heel goed in de gaten houden. Voorlopig heeft de Naidai Gautam gewoon nog klem. Daarachter zit de hoop op zegen. En dat Litse Famke liep het net helemaal goed in de stad bij te komen. Hè? Ja, daarvoor leidt Abbegeer. Nog die leidt Boppen de Naidai hier het Abbegeerse scootje. Nu zullen we de broek ophouden. Die is wat verontzakt in het klassement de laatste dagen. Maar je ziet er in het begin heel mooi bij. Ja, we zorgen dat het Gautam scootje hier rechts die grienen toch helemaal fort zakkert. Ja. Je kreeg wat vuile wien van het Litse Bern, zak het wat fort. Ja. Naidai gaat er wat oerheen, het nam meer vuile wien. Ja, nu zit zij toch echt helemaal klem. Ja, dat is net de bedoeling, want ze zit op het vierde plakje. En wordt ze naar het podium, dan moet ze... Als ze nou hoort, wat Abbegeerse scootje kind stuurboord voor het Litse Famkedel. Ja, die gaat hier als eerste start de stuurboordslag in. Ik ben heel benieuwd dat die kent de Vadel natuurlijk. Hè, dat is, Maar zou de Naidai dan meegaan of zou die eigen slag terugzien? Ja, dat is altijd de vraag op zo'n laatste wedstrijd in Lemmer. Heb je heel veel de neiging om te varen op je concurrenten. Dus dan ga je er achteraan of je ziek je ze op. Ja. En ja, Johan, wat zou die tactiek wezen? Kies die een eigen paard of kies dan toch... Nou ja, het hangt denk ik vanaf, wat is die minste wedstrijd? Want in dit hele clubje die nog op het podium varen kan, met volgens mij Herke Bosma een hele comfortabele positie met een minste resultaat van een 5e plakje. Hij staat er gewoon 12 trouwens op dit. Henk Frankenaar bedoel ik. Die gang je door start. Die had als 5e een ouwloeker als een 5e plak. Als ouwloeker een 5e plak. Dat houdt hem een heel comfortabele plak. Dus die kan ik mooi vrij zielen. Weinig druk erop. Zo die 4 punten erbij krijgen. Dan is die 12 of treden. Dat hangt even vanaf wat de rest doet. Maar die zielt volgens mij heel comfortabel. Ze hebben ook wel eens gewoon voorgaande jaren dat ze toch wat les zien van zenuwen. Naar ik begrepen. Dat ze een krekboet naar het podium voelen. Nou, dat zal net gebeuren met Abbegeerse scootje. Maar even een antwoord op die vraag. Het hing het helemaal van de aftrekker af. Want stel dat is nou een kijk als Henk Frankenaar. En die directe concurrent had een hele midden wedstrijd. Dan kan ik besluiten maar zijn 12 en kussen te zien. Dat is natuurlijk een truc, hè. Dat je zit wel eens in de middenmoord. Ik zie daar inderdaad helemaal fort. Ik jou die een heel soort punt. Ik krijg kijk. Of Urk, de kerst ik lekker vis halen. Eerst maar naar Rotterdamse hoek. Maar in ieder geval, dat is een tactiek. Zullen we net zo vaak eigenlijk, mag ik zeggen. Het is een agressieve manier van varen, maar goed, ja. Ja, dat is natuurlijk best wel lastig. Want dat Loefwijk Vallei en het bovenste skip die mij hem heugje. Die denk nou, de groep, ik ga nog start, dan is het klaar natuurlijk. Hè. Dus er zit wel risico's aan. Zorg dat het Litse Bern helemaal trof had tot de vaargeul. Tot de dik. Je moet vlak voor de vaargeul lezen de redactonties. En daar moet je verplicht door stag. Je mag net de vaargeul in. Nee, en dan kun je ruimte voor de wal vregen. In dit geval is dat net nodig. Dus je wil... dat daarachter ik het Gautam scootje, maar die zitten wat onder. We krijgen ik al zo hier wat minder gong. Ik get nog even stag. Nou, de neiging is dan van zijn Gautam scootje, als ik dan toch even een beetje terugvaar, dan kan ik hem krijg uit de vuile wien, de smarige wien, van
van de Lietse baan heel je. Maar ja, dan heb je kans dat je de vaak wil ingaan. Dat iemand zegt, ja, je bent boeten het wedstrijdveld. En dat is disqualificeerd geweest. Ja, en ze zitten daarvoor ik te leeg. Dat we in dit geval echt net slagen. Maar goed, het Abbegeerste scootje die zo weer nou toch een kop game. Vorig jaar had hij alle talsmen gewonnen, weer kampioen. Het jaar daarvoor hetzelfde recept, hè. Toen Erik won weer echt kampioen. En daarvoor, in 23 had het Koutermans scootje hier won. In 23, dat show je hier in beeld. Maar toen nog mijn skipper Andries Brouwer. Je zult zien terug in de SKS. Het scootje van Langbar. Maar zo dan toch Henk Franken worden dit hier. Daarmee is zijn tweede plakje natuurlijk wel heel bot veilig stelt. Zijn tweede plakje in het klassement uiteraard. Litse Famke en Sander Meter, beide in de stuurbootslag. Sander Meter met de vriendschap. Sander Meter had een reerde vaan, Bopping. Zo staat de race? Ja, daar zie ik direct naar te zien. Ik zou net weten, waarom staan knal reerde vaan misschien niet. Een boos de koer, maar. Ja, ik weet dat het in de SKS net mee, dan mag die blauw weg. Ja. Nou, wat we bij de stroomreis nog wel eens door is, wat reflecterend materiaal als vaan. Want dan kun je 's nachts even de boeslampen erop zetten en dan weet je 's nachts ook goed je silematten, maar goed, bij varen Oedij. Dus. Nou, dat hier juist, dat misschien haast het nodig, hè, in de grote A, maar ja. Nou, ik heb wel eens lezen dat in die Lemstrakenwereld, dat als het een blauwe vaan is, dan is het een skip wat eigenlijk beroepsvaart is en reed. En dan is het eigenlijk een jachtje. Dat klopt. Dus dat eigenlijk het Sander Meter vindt dat hij op een jachtje zielt. Ja. En daarom is ik in de SKS verplicht blauw, hè? Maar dan reed die blauwe ding aan het begin. Ja. Nou, misschien is het een jachtje voor hem. Ik weet het net. Ja, daar heb ik eerst een scootje helemaal aan de bakbordskant. Die je links in het beeld, die is alweer hoe stag op bakbord. Ja. Richting de boppenkant. En hoe komt het nu bij het Lietse Baan? Hè? We zitten aan boord bij... volgens mij bij de Lietse Baan. Dus ik ben heel benieuwd hoe zij dat doen. Ja, dus juist dit Abbegeerste scootje komen. Die had natuurlijk het zeil op bakbord. Ze is het denk ik net verdeel kennen. Nou, je kiest deze camerapositie een keer als zien of die wolf net wal eet. Want op die manier kun je zien of je voordeel of achterdeel gaat. Maar ik zag aan de achterkant niks gebeuren. Liets beetje. Ja, dit ziet er nog wel heel aardig uit inderdaad. Misschien keer het toch wel krek voordeel. Want hij liep het inderdaad wat achter te varen. En dan zou hij de krek voordeel kunnen. Van deze camerapositie. Ja, nou dat is ook ongeveer waar het Siermas natuurlijk. Ja. We zitten eerste rang, hè? Zo. Ja. En als wij straks bij de tonnen binnen, dan maar we... Kunnen we al een beetje rekening? Of je dat toch te betiert? Nee, we kunnen rekening wat we willen, Johan. Ja, dat is toch heel goed, die zei dus. Het is een beetje slow tv, dus maar we kunnen toch elke keer weer het fictieve... Ja, lekker speculeren hoe die podium plakken. Het is natuurlijk, het gaat net alleen om het podium hier in de tenten. Maar minstens zo belangrijk, de 3 winnaars van alle klassen, die lezen Joen in de kom. Ja. Van een beetje in de kom. En dat is een fantastisch evenement. De mensen die dat nooit meemaken, die het nou wel ontharken binnen, want zien binnen, kom naar Lemmer van een beetje. Je ziet trouwens inderdaad dat naar daarachter. En het draait voort mij. Ja. Dat had natuurlijk ook wat stuur wat eronder, dus precies. De rechte manoeuvre. Doet een verdedigende manoeuvre, fotostaag. Wil ze naar daar en dan liet ze Famke nog een stukje trossielen. En dan komen die natuurlijk wat dichter bij de ton uit. En dat zeggen we trouwens ook nog in de B. Hè? Dus dat die ton er bovenin, stuurboot ronde, is toch altijd wel een... dat is toch wel weer tactisch spannend, hè? Ja, maar de Lietse band is wel vrij betiet door Stakong. Die zal dus tegelijkertijd met het Abbegeerste scootje beide nog een stuurboot klapje met je maken. Nou, als ze 4 keer nog uiteren binnen, dan redden ze dat op. En dan zullen we daarachter, redelijk dicht achter de Abbegeerste en de Lietse band beginnen. Dat is dan nevens mij
de Lutgerdina Smeltenkop. Ja. Zit er ook heel aardig bij, hoor. Ik ben heel benieuwd hoe het uitkomt bij de tonnen, want je gaat natuurlijk heel langzaam. Je zult het Lietse Famke of de Nijendij zal maar een vraagje krijgen. De oren bij de skip, meer joks in beeld, maar toen start. Nou, dan komt het speel heel dicht bij elkaar. Dus ik doe nou op dit moment nog absoluut net te voorspellen waar het eerst om de tonnen komt. Maar degene die toch wel, ik nog net zien heb, maar volgens mij op de track and trace show dat die toch wel wat achterom leidt, dat is de Zwanneblom. En de Zwanneblom leidt nog 16 klassement, kan in theorie echt nog op het podium komen. Maar dan moet ze al naar voren zielen. Dan moet ze uit winnen. Ja. En dat ligt er nog net op. En zo weer dat het je gewoon nog waait, hè? Dat, Oh, ja, het bakboord op en daar. Ja. Dus je moet inderdaad Lietse Bern heb ik een scootje nog een stuurboord klapmeidje. Dan heb ik een scootje met wachtje. Ja, iedereen met een stuurboord omheen, hè? Dus ja, waarom is er nog een stuurboord klapmeidje? En het Lietse Bern dwingt eigenlijk Abergeese scootje om terug te varen. Ja. Die kennen we net hoe stag. Dus ik get wel hoe stag nou, maar dat is een stuurboord achter de helmaten. Maar wat fantastisch, dat Lietse Bern je staat goed bij dat. En daar komt een bakboordskippen om. Dit wordt vol... Oké, ja. En toch zullen we Joost Stuyvesant met de avontuur, die mengt zich daar in. Die draait nou... Die krijgt van de broek ophalen daar. Ja, ik denk het wel. Ja. Dan draait hij daar tussen. En dan komen je dus 4 skippen op bakboord doen. En dan hebben we dan het Abergeese scootje en het Lietse Bern op stuurboord. En dan lijkt het je wij dat ze daar vaardel kennen. Maar het is altijd wel spannend. Zo, daar Lietse Bern hoor. Ja. En als de wiener wat uitgeet, ze komt natuurlijk wat in de leiden van uw skip. Maar ze heeft het voordeel dat ze gong gaan. Ja. Ze horen gong. En, ze kennen verdeel. Ja. De rest mat nog Oostag. En zij hadden Oostag natuurlijk al jeder gaan en ben jeder op gong komen. Ik jij de zucht van verlichting haast daar. Ja. ik ben zo wat opgelucht. Ja. Ja. Het Abergeese scootje als ja, die kon direct naar verdelen. Dus ik moet sowieso makkelijk. Hè? Dan zit we een beetje te drillen hier. Maar... Een beetje spannend, maatje. Ja. En zo van deze club skippen wat je omkomt, had het Lietse Famke natuurlijk de beste uitgangspositie. Ja, die kennen we. Houdt de rest klem. Ja. En die pakt hier het tredder. Als tredder de bobbelton. Maar de Nijendij draait toch? Ja, maar die heeft natuurlijk geen jocht van wij. Hè? Ik heb het wel heel optimistisch om zo te draaien. Ja. Maar jij al wat grap in de garage, want het Famke valt gewoon terug. Die mij gewoon terug varen en ik denk dat ze dat doen en die dwingen de Nijendij de oorkant weer uit. Dit gaat. Ja, dit is heel optimistisch van de Nijendij om dit. Nee, ze gaan toch hoestig. Oké. Ja, je moet ook om die tonnen heen, hè? Dus. Ja, maar het Lietse Famke mij ze gewoon even. Ja, het is kiezen of delen, hè? Van de wil ik. Alleen dat dek om de vriendschap al om. Ja, en die prikt hem dan om de tonnen heen. Ja. Maar dat doen ze nog net. Nee, maar die had ik het zeilenbakboord. Oei. Komt wel heel dicht bij elkaar. Hij wie wat let in hoe stag. Ja, dit is... van een meter, ja. Baltje erbij. Nou. Baltje erbij. Nou, een rondje draaien. Ja. Boom. Ja. Hij helpt hem wel even de bocht om, maar... Wie is er dat een beetje ontkomen? Misschien bij het Lietse Famke? Of... Ja. Natuurlijk alle kanten op zien bluwen. Ben jij er niks, hè? Ben jij er niks? Nee. Ik denk dat Sander Meter echt geen zin heeft om naar de protestkamer te gaan familie. Nee, die had wel zin in wat anders. Maar los daarvan, je kan natuurlijk ook denken even ik ben net heel raar aan mijn tonnen met z'n beiden. En de ene had zelfs de oren naar wat hoop in mijn drukje. Ja, dat is wel heel creatief interpreteren van de regels. Of eigenlijk de regels net hanteren. Maar goed, ze best zelf baas. Ja, de umpire die leidt wel in de buurt, maar als net iemand vindt dat er wat fout is, dan bloedt die umpire lezen dat er leidt.
En dat is het mooie van dit rustige waar. Je doet er een bongeltje tussen. Ja. Hoe weet ik net, te lakken naar de tijd. Nee, en we zoeken daar trouwens, heel verrassend, als zandammeton in de Friesland. Ja. Skipje uit Snits. Skipper Sebastian Miltner, die zit werk meer onder water dan boven water. Werkt bij de marine onder water. Maar nou vindt het spel aardig druwende te houden hier. Dit draait het klaverke hoop op zegen van Ruud Vlieger draait er omheen. En nou, dan zullen we nog heel even de situatie met Sander Meter en Herke Boskma. Keurige bandje ertussen. Niks aan de hand, maar zij jet het natuurlijk net. Ja. Maar goed, maar hoe ontsteert het? Hè? Ja, dit is wel grappig om te zeggen, maar deze situatie... Als Sander moet nou ook zeggen, ik moest hoe stag, omdat dat stond in het paardlijst hoe stuurboord. Maar op het moment van aanvaring, wisten ze beide... Kiest ik zeggen, Sander Meter, die komt ertussen, ze gaat hoe stag, had in hoe stag geen ruggen. Maar goed. Maar ik vind het Stuart Bakboord is dit al voor standaard. Dat is leidend. Leidend. Ja, zeker. In de protestkamer zo waarschijnlijk het lietse famke het onderspit delven. En Sander Meter zeggen, ik moest hoe stag. Ja. Door luisteren in het paard. Ik moest uitwerken om een aanvaring te vermijden. Is niet helemaal gelukt, helaas. Nou, maar goed, Cecile al je mooi verder hier in de Lemsterbaai. Nou, dat werd wel aardig raast. Ja, dit in de was. Is er al omheen de goud. Maar Scootje die lijkt net meer echt op een podiumkoers, nevens mij. Dan zit hier toch wel in het achtereind van het veld. Dus het is juist maar dat een stukje dus een beetje op de tweede lijn bij de start, dan is dit het gevolg. Ik in de Lietse A-klasse. Dus al die skipjes zijn wel aardig om elkaar wegen. Hier en daar wat uitzonderen. Maar de meeste skipjes hebben ongeveer dezelfde capaciteiten. Maar we zorgen wel dat het goud en mijn scootje hier als trekkende vat. En Zwanneblom als viertjende. Ja. En Johan, als we naar het klassement joggen. Dan, wat houdt dat dan in? Dat is een goede vraag. Ik dacht dat Stoon vertrekken. Ja, ik ben ondertussen... maar ze komen op deze manier net op het podium. Nee. Dat is weer... Zou ik het wel berekenen, maar verhoor het niks rond. Nou, dan houden we net, zullen we nog even net rekenen. Wacht, zullen we nog even... Nee, dat wordt al even een rondje. Oh, heb ik hier aanstand dan. Ja. Maar het wel op rekenen. Weer de Famkes die kijkt en die gaat heel strak aan mijn ton en de tijd zult leren. Doet hij nog in dat gat. Ik denk dat Pieter Jansma wel op die het voet is. En dan ontsteert ik een gat, dus wij hebben soms een stuk net wel. Of toch erachterdeel. Ik heb er toch keurig achterdeel. Ja. Daar is de opstekker. Maar de dobbelstits is in het zeil. Die het zandje in de lissen. We hebben mis wat bij de stad gebeuren, maar ze zien de opgaande lijn deze week aardig te pakken. En ik, dus dat is altijd het mooie van Lids A, je hebt klassementen bovenin, wij hebben vaak een klassement in het midden, klassementen achterin die onderling echt nog wel belangrijk zijn. Dus dat zullen we aanstaan punt nog even bijpakken. Want onderin ziet het echt redelijk dicht bij elkaar. En daar is dan uitslag gezoerd. Echt van belang. Om toch een paar plakjes het linkerrijtje. Zo, de Zwanneblom hier links in beeld trouwens de orenkant het zien. Ik weet dat krijg wat daar de bedoeling van is, maar dat zo kennen dat ze een rondje draaien omdat ze iets verkeerd in hebben. Had ik daar verder helemaal niks van jet, maar zult nooit beeld uit. Jennersdag, draai een rondje. Ja. En sluit achterom. Nou, nog net, want het kanonnetje komt er nog om. Ja, dat is exact. Ja.
Ja, nou zorgen we heel mooi dat het veld breed uitwaaiert naar de onderwindse ton. Ze beziek je al hun eigen vlaag wat te krijgen, vrije wind. Zie ik even de vraag of je de ruchter op de linkerton pakken, tactisch besjoen, maar eerst word je natuurlijk zo vlug mogelijk naar onderen toe. En je zorgt hier bijvoorbeeld heel mooi dat de opstekker de tijd bezieken de wind uit de zeil te nemen, de tijd zal leren, die loeft nog wat verderop achter de 12 famkesdeel, dus die wil helemaal naar de rechterkant van het veld om vrije wind te zieken. Ik denk dat de koprenner van dit moment het Lietse Band natief van de rechtertonnen gaat. Dat lijkt me de meest logische optie. Ja, tactisch besjongen is de linkertonnen altijd het beste, want dan heb je de stuurbootslag als eerst en dan hou je de bakbootslag oer. Maar Joert, ja, dan lijkt het de wind toch wel weer wat bij de dik te lezen, bij de vaargeul. Ja, en dan moet je de rechtertonnen hebben en dan kun je daar een slag langs de wal nemen. Ja, en het is stuurbootronde, hè. Dat is krak even oors bovenin. Dat scheelt een oerstag of net. En als het een beetje vrij voorlijst, dan is dat helemaal net zo gek om die kant op te gaan natuurlijk. Dus haal je de loerte er al uit. En dan, dan is die kant uit. En de vraag is even dat de allereerste scootje, wat die dan gaat. Gaat die erom, achterom? Of, dat gaat er achterom, hè. Dat is wel weer duidelijk. En denken ze van, nou, hebben ze zoveel zelfvertrouwen dat ze denken van, nou, wij pakken ze, of zijn ze tevreden met hun 12 plakje? Ja, want als we nou, zoals nou liep, dan is het klassement in 12 wel heel duidelijk, Johan. Ja, dat verhoor het net, hè. Nevens wat het op dit moment is. En zo Sander beter de vriendschap kampioen wezen, dat eerder ik al. En het allereerste scootje zielt hier mij naar een tweede plak in het klassement. En het Lietse Famke een derde plakje. En dat zou toch wel heel mooi wijzen voor het Lietse Famke. Nou, toch het hele grote teleurstelling verliezen die ik wil onder ons besteden. De gele vlag die te Liets wie werd een disqualificatie in het laatste dag. Dat was natuurlijk heel erg zuur. Met trouwens een vierde waarden en toch net in de kom kwam. En dat weten wij ook, Johan. Als daar in de kom lezen meest en op het podium komen meest, dat is toch wel het leukste van de IFK's. Absoluut, ja. Het zou trouwens nog wel grappig wezen als het allereerste scootje, als die eerste wordt hier in deze wedstrijd en de Lietse Famke wordt. Nee, ik zeg het verkeerd. Als het Lietse Famke deze wedstrijd eerste wordt, het allereerste scootje wordt deze wedstrijd tweede, dan zullen ze gelijk aantal punten hebben. Bij de sectie komen Jochen. En dan telt het aantal eerste plakken, tweede plakken, etc. Dat betekent nog steeds dat Henk Frankenaar daarmee het... Nee, hè? Want Lietse Famke heeft een tweede plak. En Henk Frankenaar heeft dat net. Nee. Dus als hij gelijk, want ik kon zo de eerste vriend er nog bij komen, ja. Dus als zij een liekse punten hebben, dus stel dat, hè, nou, leuk, stel dat Herke Bosma nog witte te winnen. Ja. Met die sectie komen Jochen. En stel dat Henk Frankenaar dan de tweede wordt, heeft die sectie komen Jochen, maar dan wint toch Lietse Famke, die wordt een tweede, omdat hij een tweede plak heeft. Ja, er is dus een scenario denkbaar dat het Lietse Famke tweede plakje hier pakt. Dan moet ze wel winnen, dan gaan ze er alles aan die en dan Henk Frankenaar mag er achter en misschien uit Leeuws nog een plakje erachter. Ja. Vanuit zijn perspectief, jongen dan. Dus de conclusie van dit verhaal is zullen we hier nog een volle streetje in. Of denkt dat dit Famke het wel goed staat. En dat zou ook net waar kunnen. Ik zou dood of de gladiolen. Absoluut. Want helemaal als just het nummer 4, Diana Visser en nummer 5. Nummer 4 die leidt achterom. Maar goed, dan was er een dij nog in de gaten. Maar voorlopig is het Lietse Famke nog druk aan het verdedigen op een nieuwe dij. Is er net in de buurt van het tweede plakje. Let's stay in het eerste plakje. Dus al die leuke scenario's ben weer ontschetsen. Maar op een markt ligt het toch even oors. Nou, de meesten hier zijn al je van de linker ton. Bij de wien op zo'n alleen nog de Lutgedien smeltenkap ligt de rechterton te pakken. Dat zien we nou net, maar ze hebben de betrekken treis. En de rest pakt al je de linkerton om een slag naar de
vaargeld te maken. Ja, Friesland gaat er omheen. Daarachter de hoop op zegen, het klavertje. Dus zorgen dat de ene de tonnen toch wat beter oorsnijdt dan de oren. Ja, dat had natuurlijk ook met te krijgen dat je alleen nog binnen of dat er een oorskip in de buurt is. Ja, de Naidai die valt nog helemaal voort. Hè? Die ziet wel mooi dicht bij het Lietse Famke, maar ja, dit is wel echt kostbare meters hier in het cruiserak. Ja, dus wat hij nou doet is natuurlijk wel toek, je voortvallen en dan maar gangmeidje. Net helemaal verdeeld is onder het Lietse Famke. Maar je wil eigenlijk als steward voortklappen kennen, maar dat kan niet, want daar lezen al die oorskipjes lezen deze paard. Ja, en er ligt het tussen de Friesland en het klavertje in Gottenwezen, maar ik denk net dat dat genoeg van is, want het klavertje had hem heel heug ophellen. Ja. Tonnen, dus ze zijn al even een boen om die stewardslag daar. Hier ben we bij het Lietse Bern aan boord. Op de koppositie. Lichtwaar, hè? Ze kent prima het waardevak met je beiden. Soms zul je ook wat 3 ouder meesken, vooral in die grote klasses, maar het is super haast een jachtje, hè? Zat ze die zien. Ja. Maar ik zie al wel 2 man op het zwet. Dat is ook wel zo gezellig, toch? Ja. Dat is weer hier, maar. Een soort lepeltje bijna, hè? Zat ze daar zitten. Nou, de ene had hem die trapen het zwet erin. Want ze weer net de Gerrit pijlen, toch? Nee. Nee. Maar goed, ze zitten alweer in de stewardslag. Ik denk dat ze verdedigd hebben op het Abbegeerse scootje, want ze zijn net helemaal trosseeld tot de vaargeld. Ze zijn hier Oostargang. Dus het Abbegeerse scootje is dan Oostargang en het Lietse Bern is dan een verdedigend bijgang op stewardbord. Ja, maar dus zei eens dat van het tactisch oogpunt, John, is het handiger om de linkerton te nemen en de harste bak wat slag hoor. Ja, zat ze dit natuurlijk zielen en iedereen doet het een extra slag, dan maakt het natuurlijk helemaal niks meer uit. Dan maakt het er niks meer uit, nee. Dan is het wat minder een schaakspel wat dat belangrijk. Maar het gedoe, maar op betrekkend racekeer was Jennet de Lutger die een smeltenkop, die pakt dan helemaal op de kant richting het strand. Ja. Hier is het live. En dat is toch altijd een beetje een gakje. Die hoek, maar goed. Die is de opstekker. Die ik alweer in het cruiserak zit en hoe start gaat. Ja, en de zwarm die gijpt er nog en die kiest daarmee dus toch voor de linkerton. Hè? Bij de wienoption uiteraard, maar... Maar is de opstekker dan al om een rugterton heen gegaan voor de stag of is er nog... Volgens mij wel, maar dat weet ik net zeker. Want nee, ze maakt een rondje. Hij is een tonrek of zo. Zo, die geven we voor de wien. Ja. Nou, jongen, maar even nijvreden, want dat is nu weer de situatie natuurlijk. Maar kun je dat morgen net meer vertellen, want dit is dus de laatste dag Reenson. Ja. Wat ik krijg gebeuren, weet ik net, maar ze draaien daar 360 graden rond en gaan opnieuw richting de rugtertonnen. Ja. Dus ik denk toch dat er of een situatie geweest had, misschien heeft ze bezorgd tussen de ton te prikken en dat skippen zijn, dat we wel net laaien om een varingje. Nou, de hele baai werd broekt, van links en rechts. Nou, zullen we even naaien hoe het straks bij de
bij de bobbeton komt. Want het allereerste scootje zielt een stuk terug. Dus het lietse been al hoe startgang is. En dan zal straks de rollen omkeerd worden. En dan komen ze op elkaar zien, lietse been zeilen stuurboord en abbegeert zeilen bakboord. Zodat dan de onvalslag wijzen van het allereerste scootje om de eerste plakje hier te pakken. Het lietse been is nog lang bij de tonnen. Dus het maakt echt nog wel een goede slag maatje. De gebroeders van de vaart hier in beeld. En ben ik wel eens momenten dat ze bij elkaar zitten. Dat is nou net het geval. Ze zitten absoluut net bij elkaar in de buurt. De ene is nummer 1 en de andere is nummer last. Nummer 8. Ja, daar links zien we dan het Abbegeerse scootje. Wat trof wat is, dus wat heuger rondkomt. Het wordt alle broes voor de kop, liekt het. Een mooi vlaagje. Het lietse been liekt het wat langzamer in, leidt wel 4 vooruit. Dus hoe komt het dan uit? Ja, we kunnen inderdaad zien dat het Abbegeerse scootje gaat al een kilometer per uur. En het lietse been maar zo'n heel, dus er zit al wel een snelheidsverschil tussen die twee. En haast net het lietse been natuurlijk, die maakt nog een klapkoers steward maakt naar de bopperste tonnen. En dan krijgen we de situatie, past dat wel of net. Dat is goed. We zouden eens kennen dat het allereerste scootje Henk Franken hier het eerste plakje pakt in deze wedstrijd. Dat zegt van het klassement natuurlijk niks uit, maatje even ten overvloeden. Maar nou, het is dan wel mooi om een daaienwinning uit. Ja. Maar goed, ze zijn er dan net. Hè. Ik ren wat te bezaken vooruit. Nou, maar het is namelijk Joen Twakker op het podium. Nou, dat, precies. Ja. Hier gaat lietse been nog stag. En ze rappen al bakboord. Nog voordat het lietse been nog stag is, zitten ze al bakboord. Ja. Ja, dat het maar duidelijk is. Nou. Ja. Ik zou zeggen, als ze gewoon een beetje gangmeidje kennen, nou, gaan ze gewoon nog Stubert Verdel. Alhoewel het Abbegeerse scootje voor mij. Het wordt krap, ja? Broezen per kop rondkomt. En ja. het lietse been. Ja, dat hebben we nog wel, het bakboord. Ja, dat hebben we al 4 keer zijn. Ja. Ik nog heden bij razen, dat helpt net. Nee. Oh, weg. Nee, dat is, nee, want ze loeven nou op. Ja, hier vind ik wat van, Johan. Ja, ze rappen zo'n keer bakboord, ze zitten te razen. En ze loeven op het laatste, maar nou ben ik het net helemaal niet eens. Ze loeven helemaal op het eind. En je maakt echt koers houden. Je maakt net om het chinois zetten, hè. Ik vind dat het Abbegeerse scootje hier eigenlijk te agressief erop zit. En je maakt net het skip helemaal omhoog gooien, dat chinois, Johan. En dan op bakboord zit ik helemaal leek. Nee, hè? Oké, dan... Dat maak je net. Nou, stel zien wat je het voorvindt, want zij ben zelf baas daarover. Het belangrijkste is als je namelijk een steward bakboord leest, het bakboordskip moet wel, als die koers wijzigt, de oorjaan om uitwieken te kennen. En als je op eens de kop omhoog steekt en opliefst op het laatste moment, dan kun je net zien als ze zeggen, hé, precies een paard. Is het in de protestkamer best wel lastig, want steward bakboord uit het algemeen verliest het steward skip het. Ja. Maar volgens de reglementen maakt je net op het laatste moment op eens oploeven. Nee, dat is natuurlijk ruimte en gelegenheid. Hè? Ja, ruimte. Ja. Ruimte en gelegenheid. We nemen dat in de feeststand. Ik was ruimte en genegenheid. Maar dat is wat oors. Maar goed, hey, genegenheid hoeft net. Abigail leidt toch op kop, hè? Ja. Dus je hebt en dat is een doel bereikt. Precies. Dat is natuurlijk het moraal van dit verhaal. Gewoon op een razen en dan zet je hem ertussen en dan lees je voorop. Komt het liedje Famke mooi. Tredder plakje. Niks aan de hand. Vorige keer moest er nog een vrielbandeltje tussen. Ja. Dus ik ben een beetje ben ook wel weier aan. Ja. Ja, dan komen de meesten toch aan de kant van de dik wat wij nou, hè?
Ja, dan zorg natuurlijk in vaak wel lekker wat grote aaskippen invaren. Dus om de verwarring compleet te maken. Net alle skippen die we zorgen door mij. Nou, de Friesland ook heel keurig hoe bak wordt naar de ton. Je hebt geen probleem met de orenskippen naar boven. Die kunnen hem samen met ton heen wippen en het zeil nog stil moet en afvallen. Van de winnen al. Ja. En waar is dan de nieuwe dijbleun, hè? Ja, die laaien nog als stredden. Voor de vorige toren, als ik het goed opschreven heb, jongen. Ja, dat zeg ik dus. En ik denk, die zit op nummer 5 in het klassement op dit moment. Die heb ik al een flinke ouwloeker. Dus die krijg je erbij wat ze varen in deze race. Dus die ben op dit moment net heel erg dwalen om op het podium te komen. Zo, de Friesland is nog eens plakje omhoog scoot. Die komt hij als 5e om de ton en de vorige rondinglijn is nog 6e. En dat is inderdaad, doordat de Nijerdij die nou om de tonnen komt. Ja, die komt meer als zand om de ton inderdaad. Ja. Ja. Nou, dat is de vraag of de regie dit goed shot. Zo, die hebben namelijk de Lutgedien als 6 en de Nijerdij als zonde. En dat is net zo, want de Nijerdij wie binnenste. Ja. En die willen krijgen wat omheen. Dus dan is het listje nog even onder voorbehoud. De Nijerdij is 6 en de Lutgedien is smelteklap is zonde. Zo de Lutger in de smeltkop, Bernd de Kneut. En daarachter het klavertje Hoop op Zegen. Dus is altijd het klavertje omdat het natuurlijk in tuig zit. Ik verreed hem van de weekend nog aan... even zien hoe dit komt trouwens. Ja. Het klavertje zit erachter. Ik vreeg hem van de weekend nog aan Frits Jansen. Want hij wist wat er een klavertje in het zeil zit. En dat kon hij me net vertellen. En eigenlijk weet ik het nog steeds net. Ja, Brinkel ook. Misschien hebben ze het term wel dingen. Zo, hier hebben we nog een interessante situatie. Dit aan de Waster die draait je Stuart van de tonnen. En ja, daar sluit Joost Terpstra toch wat achterom. Hier het zijn in principe nog op bakboord. Ja. Maar ze lossen het mooi op met elkaar, hè? Dus dat is eigenlijk wel wat het is natuurlijk. Hij ging wat traag, hoe stag. En dat leidt het avontuur eigenlijk helemaal op de. Ja. En kinderen liet je aan de Waster er gewoon rond hem heen en is er niks aan de hand. Nou, het Gautemer scootje is toch wat omhoog kwam. 2 plakjes het die woon. Dan leidt naar 11e. Vorige rondinglijn is nog 13e. Dus Diana Visser vat iets naar voren. Ja, ben ik wel gewend hè, van het skip dat hij wat meer voorin zit. Dus dat een peer inhaal je dat. Yeah. Dat mag haast door slag iets zo zeggen. Aan de andere kant, het is heel lichtwaardig. Het gaat heel stadig, heel langzaam. En we gaan straks nog de finale van Grutte Aastit op het programma. En de show is nou natuurlijk naar uit. En ja, daar willen we ook een beetje op tijd starten. Dan is de kampioen natuurlijk al bekend. Maar... de broekophaalders uit Jestermar. Begon goed deze week. Tweede helft van de week toch wat minder. Ja. Ja, dus het is misschien toch voor hun nog moeilijk om dat niveau vol te houden. En dat het nog fysiek of mentaal is, dat weet ik niet. Maar... wel mooi dat is vreugde ploeg het Jestermar dit oppakt hè, met het skip. Vroeger zielde Sikke Tichelaar ermee HA hier in het zeil. Dat wie ik wel een dikke concurrent van u nevens mij. Ja, op een gegeven moment wel. Begin net. Toen hadden we het vrij lang maar een pion west. En op een gegeven moment ging het skip aan de praat, weet ik dat wel. Ja, toen, toen dienden ze mij om de podiumplekken. Dat zie je wel vaker, dat skippen dan denken, ja, dat skip dat kan helemaal uit mij varen. En dan gaan ze toch wat trainen. En aan de onderkant wat gladmeidje, een keer naar fokker op, meest wat achter roer. En op een gegeven moment dan zie je die skippen dan toch mij dan. Ja, de basisprincipes moeten eigenlijk op orde wezen. Je moet goed spul erop halen, skip een beetje glad van onder. En
Misschien wil de noemer in vaak zielen, vaak trainen dat je boothandeling helemaal op orde is. En wedstrijdzielen is natuurlijk een ervaringssport. Direct, je hebt de welvaart. Die binnenste bewut en de tiet. Die daar omheen draait. En daarachter de 12 famkes. Die wie de vorige ronding nog 12e en die lieken nou als 16e in de ton te komen. Die is echt wat achter het borken. Dit is de Tietzelt leren. Daniel de Bruin is alweer in beeld. En daar komt inderdaad de 12 famkes erachterom. En daar komt de opstekker. De opstekker, ja, die moest een rondje draaien, zeggen we ze krek, bij de onderste ton. Dus die mocht toch weer achter ons sluiten. Ja, en dan verlies je een hoop plakken natuurlijk. Hè. Dan, Oh, dit is wel mooi. Zeg, kiezen beide een ton. Het Lietse Ben en de Abbegeerste scootje. Nou ben ik benijd hoe dit komt. En dat de bloed toch een beetje gok naar dat gemaal heen wel betocht. Maar misschien zorgen zij dingen die wij helemaal net zorgen. Dat ze natuurlijk goed kennen. Dat is weer. Toch een beetje elkaar uitdekken. Hè? We zeggen, dan krijg ik Lietse en de Worsten. Die stuurde wat omheugen. Klavertje hoop op zegen, get ik mij. Want ja, wat Manus van de Monnik al zei, het wordt een harmonica hè, in het Vaderwinseraak. Zeker met dit waar. Het is natuurlijk heel frustrerend dat als mooi op kop lijst dat de achterrenners die win opfretten. Nou, en dat liep ik wel of het Abbegeerste scootje wat let besluiten net om die oren ton te pakken. Want ja. die rond dus die rond de tonnen no krijgt. En het Lietse Ben het de tonnen al ronden onder de orenkant. Dus ja, als je dat te let kiezen, mag je natuurlijk dan wel helemaal nog hinnenvaren. Nou ben ik benieuwd hoe het boven komt. En dat wordt tevens de laatste ronding. Want als wij het goed Sjoen en Jet hadden, dan komt de finish erin. En dan zult het bovenin finished worden. Maar dat is nog even al wat zien. Het Lietse famke gaat ek naar de linkertonnen en richting de vaargeul. En Abbegeer gaat dus richting het gemaal. Ja, en die lemsters die weten misschien wel dingen die de oren net weten. Ja, ja. Ja, dat hebben we natuurlijk Joert ook geleerd van Manus. Of Joert van de week al een keer wat hij vertelde. Ja, als je echt serieus trainen wil, dan moet je van je lemmer gewoon een maand lang elke dag je zielen. Alles meemaken hebben. En dan langzaam maar zeker, als je heel vaak zielen, dan leer je toch een beetje de geheimen van zo'n baai. Want dit is, lemste baai, het gewoon, ik vond hem altijd ingewikkeld. Je hebt de dietje, de vaargeul, het gemaal, je hebt de... Nou, die gebouwen aan de onderkant, de IJsselmeerbeton. Ja. Nou, zo dan had hij bij de skippen met de lemmer dat je de linkerton nam had. Die had alle gelegenheid, omdat het heel iets te doen. Ja. Als er ijs leidt, dan werd het al ingewikkeld, lijkt mij. Maar zolang het er geen ijs leidt... Dat hebben we net zo vaak. Nee, precies. Ze komen beide uit de lemmer, die skippen, dus... Vriendschap die neemt ek de kant van de Noordoostpolder. En dus over de Friesland komen. Die gaan we dan net zo goed zien deze week. Die komen lekker op stoom. Mooi op tijd. Nee, maar zonder gekheid. Het is hartstikke mooi dat ze dit ook even hadden. Want
Soms heb je dit ook even nodig, hè, voor het moreel in de ploeg. Correct. De allereerste scootje. Die is dus de kant van het straanuitgang. Maar ook als enigste, hè? Die kant uitgang. Ik vind toch wel in de Lietse A dat er nog best een soort skippen ik nog wel voor een dijprijs meidwang kennen, hè? Ja. De broekenborders die het nog zien, maar die heeft wel een keer een derde plakje. En we zorgen dat Big Leagues maar het Lietse band, die had ik al een keer een derde plakje van de week. Nou, en die zit dan 12 in het klassement. Dus ik ben toch in die grote groep, in de vriendschap liggen er wel echt boven uit te zien, dus dit hier. Maar de rest, ja, elke keer een keer op het podium komen. Ja, inderdaad. Er zijn wat heel verschillende dijwinnaars en tweede en derde plakjes. Dus daar haast helemaal gelijk om. Zeker. Mooi van zijn gate, hè? Hoe compact dat het veld terugbloedt. Het is natuurlijk fantastisch dit. Normaal zetten ze er heel een beetje trouw, maar ik geloof dat er nog een klasse in Nijm had. Ja. Als je wat Lietse Fam koest daar gaan, dan slag je een stuurboord. Als je daar. En Lietse Ben zit helemaal aan de goal. Die zit nog helemaal aan de goal. Ja. Die wil in 12 slagen, wil je eigenlijk naar de finish. En dan is het even de vraag waar de Abergeesterscootje nou zit. Op de... Ik denk dat Abergeer de hele orenkant verkeerde gok genomen had. Maar dat weet ik heel snel bij mijn conclusie. Ik zou zeggen, we zorgen het Abergeesterscootje, dat zit helemaal bij het gemaal. En de Lietse band zit helemaal haast op Isomar. En dan zullen we als bij de finish in, waar hij als eerste uitkomt. Ja, Abergeer vol gas en de tuur in het bakboord, dus dat is natuurlijk alles of niets, hè? Ja. Lietse Ben ziet lang trof, vind ik. Maar goed, ze zullen zelf dwarspijlen kennen, dat kennen we hier natuurlijk niet zien. En die gaat nou eens dag. Ja. Hier zien we dat. En als het goed is, zien we dan aanst bij het zwittek ergens. Dat is wat gemaal. Wat dan? Abergeest te vast ging komen. Maar dat is nou nog de 4 fort. Richting de finish zien we dat wel beter. Ik moet zeggen, Johan, misschien is het wel gelijk, want nou in beeld helemaal rechts in beeld, zien we het Abergeesterscootje in beeld komen. Toch zorg ik dat goed, volgens mij zorg ik dat goed. En helemaal linksbovenin zien we het Lietse Bern, maar dat lijkt toch een stuk heuger te wijzen. Ja, maar wij kinderen vanuit dat de finish erin leidt, dat weet ik net helemaal zeker. En dat maakt natuurlijk wel verschil. Nou ja, we zien maar even. We zien geen hoe het erin bij de Babaton. Dat zou trouwens wel heel snel wijzen, hè? 24 minuten ben we onderwijs nou. Ja, de finish keert zien onder over bij het stadskip, weet je, een wit-blauw blok de vlag zorgen of als hij heel wijde ronde opbrutsen wordt. Als je rip 2 bij de finish nodig hebben, dan horen wij dat graag. Dan just dat vaak bij het skip wat Bob in leidt en dat is heel vaak de dreg. En die heeft dan achterop een blauwe vlag. Nee. Ik
denk dat komt nog wel uit, maar... Ja. De finishlijn erin. Ja. Ja. Nou, dat... Zie je, zo het liedje Famke nog Poppen Abigail draaien. Dus die had ze klem voor de finish. En dan had de Abigail toch wel echt... hele slechte. De hoek zat naar. Het is toch geweldig. Het liedje band nummer 1. Ja. Mooi jongens. Fantastisch. Heel betiteld drammeling, maar ja, ze hadden het ook nog niet zo vaak dingen. Maar nee, dit is geweldig. Hartstikke mooi. Dat is helemaal jij doen. Zo nice hier, matten. We hebben nog Frits Jansen vregen bijvoorbeeld, maar ik leeuw het net. Een hele korte wedstrijd, deze finale Lietse A. Wat een geweldige slag hier bij de Vago. Nou, gefeliciteerd Bouke van der Vaart en bemanning. Ja. Nou, ja, prachtig. Heel mooi. Nou, geweldig, geweldig. En dan zal het Lietse Famke hier tweede worden als er geen gekke dingen gebeuren. Want die had natuurlijk de volledige controle. Goed Abigail's scootje. Maar het is onvoorstelbaar God wat je in hier cruiseraak ziet tussen het Abigail's scootje en het Lietse Famke. Ja. En dan even van het klassement. Abigail die krijgt er hier 3 punten bij. Die zullen op Sontje uitkomen. Het Lietse Famke krijgt er 2 punten bij en 8 punten. Dus het zit op 1 zingende, de nummer 2 en nummer 3. Zat dicht zit het dan bij elkaar. Het zijn al voor het Lietse Famke, we winnen maar 1 ding, die erop en dat is winnen. Dan kunnen ze 12 worden. Maar ja, dit is toch wel een goede revanche van het Lietse Famke van Vliendentier. Ja, absoluut. En het levert ze, het Joodse derde plakje wat ze van hem wonen kan heen. Dus er wijzigt niks in het klassement. Maar dit mag toch lekker wezen. Thuis werd er hier even zo'n klap nog meidje het Abigail's scootje inheljen. Ja, heerlijk. Helemaal klem. Ja. En Joen de Kom hè? Dat is... ja. Wat voor een drama weer het vorig jaar. Ja. Met die gele vlaggen die ze net aan boord heen. Ik gok dat ze dat dit hier wel gaan. Ze hebben de hele vloot in Joen, hè? Ze hebben dik 60 van die vlaggen besteld. Ik vond het een prachtige... Ja, het is een hele sympathieke actie. Prachtige actie. Net in het negatieve heengebloeien, maar nee, heel goed gedaan. Maar net hoe we hadden even hoe de mooie tweede plakje wat ze hier zien. Herke Bosma en zijn bemanning. Ze zijn er nog net, maar dit kan eigenlijk net meer misgaan, hè, Racen? Nee, we zorgen vanuit de Vago de vriendschap nog aankomen, maar die komt de showboard. Ja. En daar is ze verdel. Het Abigail's scootje kunnen er wel eens les van hebben. Die konden was dat 4e plak varen. Dan is het van een drama van dit cruiseraak wel compleet trouwens. Maar verhoor het dat nog wat in het klassement dat hij hier een 4e plakje vaart? Want ik zei kijk, dat dan kon de nummers 2 en 3 nog wel eens omdraaien. Ja, het Abigail's scootje. Ja, dat is. Ja, dit is wel. Oh, hier gebeurt nog wel wat van het podium. Ja. Ja, Sjoch, dit is van de tweede. Die zit nog 16,9. En Abigail die hier 14,9. En Alexander meter der verdelgeert. Ja. Dan keert hij nee. 18,9. En dat liep het er wel op het zandermeter hier. Het Abigail's scootje nog inhelpt. Ja, die verpest het tweede plakje even op een fiets van... Abigail's scootje wordt eigenlijk net 12 maar treden. Ja. Zo, ja, oh wat zit hier? Wat zul je Abigail's maken? Ja, nou, Abigail die gaat op en scoort een plakje op in het klassement. Die wordt treden hier. Toch nog een wisseling in het klassement hier. Hè? Dus hier nog voorspeld dat het spannend wordt zo. Nou, de hele wedstrijd redelijk tam. Ja. Op een finish nog even Sander meter ertussen te piepen en machine. Ik ben even benieuwd wat de reacties binnen hier. En Abigail's scootje, ja, dat net een hele soort. Nee. Oh, die kan het ook weer krijgen. Niet meer. Henk Franken is accountant, dus als er inrekenen kan, dan kan hij het. Maar oh, dat is wel een beetje zoer, ja. Oei, oei, oei. Nou, Sander, die voor de terugdel.
En die kind aan het feest, het koe juist er al, maar hij gaat nou natuurlijk daar gooien en naar het eerste plakje. Ja, en dan toch de wisseling doen vernoemen 2 aan 3 op het laatste moment. Dan is nou het woord weer om Maaike. Scootje Lietseband wint de Lietse A-klas. En er wordt nog druk over praten hier. Want het weer een hartstikke spannende wedstrijd. Net voor Sander Meter van de vriendschap. Want die zit al eerst in het klassement. Maar waar kwam bij hem op het podium? Ik ben heel benieuwd. Want ze hadden tot de eindoorstrieden. Sjoerd, verlos u. Ja, het gebeurde denk ik een minuut lien. En we zijn nog even druk op het rek in die West. Maar gelukkig waren wij verlost door onze collega's in het commentaarhok. Maar het is doordat Sander Meter als tredde door de finishers kwam. Precies tussen de Lietse Famke en het Abbegisse Scootje is het Lietse Famke wat beslag luidt op het zilver. En het Abbegisse Scootje tredden we het. Nou, en verder werd een ontzettend spannende wedstrijd nevens mij. Want ja, er waren nog een heel soort die erom streden om een podiumplakje. Ik een nije dij. Die valt er dus nou op hoeten. Dus ja, waar maken nog meer kans? Nou ja, Gautam die maken nog kans op het podium. Maar ik denk dat we eerst even de winnaar moeten benoemen. Want daar gaat het uiteindelijk om. En dat is... Lietseband. Ja. Bouke van der Vaart. Of zijn broer, dat weet ik nooit. Maar, Jochem, Bouke? Bouke. Dit is Bouke. Ja. Lijmster. Al wat daar Bouke, wat voor wedstrijd had hij zield? Hij kwam goed uit de start bij? Ja, hij gong volgens mij als eerste om de eerste boei. En hij had nog heel even de kop van de wedstrijd Oosteen on Henk Frankena. Maar dat had er knap weer ompakt. Dus dat is op thuiswetter een lekkere winning, denk ik. Ja. Hij had een mooie week gehoord, volgens mij. Ik een tweede plakje jeder al deze week. En nou een eerste plakje. Ja, hier dat zelf toch tinkst? Nou, ze zielen natuurlijk nog net zo heel lang maar dat skip. Ik denk een Iris treien nou. Dus ja, dan is het wonderlijk dat het op een gegeven moment vorig jaar hier volgens mij ook al een goede wedstrijd ertussen zit dat er op het podium zit. Nou ja, als je nou 2 keer van de Zandwedstrijden op het podium zit al, dan doe je toch wat goed. Ja, ben heel verrast dat er nog heel iets aan wie zit. En als wij om u zinnen joggen, ja, er komt wel eens een wat vlakker stukje in, maar nevens mij bloedt wien wel zeer. En we hebben verrassingen. Ja, zeker. Ik denk dat Sjoerd ook stapt even in de lift of van de trap. Ja, ik zal fut. En door Jens krijgt de telefoon. Ja, ik get die. Onvoorstelbaar. Jens die maakt het plak voor de enige echte Jan Jonkman, de waarman. Die het is de hele week al op de hichte had van het waar. Welkom, Jan. Ja, dank je. Goedemiddag, wat leuk dat je bent. Ja, superleuk. Vind ik het zelf ook. Nou, wat mooi. Hoe kan het nou dat er zo'n wies zit? Ik denk dat het gewoon het zeewien-effect wat is. Want officieel, als het om die hindersjes zit, er nergens had je geen wien. Hier in de baai van Lemmerwol. Boppelon warmt het op, die lucht stijgt omheen. En daardoor komt die koude lucht die komt hier wat onder. En dan krijg je een hele lietse circulatie. En dat is het soort zeewien-effect. Officieel hier er nog een eerste wiensteen, maar hij is nog westelijk. Maar net een meest die zich er ook om maken, die dan zielen wil. Ik bedoel, maar als er wien zit er wien. En dan kun je zielen. En wat het waar komt en hoe het komt, moet je net eerst het ouvreden. Je kan zielen. Nee, dat maakt het niet uit. Want wij kunnen zielen op onze finale dag. Ja, wat is er dan te mooier? Maar het is geweldig dat die zeewien er dan is voor u. Ja, soort met zeewien-effect. Ja, en het liep het wel speciaal voor u dus. Ja. Lokaal is. Cadeautje. Ja, op het zoeken maar geen wien. Nee, zoeken maar krijg helemaal plat, zit helemaal geen wien. Nee. En je krijgt wel, juist aan een wienmond, om die draaiende dingen. Ja, je krijgt zo'n beetje op meter 15 boven de mar, daar zit die wien. En dan willen die zielers natuurlijk weten, is die wien dan vrij constant? Nou, zolang die temperatuur goed bloedt, dan moet je de gebruik van maken. Hij kan op een gegeven moment, als die temperatuurverschillen oplossen, ja, dan kan die zeewien en die valt natuurlijk aanstaan erin van de midden valt die fut, want die wien die gaat ook omdraaien en dan komt er boppelon ietsjes meer wien te staan en dan is dat effect weer fut. Ja, maar dan moet je net om vregen, je moet dan ook gewoon van genieten en als je een oren zielt, dan kun je de finish erin gooien, kun je maar uitzetten en dan heb je een kampioen. En dan hebben we de verstreden. Ja, hij de verstreden. Ja, het is beter dan als je de hele dag wat op het wetter ligt te dobberen. Zo is het. Dankjewel. En leuk dat je er even bent. Hartstikke leuk. Ja. Week. Dan zullen we van Jens jaren wat die wien dan dwaasseel bij de Grutte A. Want de Grutte A die maakt hem klaar voor de start. Die zal ik zo gauw mogelijk starten, denk ik, zolang er nog wien ha. Ligt waar fokje erop? Wat zei ze ervan? Nou ja, het is, de grap is dat je nou in een aantal vlagen zuiver nog wel weer iets meer hebben.
Alleen het is de momentopname. De lichtwaarvakjes bij de IFK's ben echt vrij licht. Het is echt in doek. Dus daar zit op een gegeven moment ook wel weer een limiet aan. In wat het in knoop en hekken. Tot een knoop of zo'n 8, jocht 10, max. Dus dat in mijn krek even, het zal wel meer zullen net komen. Dus iedereen zal daar wel op voorbereid wezen. Ja. Ken ik vanuit. Ja. De baan, die blijft hetzelfde? Ja, hoop ik. Het is het hele Moornal is een hele leuke baan. Er zitten van allerlei wisselingen in. Dus dat maakt het wel extra leuk. Dus ik hoop dat dat op die manier erin bloeit. Ja. We hebben al een kampioen in de Grutte A-klasse, de vrouwen Jantje. Marjelis Banstra als skipper en Siem Bemanning. Maar ja, die tweede en derde plak, dat is nog net verzeind. Dat moet nog verstreden worden. Waar zitten jullie het echt mooi zwit op gebied? Ja, Grutte Pier zal mij toch wel de fout van Juster getergd wezen. Neem ik aan. Jester Maart zit erbij. Sterke Jerk zit erbij. Het is gewoon heel leuk om te volgen. En het is ook wel weer leuk om te volgen hoe de vrouwen Jantje zich nestelt. Want we beginnen vanmorgen even hoe de clean sheet van Arne. Maar zij hebben mij het aantal eerste plakjes wat ze nou hebben. Kan ik een gigantisch puntaantal deel zetten. Dus hij had iedereen een strijd. Die een om de eer, door om het plak. Dus ik hoop dat ze er vol voor gaan. Ik ging vanuit. Ja. Ik ging vanuit, want dat is mooi als je gewoon echt te frustreren matten, echt voor de oren. Onderin de A-klasse. Daar zitten vanzelfs scootjes die het degraderen kunnen naar de B-klasse. Is dat het nog spannend? Ja, dat blijft altijd spannend. Ik heb even de bron bij de hand. Maar dat zijn altijd van die dingen. En zeker met Sam Wientje, wat we vanmorgen ook al zijn. Je moet gewoon echt goed opletten. Zoals Sietse Broersma zit op 56 en Herre Hooghiemster bij de Emanuel op 40. Ja, dat is in principe de enige wikkeling die nog ken. Hare Banstra zit met 76, Luc Elzinga met 68. Dus die ben daar op zich wel 7 op. Op 7, net 7. Nou ja, die staan op degraderen. Negatief 7. Ja. Ja, dus daar zit wel wat verschil in. En dan is het voor Sietse Broersma de hoop dat je dan een stap meidje kennen. Maar ja, de Emanuel had juist een goede dag aan, maar nog een goede uitslag erbij. Dus dat is hetzelfde wat we in het begin van de week zijn met Jim de Koopmans. Mm-hmm. Het net een heel goed voorseizoen aan, maar die vaart 3 keer zo aan de 8e plakje. Ja, dan doet het ten opzichte van die onderste plak en doet het supergoed. Dus dat ben gewoon gouden punten. Nou, de Redbad hier juist een derde plakje. Die troffen wij nog even op een wal toen we naar huis gingen. Die was zo blij. De eerste keer op het podium voor hem, hè? De eerste keer in de top 3 zielt. Mooi de Redbad. Ja, dat is natuurlijk fantastisch voor hun. Ja, en daarmee veiligstellen, volgens mij zo goed als zeker dat ze erin bloeien. Ja, dat is en dat vind ik het hele leuke aan het IFK-systeem. Er is op alle gebieden een strijd. Die middenmoot, daar kom je bij of daar zak je wat uit. Maar echt in die onderlijn, iedereen knakt voor zijn eigen een eerste keer als eerste om de tonnen. Ja. De eerste keer op het podium. Het maakt het al in. Iedereen heeft zijn eigen verhaal. Klopt. En nu krijgen we dadelijk de finale van de Grutte A-wet nog. Strijden we het verhaal wat aanmaken van de nummers 2 en 3. Ja. En we zijn heel benieuwd wat dat wordt. Doos is het commentaar van Dwan Tegere, mooi. Maar Sjoerd Hofland. Het belooft weer een prachtige wedstrijd te worden. Ik ben heel benieuwd. Ik denk dat ik. Bij ik. Ja, het is, nogmaals, ik hoop dat het winstsysteem bloeit en dat je gewoon nog een mooie pad varen kan. Dan heeft iedereen op de Lietse A, die mist dan niet een wedstrijd. Die kan dan Joert net meer inhellen. Maar voor de rest denk ik dat je, gezien alle omstandigheden, dat je gewoon eigenlijk haast alles zwaar herkent. Dus dat is echt positief. Super, super. En dan kinderen nog starten weer om het fjouwen roeren. Maar ik denk dat het zo gauw mogelijk gebeuren zal. Dus ik stuur Jens nooit Hokta. En die zal het commentaar aan de laatste wedstrijd van de Grutte A. Op de finale dag van Lemmer, de IFK 2026. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren.
Ja, dat. Bouwen. Wij bouwen. Zo bouwen wij woningen, kantoren, bruggen, fabrieken en scholen. We onderhouden en verbouwen. We restaureren en renoveren. En dat allemaal op een duurzame manier. Kortom, we geven letterlijk onderdak aan alle facetten van de bouw. Wij zijn Friso Bouwgroep. Persoonlijk contact staat bij ons voorop. Vrijblijvende offerten laten maken of zelf inspiratie opdoen in onze showroom. Alles op het gebied van kunststof onder één dak. Alles wordt vakkundig geplaatst door echte vakmensen. Dakkapellen, kantoorramen, boeidelen, ramen en kozijnen, dorpels, prachtige deuren en goed deurbeslag. Vensterbanken, schuifbuien, kortom, deze toppers leveren duurzame kunststof voor jou. IDEMA, duurzaamheid uit Roerij. www.idema.nl. Slimme water- en funderingswerken. Daar ligt de kracht van Stienstra en Van der Wal. Met vakmanschap en toewijding bouwen we op en rond het water. Van steigers en damwanden, bruggen en tijdelijke voorzieningen. Wij houden van een uitdaging en denken in oplossingen. Dit heeft geleid tot onze eigen innovaties. Onder andere op het gebied van ankers, trillingsvrij aanbrengen van damwanden, funderingen en onderwaterverankering. Specialist in water- en funderingswerken. Vandaag en morgen. In de haven van Harlingen, waar zwaar werk de routine is. Al 20 jaar staat KTF klaar voor hijswerk en transport dat niet vanzelf gaat. Van bruggen tot windmolens. Van scheepskasco's tot superjachten. Kranen tot 500 ton. Speciaal transport door heel Europa. KTF Harlingen, waar kracht en vakmanschap samenkomen. Op zoek naar de scheepswerf van Noord-Nederland? Welkom bij Multiship Holland. Vanuit Harlingen verzorgen we onderhoud, reparaties, refits, straalwerk en coatings voor een breed scala aan schepen. Van robuuste werkschepen tot exclusieve jachten. Dankzij onze moderne faciliteiten en een hefcapaciteit tot 100 ton kunnen we snel schakelen en efficiënt werken. Heeft uw schip vakmanschap nodig? Neem vandaag nog contact op of ontdek wat wij voor u kunnen betekenen via multishipholland.nl. Als je je bijl nooit slijpt, word je een oude man met een botte bijl. Als het te laat is, slijpt iemand hem voor je. Dan ontdek je hoeveel sneller het al die tijd had gekund. En dan doe je de verloren jaren inhalen. Wees geen botte bijl. Slijp je digitale gereedschap. Studio1.nl. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren.
Goedemiddag, beste kijkers. Hier ben we weer. Dit keer in het Fries. Lemmer 2, A-klasse. Naast mij alweer en nog steeds Sjoerd Hofland. Die man is net van het skip uit te slaan. De stille kracht, soms iets luider achter het logistieke verhaal op de Sjoerd. Welkom weer, Sjoerd. Wat een introductie. Ja, voor mij gevleid. Op zijn laatste dag met je waardering moet meer iets spreken. We beginnen op een deilbaan, Zielen. Stuur het om. We hebben hier het leven een pekersjoen dat bovendien, zeker bij de eerste boei, wel wat leuke situaties en bakbaar stuurbord oplevert. Dus in die zin leidt het er weer mooi in de lengte. Het windje bloeit nog steeds. Ze krijgen inderdaad Jan Jonkman even voor de camera, terwijl we net te volle praten beginnen. Want nog 3 minuten. Bliksem. Dus weg met alle intro's. Maar zolang het windje dus steen bloeit, ja, dan hebben wij gewoon een topdive misschien al. Want ik denk, als we juist elkaar aansjoen hier en begin zijn, we hebben op dit moment van de dijtrijden klasses Shield, dat we het op laken in. Ja. En we zitten op 12:44. De hele trein begint zich al te vormen, hoe stuurboord. Het is de vrouwen Jantje, u is kampioen. Die zit is, vijfde in deze trein van achteren. Die zal eigenlijk wat wij de hele week al wat van zijn sjurren. Hè? Net qua positionering te volle risico nemen en dan wel zwaar dat je vrij hoe die lijn heen komen en maar gang fut zetten. Ja, die sluiten heel bewust daar maar een heel hoog risico uit. Plus zetten ze zichzelf op die manier echt in hun kracht. Op die op gang komen, dan een snelheid van het schip benutten en op hechte zijn als het uit die treintje komt. We hebben het vanmorgen ook al even nog hier en daarmee de vrijheid in een cruiseraar creëert. Dus dat is, wij het juist er al heel vaak zijn, maar het bloeit knap. En voor het eergevoel is het natuurlijk leuk als ze nou nog eens een kletter dat zou wel dan kiest ik een rijd zien qua aantal punten die er net zo vaak bij hel is, denk ik. Dat denk ik net, nee. Zeker net met dit wedstrijdenontal. Dan ben wij nog wat, door ik wat is iets te jong voor als historicus. Maar er ben vast wat absolute IFKS-corriveeën die dat soort lijstjes voor paraat hebben. We zullen de Grote Pier hier in de midden van het beeld onderkant Lien alweer positioneren voor volledige start bij de pin. Ja, en wat de makkemer? Gaan die daaronder, maar de Zuidelijke broeders, of gaan die erachterdeel? Daar ligt het al op. En dan kan de Grote Pier gewoon die laatste 1 minuut 15 naar die pin helemaal broeken om optimaal bij gang hoe die linie heen te komen. Hier de Emanuel, die dus nog wel wat te strijden heeft. Die stiert op dit moment de plak 13. Dan zitten wij binnen de laatste minuut. Op plak 13 dus, de Emanuel, Herro Giemster. Die zullen er alles aan gelegen wijzen om het weer een goede daguitslag deel te zetten. In ieder geval Sietse Broersma net 4 farmlitten. Nee, die zit zo'n punt achter Sietse Broersma van de Ora uit Labora. Dus dat zou nog kennen. 40 seconden voor de start. Liep het middengroepje al wel redelijk dicht op de linie te zetten. Ja, het is daar de Strieber, maar daaronder denk ik de vrouw Christina. Die trok de eerste madders omheen te hebben. Of is dat? Dat is de ST. De ST. Denk ik. Ja, die mut omheen. Ja. Zullen ze er in ieder geval doorheen het droegen. En wat ik zag. Voor de eerste madders stiet het natuurlijk nog wat op het spel. Ja. Want die kennen nog naar het podium staan, maar die hebben al een botlijst van de vrouwen Jantje. Het is de Makkermans en de Grote Pierronde die er helemaal geen lijst van en gang zetten kennen. Het is ook de Strieber die valt, daarboven de jonge Jan, denk ik. En ik denk dat de eerste madders hier wel protestering in. En het is een individuele valse start. Nou, gok eens even net. Ik denk de vrouwen Jantje. Denk ik. Ja. Nummer 13. Met trekje gaan we kijken op de bingo kaart. Is het Redbad? De Redbad. Oké. Die, is dat heel zeker? Nee, het is de vrouwen Jantje. Oh, vrouwen Jantje, excuus. Ik zit op het verkeerde lijstje te zeggen. Ja. De vrouwen Jantje. En die had dat fut in de gaten. En, maar, dat is juist maar wel een heel soort les van Sjoerd, hè? Ja, zeker. Dus die ben daar net blij bij. Die hebben daar... Als we even onhellen, die strijden nog om het podium. We hebben hier bovenin de sterke Jerke. Nou, en toevallig strijden ze maar de sterke Jerke om het podium. En die liet het je toch beter voor te wijzen. Dus die Grote Pier helemaal onderin. En nou Jens, ik denk dat het voor onderin net heel verkeerd luidt. Nee, absoluut net. En de Grote Pier die
vol daar de vrijheid ik hebben en de gang hebben. Daarmee ik benut daarmee ik de kwaliteiten van het schip, bemanning en de rest. Dus die zullen daar een hele bewuste keuze in maken om inderdaad onder die volgas te komen. Wat de grote pier die langzaam onder de makkemes uitknipt. De vragen en het gevaar leidt er natuurlijk altijd wel in wat aasten die wien. En we hebben het vanmorgen in de B-klasse ik al even nog in wat die winnaars in dwang giet. Vanmorgen wie het Zwarte Wief die daar bij de dik echt goede wijkkamers onderste. En uiteindelijk zien de shift aanvoer werden zijn geluk kreeg. Ja, en de grote pier die moet azen draaien voor de wal. Dus de makkemes die zeel hun derde rondte voor met die aan. Maar ik denk dat dat de rade roek is die daar krek weer boven zit. Ja. En daar kennen ze wat mij betreft gewoon achter Del, Jens. Ja, dat gaan we dan nou zien, want volgens mij zetten ze hier langzaam de draai hiernaast. Of denkst je dat dat net meer giet? Ja, het is misschien krap. Ze maken ze de draai in ieder geval heel lang. Zo, en dan wordt het moment steeds lastiger om er achterlangs te gaan natuurlijk. Ja. Dus daar krijgt hem erom te. Ik denk dat zij er misschien ook wel gewoon voor Del komen. Maak hem met echt vrij. De Grote Pier doet dit wel heel knap. Want die liet hem helemaal oprinnen richting het randje van de bal. Ja. En van nu daar de rade roek die Rick draait. Maar ze zijn wat mij betreft net zo voorlijk dat ze aasten zomaar voor het hele spel lang gaan. Of ze met hem echt wat rommen krijgen. Want dan komt uit de bovenste helft Grote Pier. Dat is de eerste maar, dat denk ik, die daar rondkomt. Ja. Dus als ik correct naar Verdel komen, maar dat gaat de makkemes net redden, denk ik. Dit is voor de rade roek is dit funest. Want die komt, de Grote Pier zal het misschien correct voor de sterke Jerk uiteindelijk redden. Maar je kan maar zien. Ja, en de Makkem die nou de draai in zet. Ja. Ja, dan kiest nog een keer uit stilte. Oeh, en de sterke Jerk die draait. En daar heeft de Grote Pier een glokje maar, denk ik. Ja, het hier misschien correct kent, wie zal het zeggen. Maar goed, die had het net afwachten. Die kiest uiteindelijk zijn eigen ding. Liet hij mij de Grote Pier wel los. Want je in de situatie natuurlijk op ziekje kent en uiteindelijk kent hoe je bij me kunt komen. Ja, en nou is het helemaal aan de orenkant. Dus je hier linksboven in beeld. De Ora et Labora van Sietse Broersma. Op zoek naar de pot van goud? Nee, de pot Maaigoud. Pot Maaigoud? Ja. De pot van goud is ook mooi. Maar die giet inderdaad mij de... En we hebben pas al even, voordat we live gingen hier met dreven hoe dat die Sietse Broers, maar toch al die kap bij 9 levens telkens de dans weer te ontspringen. Is al een paar keer gebeurd dat er toch op degraderen stoeng. En ja, mocht hij hier nou even een goed resultaat zielen. En Herre Hooghiemster zit in de achterrijd, dan kan er het samen weer opredden. Ja, het zou toch wel wat wijzen. Ja. Maar begin het volging, ze moeten nog wel een heel eind van die hoekaars de bak wordt slaggen. Ja. Die we hier zoeken, die binnen een heel eind dichter bij de boei. De pier weer op snelheid. Ik nog langzaam moet de sterke jerken hinderen. Ja, dan komt zijn skip toch eens in kracht. Dat ding, dat zielt gewoon hut. Hebben we juist dan nog iets jet over de bak wordt stuurwoord bij de boei en wat hij misdoen bij de Grote Pier? Ja, dat wie gewoon een miscommunicatie tussen voor en achter. Dat kan gebeuren. We bloeien meesken, hè, met z'n allen. Ja. Dus, ja, en het mooie om meesken is dat ze fouten maken. Gelukkig wel, ja. Nou ja, het is, er zit 20 meter tussen, van je idee. Dus de communicatie giet ik vaak met handen en gebaren. Om uiteindelijk elkaar, wie is de meidje wat het plan is. En dat op een of andere manier krek even op een, in de wedstrijdtermen te bloeien, op een oren golflengte zit bij elkaar. Dan wordt dat toch penibel. En dan zit er ergens een stukje kwartsluiting op een lijn. Zo is het cent, denk ik. Maar qua gang stuur ik een beetje leger, heb ik het idee. Let hem echt rennen. Ja, rennen, zeg maar een 0,1 knoop, 0,2 knoop constant hudden. Dan is het inderdaad haast interessant. Waar komt de Ora et Labora uit ten opzichte van deze groepen? Die heeft alle vrije wien. Die is alle kant op gong. Hoe kom je daaruit? Komt wel een bakboord uit. Scheelt natuurlijk ik. Het is alleen nog in afstand, maar even de vraag. Waar kom je uit? Ja, want het is de Freya Frasena van Agen Bansra die als eerste gong is. De Deschel de eerste en wel voor Delgen.
Dat is het groep Grietje Overs, Sterke Jerken en Grutte Pier. Dus je ziet zijn broers maar helemaal rugs in beeld. Liek het qua druk op de linkerkant wel wat meer te wijzen. In ieder geval de snelheidsverschil onderling. Dus het is maar krek even, hoe pak je hem daarop? En hoe pakt de rest hem op? Hè? Want de rest lijkt toch wel aardig links in het veld. Hier de strieper in beeld komt voor de vrouw Jantje langs. Ja, maar ja, die wiet te beteert. Hier is dus buiten om waarom gaan. Met die vlag onderin. Dus het is helemaal buiten om waarom gaan. Dus je dat dat het hier meer verdeeld is, het veld ten opzichte van de orenklasse. Er gaan echt wat kanten op. Je ziet de Grutte Pier die echt heel goed de regie in handen heeft. Ik denk dat we onze orendegradatiestrieder, Emanuel van de Hero Giemster, helemaal daar bovenin schutten. Aan de linkerkant van het beeld. Ja, en dit is de Grutte Pier die nou draait. Boven zit zijn Broersma. Zo weer de Grietje Overs onder de Sterke Jerken. Voor hun natuurlijk. Grietje Overs zit op Seis. Zo eventueel puur theoretisch nog een gooi in het podium lang kennen, maar dan moet het wel heel extreem rennen. En dat met alle keer wel dusdanig op zijn plak vallen. Maar goed, Steno Seisde. Handhaven zich gewoon heel knap in en dan is het de middenmoot. Emanuel die best wel in de buurt van de Grutte Pier komen kan. Ja. Die had die kant iets meer naar links maken en daar in de vrije slag ietsje verderop. Dan dat de jongens bij de goal draaien moesten, had die derde klap maken. Je zult er net voor Delgeneerd, denk ik. Ja, maar wel lekker. Vrije wien. Als je in de voorrijn zielen kennen. Als je daar aan boord van de Grutte Pier in de vlagjes hebben goed, maar niet ziet, want niks lekkerder dan met deze wien even wat extra details van wien te kennen. Dus die vlagjes in het wand die ben eigenlijk altijd wel welkom. Ja, en het is nou de Emanuel die dus achter de Grutte Pier deelgiet. Die komt dus aan zijn bakboord wel weer op die ton hoor. Maar de Grutte Pier die zal net 4 van die ideale lijn die Lela naar de ton zetten. Hier kruisen ze elkaar inderdaad. Nou, dan zullen met dit verschil we gaan naar de rugtertonnen hier boven in beeld. Dus we moeten nog een stukje verder. En dan zal de Emanuel inderdaad redelijk snel alweer aansluiten in het treintje. Dus die volgt het mooi. En de Grutte Pier ging les van. Helemaal links in beeld binnen dat de Grietje Overs en de Sterke Jerken. Dus die komen helemaal vanuit de linkerhoeken. Ja, en dan wordt het denk ik als tussen de deviatie van Jim te komen, want die eigenlijk midden in uw beeld zit. Die komt tegen op bakbetoon en het bin als de Rade Roek, de Jester Mar en de Fria Fresena die uw stuurboot weer omgaan komen. Ja, dat is de eerste clubje. Daaronder zit inderdaad zit ik aan een clubje. Dat is de Redbad, Eeltje Baas en de vrouw Christina. Die zitten nog vierde daarbij, terwijl de Grutte Pier hier hoe bakboord keurig zijn kortste lijn vaart. Ja. En een heel zuinig cruiserak vaart. Een goede start heeft en uiteindelijk op het juiste moment een vrije klap ingang is. En dan hebben we daarna de Emanuel, maar dan daarachter, die zitten er wel een eindje achter, binnen de Sterke Jerken en de Grietje Overs. Ja. Terwijl je hem te Koopmans bij de deviatie er gewoon weer heel keurig tussen leidt. Af en toe hoe kampioenen en alle topprestaties hebben, is het wel leuk om even hoe de hele breedte te zien. Dan hebben we het al eventjes jaren benjen, maar die zie gewoon echt een hele keurige serie. Ja, zeker voor het feit dat ze vorig jaar krijgdegradatie binnen ontsprongen. Dat scheelde lang net alles. Volgens mij op 1 punt op de allerlaatste dag. Hebben ze dat veilig weten te stellen. En dan binnen het natuurlijk maar momentopnames. Maar zo ziet ze Broersma met de Orad Labora een heel lijn voor de Emanuel is met hem nog een meidje op. Ja. Maar is de Emanuel die hier als het ware op mijn bovenboer giet. En dan wordt dat, denk ik, de Sterke Jerken op treien. Want dus je Jim de Koopmans hier het beeld varen, maar er zit nog een hele club boven. Ja. Ik weet net of we dat echt met Shen kennen, hoe dat al hier komt aan.
De Emanuel in ieder geval op 12. Dat speelt zich een beetje meer naar rugzouw in beeld. Dus daar hebben we inderdaad de sterke Jerken nou... Ik vind wel dat die al heel fier om die tonnen varen. Ja, liek het 4-4. Liek het op beeld in ieder geval 4-4. Het is altijd lastig. Nou ja, ze sterke Jerken, die draait je deunen op tonnen. En dan ziet zijn broers van nog komen. Ja. En dat surveilleren dus. En dan leidt de Oorheid Labora er hartstikke best bij. Maar hebben ze er vooralsnog net zo vol aan. Het is nog wel de Grietje Obers die daar echt omkomen, die draaien deunen beton. Oké, dan zal zij er wel boven deel weer. Dan komt die jonge Jasper er echt nog gewoon op bakboord. En die maai hem in principe tros zetten had ze willen. Maar ligt er maar onder te draaien. En dat is het op zich interessante aan die stuurboord-ombovenboeien. Je krijgt gewoon wat andere situaties. Er zijn mensen die hem wat hoezielen. Je kan op die manier wat rondtoeren houden. Ja, is het je dan nog wurg om daar de boel door de wind te dwingen? In sommige situaties zeggen ze ja. In het begin zou je zeggen ja, het gaat. Maar in dit verhaal is de jonge Jasper die eronder draait. Ja, eigenlijk een beetje te lief hè? Het is te lief. Zo zeggen ze, nou dwing ze even in ieder geval een beetje dat inewien misschien. Maar ja, nou rent het hele clubje er maar gauw weer in. Hè? En ik ben bang dat het clubje bij de Raad Roep pas eindigt. Ze krijgen wel een hele club als eerste aanvullende groep om de bovenboei. Dan stiet dat als in jouw beeld nog als de jonge Jasper op 4. Maar dat zult bij de spreader doorwijzen qua volgorde. Ja, en dan missen we zijn broers maar in dit richtje, denk ik. Ja, die stiet als tracker er net tussen. Die leidt op het... Leidt op vierde plak, denk ik. Vierde plak, ja. En wie in... nee, vijfde plak. We hier natuurlijk de Grietje Obers en achter de Grietje Obers kwam de Oorheid Labora. En het is de vrouw Jantje die het eerste cruiseraak, de eerste fjouwer al weer te pakken heeft. Nou, dan leidt het in ieder geval mooi op een hoop. En dat is voor de wien... wordt het nou wel lachen straks. En voor de wien het hele gedien aan breedte wat de wien opdukkelt. Dus maar krijg even de vraag wie zich waar positioneert en waar wil je heen. Maar eigenlijk de enige oplossing die je daarvoor hebt is gewoon zorgen dat je de vrije wien creëren kan. Zo we de ST hier. Ik vind dadelijk gijp met mijn boei. Gewoon heel compact jip. Vind dadelijk die lijn omheen. En is het de Grietje Obers die helemaal naar links gaat. Maar daar wordt de vrije wien het. Samen met de deviatie. Maar ik denk dat deze spreiding tussen bakboord en stuurboord de Emanuel en de sterke Jerk of de Grote Pier in de kaart spelen. Want die zitten eigenlijk op plak waar je wijzen wil voor de wien. Hè? Een mooi jib, controleren tussen het veld. Ken omheen had ze minder druk. Hè? Ken vallen had ze die druk wel. Hè? Dat is de kunst van het verder windshield. Creëer je eigen rondte om. Als die een keer op slot is het aan de beurt. Ja, ik kan me hier een wedstrijd op Lemmer herinneren van ongeveer een week. Moest er meer over vertellen? Nee, dit is op zich wel hier. Nou, wij hier, zal ik hem even afvullen? Ja, dan kijk ik even cola zien. Ja, we hier tijdens de SKS de primeur voor de dubbele gatebaan. Dus bovenin een poort en onderin een poort werden hier kiezen mij. Maar de finish weer voor de wien. En lijn wij daar, zoals ik wij als Heerenveen even, werd ik dan aan boord weer. En Do als Snits, best ook aan boord weer. En Janne Woudlijn er een mooi eind supermachine draaien. Nou, dan krijg je een voor de winst finish. Dat is ten eerste zenuwslopend. En ten tweede is het gewoon een hele hoor aanloop die je erin creëert. Wie eigenlijk dit windje een beetje. Ja, zeker. Het scharrelen wat en het scharrelen wat. En dan kreeg die weer een windje, die weer een windje. Nou, uiteindelijk ziet het tussen Jim en Us finish denk ik een meterke verschil. Ja. Sorry voor de duiding in het verhaal. Maar wie de meest kent werd ook hier. Dus nee. Ik wil het even uitleggen. Ja, ik joeg hem zelf ook voor je. Dus dan maak ik het tussen. Wie wat een eigen doelpunt. Eigen doelpunt.
Maar dat weer wel een prachtige finish. En echt wel heel leuk om een keer die dubbele gatebaan te varen. Als wedstrijdzieler liggen daar zoveel mogelijkheden en kansen. Zeker tactisch. We hebben de hoop, omdat er mooi tafelt weer aan die banenkaart zie, dat we misschien nog wel even krijgen kunnen. Misschien voor volgend jaar. Je weet het net. Hij staat er in ieder geval bij op het lijstje. Sure. Wat voor gat is een man nog? Het is toch de eenmaal die onjacket bij de Gruttepier. Dat is leuk. Ja. En die varen heel mooi gewoon de zunnige lijnen. Ik ken de gate, die varen ongeveer koers rug de gate. Dus die varen gewoon in de zunnige lijn, in het windje en liet hem dan maar mooi verder weer erin sjouwen. Sennis het vakje, de lichtwaarvakjes vol krijgt. Dat is het grote voordeel wat we hier hebben bij de IFK's ten opzichte van de SK's. De doekdiktes waar je mee variëren kennen. Deze lichtwaarvakjes vallen mij een lietswindje volle makkelijker vol dan een stievere, huddere en zwiddere doeksoort. Dus dat is zieltechnisch, zeker voor de wien, is dat een prachtig mooi effect wat ze hier hebben. Ja, en sure is hoe breed uit dat ik niet heb voor de wien. Ja. Die geen gatmeidje. De rest droeit alle keer in de hele breedte wel wat in elkaar. Dus just daarachter ik echt wel verscheidene die de vak net vol krijgen. Dus zul je mij afloeren of met stakjes. Dat ze proberen om die vak wat in de vorm te krijgen. Hier bij Jester Mark mooi. Er zit een vaarboompje in de vak om hem maar een beetje in ieder geval vol te krijgen dat er een windje in komen kan. Ja, een beetje helpen kan genoeg wijzen. Maar dan komt dit, ondanks dat het nou zo breed uitgiet, komt dit azen alweer toch weer in het trechter bij elkaar. En dan bloeit het regeltje was dat je alle keer even tussen het poortje erom en een kant om. Ja, of het het café, dat ken ik. Ja. Hier de sterke jerken helemaal aan de linkerkant. Met de witte zeil aan de linkerkant in beeld. Wel te verstaan de rechterkant van het voor de windsche rak. En die kiezen toch een beetje meer drukte. Ik kan wat vertekenen, het had een zin, hè, maar... En natuurlijk Grietje Opens helemaal op de orenkant. Hier is het prachtig mooi in beeld. Aan de rechterkant in beeld zullen we de twee giele boeien. Bij de Grote Piano ongeveer op ouvaart. Korte lijn shield. Als die lijn gewoon terugtrekt naar achteren, dan komen ze op die manier vanuit de spreader eigenlijk in één lijn die kant op. En de rest shield eigenlijk alles wat ze net in lijn zielen ze om. Ja. Nou ja, als je dat met snelheid en extra snelheid door, omdat je ze daar leidt wat meer wint, dan is het nog wel, kent het nog wel uit. Maar dat je daar aan de buitenkant zit en hij komt net, ja, dan wordt het dan een hele tour. Want dan is het hetzelfde stukje zonder druk en zonder wien. Ik weet waarom. Binnen de Grietje Obers en de sterke erger helemaal aan de buitenkant. Die nou een beetje beginnen, maar we naar binnen te sturen om richting die gate te varen. Ja, het hele verhaal verder wien. En dan is het denk ik de Grietje Obers samen met Jim de Koopmans. Die daar goed gebruik van maatje. Want het is alleen nog de sterke jerken die nog waarom komt, die zullen misschien nog bij hun komen. Ik denk dat ze er wel verdelgen in, maar... Hier de Grausters op 2. Nogmaals, die doen gouden zaken op deze manier. Bij de Emanuel. Hiervoor natuurlijk de vorige eigenaar Marijn Olsthoorn. Ik kan een keer kampioen worden. Ja, 2000 centje wel geloven. Dat weet ik net, maar dan geloof ik die 14. Toen nog zielend voor Lemmer. KL in het zeil, Kuipers Lemmer. Leuke ploeg. De afscheiding daarvan zit nou op de 3 gebroeders bij Egen van der Hoef. Hier is er nog even heel leuk in Buiskam op het IFK-schip. Ja. Ik leuk dat mensen dat even Sjen leren kennen van hoe dat hier allemaal in zijn werk hier. De interesse over en weer is altijd leuk tussen de sealers. En ze jouwen ook elke keer aan dat ze heel blij zijn met de beelden. Ik voor zichzelf. Het is natuurlijk vrij luxe dat je daar in deze opzet alle klassen in beeld hebben. Dus iedereen kan daar voor zijn eigen analyse een hele hoop uithalen. Dus dat is mooi hoe dat elkaar versterkt. Dan hebben we dus
Grutte Pier en Emanuel onder de wien op. De rug de gatekozen, die ben aardig los met je twaan. Ja, en het zou toch leuk wezen als de Emanuel de Grutte Pier wat op een kont volgen bloed. Dat we daar nog een dueltje krijgen. Dit oude scootje van Jennewaard, Emanuel. Wil het altijd wel goed, waar maar ligt waar. Dat kampioenschap bij Marijn Oostel en weer een weekend van weinig wien. Het is toch de sterke Jerke die als tredde hier bij deze boei gaat komen. Ja, die zal boord aan boord liggen, maar je hebt de Koopmans. En dan denk ik dat Arjen de Jong met de Grietje Opens dan de linkerboei pakt. De rug Ja, die is nooit heel erg van het aanvallen, maar ik denk in dit geval... nee, die gaat altijd... die gaat er altijd vol voor. Of het nou altijd slim is de vraag. Maar ze doet het hartstikke best. En het zie het hun ik. Het is een jonge enthousiaste ploeg. Die leergierig is. En gewoon eigenlijk altijd in een aanval wil. En dat zou je nog wel eens een beetje temper kennen. Maar in dit verhaal is het heel logisch dat ze... En de boeironding van de deviatie. Hè? Die hebben natuurlijk de sterke Jerke nog die daar binnen luidt. Die hebben rondte. Dus die moet gijpen. Je zoen als Jim de Koopmans zegt, god jongen, wacht je heel even een beetje. Of in ieder geval stuur dan net dicht naar die tonnen daar. Nee, maar dat moest ik. Wat sterke Hier is net de volle rondte, Jan. Nee. Maar hij moet nog grijpen en hij moet nog op gang komen. Terwijl de deviatie maar zijn gangje... Ja, en als de deviatie doet goed doet, dan kan die het God benutten. Als er nou hut omheen sturen. Voor mij gebeurt dat. Het in ieder geval de peddel er al dwars achter. Ja, dat redt er wel, denk ik. Dus dan is dat keurig zoen. Terwijl we hier onder in beeld de Grietje Opens in beeld joggen. Waar de squad naar binnen... Koopmanski keurig deze boeironding omsnijden. Ja. Terwijl ze bij de go nog druk bezig binnen met scoorten. Ze drukken daar ik eventjes synergiek aan. Dat is puur even om de spanning op de score te houden. Daar zitten... Drukken daar synergiek aan? Ja, ze drukken synergiek aan. En wat moet even om de spanning op de score te houden. Want dat al die strenge touw om elkaar heen en in het wetter en zwier worden, was ik hem eens in een knooprijtje. Nou, dat is niet handig. Nee, dat wil je net. Hè. Zeker met deze wieners die te weinig druk in die turen. En dan is het zaak om rustig te bewegen op zo'n skip. Want elke beweging, elke stap die zest, alles veelst is als skip. En dat beweegt terug in skip onder wetter. Dan is het Sietse Broersma die bij de bovenboei nog heel goed leidt. Die nou helemaal in een romme koers met de jonge Jasper en de vrouwen Jantje nog helemaal waarom richting die boei. Ja, die ben even op avontuur geweest met zijn trein. Die gaat van een vierde plakje bij de bovenboei naar... ik denk dat er achteraan aansluit. Of ik heb het verkeerde teken in beeld, maar... nee, het is die jonge Jasper als achterste. Dan de Sietse Broersma met de Orat Labora en dan de vrouw Jantje. Het is ook een plakje verschieten. Het is de vrouw Christina, denk ik, die daar tussen het rol fietst is. Ja. Terwijl boven in beeld aan de linkerkant de Grutte Pier en Emanuel al in de bakboord of in de stuurboordslag zitten. Ja, en Wolgang, maar net heeg. Maar net heeg. Dus je zoent ze in deze meters dat het in ieder geval een stukje naar elkaar tas hield. Ja, en dat is deze twee die zal wel dusdanig gehad dat die fut net bedriegen worden. Maar je houdt wel een kansje voor de Grietje Opens, denk ik. Ja, absoluut. Zeker omdat Sterke Jerke en Jim de Koopmans aan die orenkant zitten. Dan is dat... ja, die komen haast en ik al jeder bij de girl uit. Ja, jeder als zijn voorgangers. Ja. Dus die zullen dan ik al iets jeder, als die klap wat minder is, zullen ze al iets jeder hoe start met dat, denk ik. Terwijl de Grietje Opens de lengteslag echt maximaal naar het gemaal haast meidje ken. Dan liep het er ik wel een beetje wien te staan. Als we dan naar de snelheid even van de Grutte Pier joggen, dan rent hij er op gang
Ik kom weer een beetje uit. Ja, die rent ik een knoop harder als de Emanuel, lijkt het. Ja. Ja, dat is toch een groot verschil. En als je de gang hebt, wordt het alles makkelijker. Hè? Als je het tempo in het skip hebt. Ja, en dan kun je kiezen, hè, wanneer wil je hichten varen en wanneer wil je snelheid varen. Ja. En als je die machtspositie in het skip hebben, dat denk je alles dan leren kennen wat je willen. En onder alle omstandigheden de verkleer verbinden, dan is het is sowieso een prachtig speeltje. Maar dat is wel echt een magisch gevoel. Ja, je zag hoe het weten wat je op welk moment broeken mutten en dat je dat betinken en dan ook nog uitvoeren en dat het dan ook nog werkt. Ja, dat is misschien wel het mooiste gevoel wat er is, hè? Ja, dat is allemaal. Ik ken allemaal per horen, denk je. Maar terwijl we zorgen dat Jim de Koopmans oerstaging is aan de linkerkant. En als dan even die lijn vergelijkt met de lijn die Grietje Obers op de orenkant zielt qua hichten, dan kan daar wel wat meters ontstaan. Of in ieder geval wat verschil in meters, lijkt het. Ja, en dan zou het dan zo wezen dat de Grietje Obers azen hem azen hoe de orenboeg ik nog heeg het. Met nog wel een heel eind azen richting de tonnen. Omdat weet ik die linker tonnen hemmert, omdat we stuurbord omgaan, is dat nog wel een heel eind. Ja, dat is weer. Vind ik net dat je er een hele hoop wien steert. Als ik het zag. Nee, dat scheelt een heel eind. Het lijkt het ik nou wel dat ze hem redelijk. Als je weer nou draait. Ze hem redelijk oké hebben qua richting in eerste instantie. Maar hier, deze man kan iets rommer zielen. Heb ik iets meer gang, zoals ik het verschil in tempo wat. Ja, en het kan ik natuurlijk wijzen dat ze inderdaad gewoon bewust volle lege sturen. Dat verschil giet wel redelijk uit, hè? Als het maar zo'n schuitje in peergraden leeg is, zeker met dit windje, dan hoest het net super schraal aan de winterdwan. Nee, als het maar gewoon constant dat skip aan de praat houden. Net stilvallen. Zoals Harman Brouwer altijd zei, jou het skipje de willen, hè? Ja, precies. En we gaan er tegenaan. We gaan er tegenaan. Ja, het is toch die Grutte Pier en Emanuel inderdaad met de gouden stuurbordlengte klap. En hoe komen ze dan naast Noebak wordt uit die hoeken bij? Wordt rustgevend eigenlijk, hè? Zo kabbelend. Kabbelend watertje op de achtergrond. Dus kijk ik nog even een cola zien. Ja, ik geniet er lekker van. Ik kan het net zelf drinken van stofutwerkers. Maar dat zie ik juist direct al. Nee, flauwekul. Grutte Pier en Emanuel bloeien toch wel redelijk hetzelfde spoor. Maar we hebben het vanmorgen, mijn maan is ik al even nog niet in. Die klappen hem in dezelfde lijn. Ik kies op den duur steeds meer afstand meidje. Lijkt het toch wel alsof ze daar iets op winnen. En dan krijgen we haast met de bovenboei, denk ik. Ik weet niet dat ze helemaal bij de bovenboei komen qua richting al, maar de Zilde Grietje Obers ongeveer bij de sterke Jerk uitkomen. Ja, en hoe dichtbij komt de Emanuel. Leidt wat heger. Ja, net volle beliezen, denk ik, op de Grutte Pier. Nee, die houdt gewoon mooi bij. Dat is die man van dat liedje zeker die daar zit. Del, del, del. Ja, Stefan Huisman. Bekend van het nummer Del, del, del. Filmpje hem fast, jongen. Maar die komt hier even aan boord. Je krijgt de zoete inval. Alle gasten en vrienden van de show. En dat is ook wel leuk, de iepenheid die ze op het schip... nee, alle mensen toch, hè. Iedereen is welkom om even te zien hoe het er in het werk gaat. Even een blik werpen, want iedereen versterkt elkaar daar in. Dus dat is alleen maar prachtig. Het is fantastisch.
Ja, die Grietje Obers het toch structureel minder wienhand hè, aan die orenkant. Ja. Als je nou ook onder sterke Jerken, die ben wel het dezelfde kaart maken als de Grutte Pier. Zult gewoon constant, nou ja, zeg maar een goede knoop, hudden. Ja, zullen we dan normaal sprutsen ik wel voor de Grietje Obers langs gaan. Het is wel lastig varen altijd hè, met dit soort omstandigheden. Mijn scooters vind ik altijd licht waar. Je hebt het toch, omdat het log en zwier is, heb je er toch een oorgevoel bij. Ja, en het is ook zaak om net te gauw in paniek te raken. Ja, de wien even chin draait, moest er gewoon even terug hinnen, gewoon erin litten. Het skip aan de gang houden is echt essentieel met dit waar. Ja, wees maar wat meer wien toch nog wel redelijk lekker, zeker in de rommere rakken, of de gruttere lengte rakken, maar ik zie ze toch wel redelijk nog op een aantal shifts, extreme shifts nog wat draaien kerst. Is het je vooral eigenlijk zaak om de gang te houden en net de volle te draaien. Nou, dan moet je positionering ook goed hebben. Dat betekent goede boeironding, tempo goed. En als die in de cruise raakt in vrijheid heeft om gewoon de volle bak de meters te maken. Dan is dat wel heel belangrijk. Ja, want als die hoekentjurren, hoe bijvoorbeeld de sterke Jerken vaart ten opzichte van de Grutte Pier. Ja, maar een windje treien, dan zullen we dit net zo gauw zien, denk ik. Dat ze haast kop op kop naar elkaar zielen. Nee, dat betekent inderdaad dat ze alle keer het skipje iets rommer dan de wiel is om maar een beetje meer gang te houden. En dat is zeker voor de eerste dat helemaal niet erg. Want op die lengte maken ze het gat wel. En die hichten die gaan ze ten opzichte van die net meer pakken. Het is natuurlijk achterouw zien en achterouw beoordelen. Maar als je en de wedstrijd van Juster, de eerste is maar, werd ik de Piers aan een de uitsprong. En als dat no-shows, dan hier toch, nou ja, hier toch hoopt op in die zin een spannend slot Juster. Of in ieder geval dat het Joert misschien nog spannend was koer. Want ik vind wel echt dat ze op die fout van Juster, nee, zitten ze gewoon een heel solide kampioenschap. En juist eigenlijk altijd goed overwegend en net extreem in de keuzes. En natuurlijk op staver een hand. Hier is malheur, maar de nokkenval. Hij zit denk ik haast wel een heel kruisrak maar de nok naar beneden veen. Ja, de nok is... Ik geloof dat ze zo'n minuten achter de laatste lijn. Ja. Ben je toch jochende wudden. Ja. Toen zijn ze al, eigenlijk is het wel ongelooflijk hoe het daar weer in. Want ja, normaal speelt ze gist dat gat, zielen zo'n minuten gewoon bij die wijers op bewast is. Dan ben je naar je fut. Zeker mijn windje 12 wat er toen ongeveer stond. Ja, wie wel een beetje meer zelfs, denk ik. Ja, let er inderdaad op de dij nog wat meer. Dus dat je houdt wel aan dat ze de smaak te pakken hebben. En daar gewoon, die bloeit aan steen. En dat is gewoon heel erg knap. Uiteindelijk gaat die Jochen, die kan ze natuurlijk uitloeken, maar met die 8 van Juster komt ongeveer hetzelfde aantal punten er dan bij. Ja, en... Het is gewoon een hele duur geweest. Sorry dat ik die even onderbrek, Jens. Dat is mij zo. De Raderoek, die voor de Grietje Obers kruist is en ik in de buurt van de sterke Jerken komt. Ja, bij de sterke Jerken hebben we een hele aparte wienstrook, lijkt het wel. Of gewoon even een stikje, maar niks. Dat ken ik. Ja. Het feit is dat alles klapperend in de wien aan de verkeerde kant heen bloeit. Dan krijg ik een aparte situatie dat het altijd echt zo extreem is. Of dat het een momentopname is. Dat het als voor de Raderoek in één keer wel volle rommer worden kan. Zit even in de Lemster doldrums daar. Nou, net even. Nee, nog steeds. Nog steeds. Er is gewoon helemaal niks. Daar komt ik niks. En de Raderoek die giet nou start. Ja, die zit dan wel krek in dat strookje. Hè? Dus die zult misschien ik wel even een goeie om hem heen. En die denkt, ja wacht even. Alles leuk en aardig. Daar moet ik net wezen. Daar hoef ik net helemaal heen. En dan vaart hij hier mooi een hele zuinige lijn in de midden. En die zou samen eens als strijder boven komen kennen.
Ja, want die houdt het gankje wel. En het is bij de sterke Jerker nog steeds niks, hè? En bij de Raderoek wordt het zelfs al wat rommer. Dus de sterke Jerk zit echt in een moment van een wienbak daar. Liek het nog steeds de vak net vol te krijgen. Ken ik samenwijzen natuurlijk dat het winstje van Opside daar op een gegeven moment wel weer komt. Hij zei vooralsnog is het... Hij zei bij u op het trekkerrek dat hij 0 knopen doet. Ja, dat houdt net door. Ik weet net of Rek in de min springen kan, maar... Ze hebben nog steeds net. Hij lijkt nog steeds parkeerd. Oh, en dan lig je net lekker, hè, daar. Nou nee, je zag om je heen, zoals de Raderoek, die zit heel mooi en degelijk in het vlaagje. Ja, die heeft gewoon een snelheid van 12 hele knoop. Ja. En die klimt in principe alleen maar naar de tonnen tas aan meteen. En dat ken je dan lang Lisbelo, hè? Daar helemaal rugs. Die heeft zelfs nog een meer beetje wien. En dat is degene wat je, nou ja, dat ben zelf ik adviseur, maar je bent continu aan het turen door het wetter om maar dit soort situaties proberen te voorkomen. En soms kom je er net aan en ben je er niet een keer af, want stier het voor je neus. Dus altijd alles zit er ik net bij, maar continu aan het scannen. Ja, of de sterke Jerker wordt je nog wel heel het oudstraft, ja, voor net is echt een fout, nee. Eigenlijk. Nou, het ontstiert van je neus op zich. Is een keer die hoeken richting lijn boei en klaar. En ze liggen nog steeds stil. En nou zullen we net zo volle meer. Het is de Grietje Obers hier in beeld. Die oestuurportage richting die tonnen komt. Ik had wat rommer te hebben, maar het is inderdaad hier de Raderoek. En sterke Jerk liep een langzaam een gankje. Maar moet je zien hoe dat je dan... nog steeds stil, hè? Ja. En het is het groep Grietje Obers, Jester Mar en de jonge Jan. Dus je hun schaduw al in beeld verschijnen. Ja, dat komt hier. En die rennen al hier met 3 knopen daar uit die hoeken waai. Ja. Hij krijgt hem sterke Jerk nou aan de factus en die ze aardig rond de voor zitten hebben. Liep het wel alsof hij er wat drommen in komt. En dan ben ik bang dat het aan de letterkant is. Zullen we even naar het klassement, want we de sterke Jerk op de 3e plak staat nou, maar 18,9 is het Geerle Tadema met Jester Maar die op de 4e plak staat met 22. En ligt dat nou toevallig in je wijze die hier uit deze hoekenwijk komt? Ja. Rij hier de Raderoek, daarachter zit de Grietje Obers en daarachter hebben we Jester Maar. Ja. Deze dus op het 5e plak voorlopig. Ja. Jester Madders. Het een beetje lezen lid in de eerste 2 dagen. Wat voor de rest dat we hun serie zeggen van nou man, die is 12 jouwer, 6, 2. Dat is gewoon keurig, hè? Ja, nou ja, ze hebben binnen goed maar een 10 en een 8. Maar dat moet toch, zoest is het, daarmee komt normaal wel in de buurt van het podium, maar mooi zo'n solide serie. Ja. Terwijl hier inderdaad Jester Maar met het gankje hun in ieder geval voorbij gaat. En Jester Maar heeft nog wel aansluiting met de Grietje Obers en de Raderoek. En dit is de sterke Jerker die eindelijk op gang komt. Maar dan komt de volgende schaduw ook alweer in beeld. En dat is de Jong Jan. De jonge Jan die liet het toch met het gankje gewoon de balans te scharrelen. En dat is voor Jester Maar wel weer interessant wie daar tussen komen. En wat ze zelf nog dwang kennen om de ronde ertussen wat op te vullen. En dan is het ook voor bijvoorbeeld een Jim Koopmans die helemaal links in beeld hier vaart. Is dit een heel duur kruisrak geweest? Duur rakje, ja. Die zullen de Grietje Obers dadelijk gijpend om de tonnen aan de binnenkant bij de Raderoek. Ze de loert er nog net in. Dus die kiezen echt heel bewust om stuurbord aan te sluiten. En er binnen te komen. Ben nou de sterke Jerk. Zie ik met alle respect eindelijk bij de boeien. Maar dat het lang duren hè dan. Dat kost de saf verschrikkelijk moeilijk wij. Ja, dat vriendje net bij je komt. 3 minuten. Misschien wel langer. Ja. Kijk geen kant uit. Het windje komt net bij je.
moet je maar hopen dat er op een gegeven moment wat komt. Maar als ze binnerbij komen, en dan is het voor hun zaak om... Ja, en als het een beetje treft, dan luisteren in een gebied van geen wien. En de juiste wien gewoon lezen. En het komt maar net bij die. Zit dat in de top 3 meeste voor veel voorkomende frustraties in de zeilerij? Nou, dat denk ik haast al, ja. Ja, dat is wel... dat is wel heel pijnlijk dan. Ik weet net wat er al in gebeurt, maar volgens mij brekken de broeders Huusma hier de keet-touw. Ja. Het is wat rommelig. Windje bloedt nog steeds in, Sjoerd. Ja, werd een beetje minimaal water. Ken het al, je krijgt nog. Hier, de jonge Jasper. We ben hier echt wel eindigen met windkracht 6 op de laatste dag, met alle gevolgen van die. Ja. Dat is op zich altijd wel een beetje lastig aan. Hè. Bij de SK is altijd 2 weken, dat is wel een heel eind. Maar een weekje is eigenlijk wel weer heel kwart. Hè. Als het een minder weekend treft qua wien en of waar, ja, dan is het wel... Ja, gelukkig hebben we van de weekend wel eigenlijk alles hand. En dat is ik de vrouw Christina die redelijk naar voren skarreld is. Ja. En die komt nog op bakboord op de Eeltje Baas en de Streetbrouw. En draaien die hem dan om de tonnen heen of zetten ze terug? Nee, hè, die draaien hem om de tonnen heen. Eeltje Baas en de Streetbrouw, hoe net Trodewien. Volgens mij seren we bij de vrouw Christina een protestvlaggen. Een vlaggetje, ja. Hier ik mooi links in beeld te zien. Vlagje achter de namen. Bij de Strieber is een... Nee, ik maak hem net. Het is een beetje hetzelfde als ze krekken met de jonge Jasper. Dan schroeien we vrouw Christina op als nummer Jochen om de boei. Maar terwijl we de Jochen invullen, binnen er alweer 2 uur in. Hè. Dat is toch wel het nadeel van op bakboord aankomen. Wat natuurlijk een groot voordeel is. Ten opzichte van die voorrangsregels. Terwijl hier de statenjacht naast dus onleid. Oh ja, de commissaris. De commissaris, heer Brok. Dan hebben we dus op het zien de jongens van Makkum. En vooral hier Streetber. Is het voor Jimt even een lastig raak geweest. Die gaat naar 12. Ja, en die kwam van nou fjouwen, denk ik. Of treien. Die is bij fjouwen op beneden. Exact. Dan rijdt de vrouw Jantje op tredje. Dus dat nou wel de gat niet veel weer wat meer ontstaan. Iedereen krijgt wat meer de ronde, de vrijheid. En dan binnen het inmiddels ook de Emanuel en de Grote Pier die haast op gelijke hichten. Richting de gate gaan, ja. En dat is knap van de Grausters. Dat ze zo lang weerstand kunnen bieden onder Grote Pier. Ja, je verwacht ze op den duur toch dat ze wat, als Grote Pier zijn, dat ze wat uitrennen. Maar ze bloeien er heel knap bij. Dus hartstikke best. En ze zullen met alle tevreden niet de blik achterom werpen. Want hun gevaar, of hun potentieel gevaar voor lijstbehoud leidt aardig achterin. In de eerste omronde ziet hij dus dat is, dat is voor hun heel rustig. Het waren zeker rustig, maar dan keek ik mijn iets relaxed gevoel achterom zien. En dan hebben we voor het eerst deze week de familie Bandstra samen naast elkaar. Ja. Heb ik even een weekend nog net volle jongen. Dat zei eigenlijk al even juist in het verslag. Ja, leuk interview trouwens. Ja. Met een open en eerlijke blik op de situatie even vertellen wat je ervan vindt. En we de Vrije Friesena, dat is op Fjetje.
Vijfje is het de Redbad. Justrik hartstikke blij over het van de Pol met zijn eerste podium in de A-klasse. Vlag in top. Had het helemaal... Zo je het weet ik net, maar toen vanmorgen op papier weer hong de vlaggen nog. Ja, dat Dus, heb ik... volgens mij ben daar... Ik weer even samen met Ron het dorp in. En de wie meer... de Ron? De Ron Beton. De wie meer scootjes die... denk ik juist er een feestje aan hand en juist die doen net met z'n zitten om de vlaggen zakje te letten. Ja, heel officieel hoort dat niet, hè? Nee, dat hoort niet. Het vlaggenprotocol. Ja. De krachttermen die daarbij horen zal ik maar niet... Nee. Reproduceren. Hier de Emanuel is gijpt. Dus je zit alweer in een nijstrookje van de andere kant. Ja, en het ik Grote Piri dan ook. That's the question. Het lijkt het wel alsof ze een windje hebben, hè, Emanuel. En ik denk dat de Raderoek, die er helemaal naar midden kozen had in dit Verderwinse rak, die ging er als eerste omheen van de treien. Links van hem, in ieder geval in beeld, is het de Grietje Obers, rechts is het de Jester Marders. Ja, die liet je aan beide kanten toch iets meer te hebben. Ja, maar Raderoek in de midden... Als we nou naar de Raderoek sjuggen, en misschien vertekent het wat, maar het lijkt alsof die de fok heel erg naar voren varen. Ja. En dat je hier bij de Grote Pier eigenlijk ook. Ja, die... Het zit dat de wien krek wat meer van boven komt, wat rommerien. En dan is het toch gebroedelijk Gaspako, lijkt het. Ja, de grauwste is zelfs een beetje valker. Dan zullen die wel heel knap op de dij dat het mut. Zullen ze knap, heel knap naar voren. Ja, en dat zou van hun ook wel even leuk zijn. Ja. Afsluiten mijn podiumpje. Ja, dat is prachtig. En juist op zo'n wedstrijd met zo'n koeltje, dat is altijd wel spannend. Want de variabelen daarin, die bingo wisselvallig. Dus dan moet het op zijn dijk echt op echt gebeuren. Nou, dan is het toch knap dat je het op die manier zelf te kennen. Ja. Hier zie ik een stokje op de roef bij de Grote Pier. Het zal waarschijnlijk... de grauwste gijpen. Een stukje wierook of een koordje of een dingetje aan hing je. Om toch op die manier ik nog de vleugel helemaal boven in de mast. Die eigenlijk onjouwd waar de wien bij komt. Maar je wordt iets dichter op het wetter ik nog wat checken. Dus dan hebben ze een stokje met een ouderwets cassettebandje eraan. Ik weet dat Bert en Ernie vertelt waar de wien bij komt. Maar dat liep me sterk. Je bicht. Maar het helpt wel even. Hè? Er zijn alle extra informatie dinkjes die helpen. Je hebt wel even het gepraat aan boord. Het zal bij de Grote Pier wijzen. Die de gijp inzet. Nek aan nek. Ja. En dan gaat Emanuel om de orenboei. En waarom ook niet? Alles of niks. Maar eigenlijk hebben ze alles al. Dus dat kun je... Ja, en het is Jestema die de plakhoe neemt van de Raderoek. En net een beetje zoet. Die had op dat laatste stuk met het windje van boven. Die schielt vanuit de achtervolgende groep. Sluit hij toch redelijk aan in de kopgroep. Je staat rechtsboven bij die skip die helemaal haast nog bij de bovenboei liggen. Dat lijkt het haast wel alsof die hele wien ontzielen binnen. Ja, die had de loerte er net in, klopt. En dan lijkt het mij dat de grauwsters daar meer van profiteren als die Grote Pier. Terwijl ik weer twee ploffen niet meneer hebt. Dus dan lijkt het dus ik nou dat we daar de finish stak in. Ja, en als het echt zo is dat die wien die daarboven, als die echt saf van rugs komt. Ja, dan is het denk ik de Emanuel die Asen net 4 terughoeten zielen voordat ze hoe start kennen en de finish bezielen kennen. Die giet voor de volle bingo kaart. De volle bingo kaart? Ja, dan is Asen de veiligstelling van hun klassering. En zoen ze daar dan ook nog een dagoverwinning aan tap passen. Dat doen ze het hartstikke best. Ja, want ze binnen al hoe start gong. Ja. En dat doen ze heel goed. Dan is het ik wel weer logisch dat Jestema dan een heel iets verder gaat. Ja, maar als ik dit zo even zeg en die bloed zat op bloed, dan is het Jestema die ik de Grote Pier wil pakken giet. Ja. Virtueel. Virtueel, op dit moment zeker. En het is juist het windje echt komen. En dan giet Jestema virtueel. Ik net de plak dat, denk ik.
Ja, daar heeft het alles schijn van. De sterke Jerke komt er zeker net lekker bij. Nou nog links over de Grote Pier in beeld. Iets rechts van het eerste witte skip met de witte zeil. Dat met de sterke Jerke wijzen. Ja, en er is echt meer druk, hè? Want als je, dat die Jester Madders bijvoorbeeld, die rennen harder als 4 knopen op dit moment. Ja, en die varen voor jouw informatie nog steeds zo stuurboord. Dus die gaan nog via de derde hoek in, terwijl de Raderhoek... En moest de Shem wat voor druk had die daar krijgen, hé. Ja. En dan wordt het voor de Pier nog wel eens heel pijnlijk worden. Die gaat nou draaien. Of krijg je hem echt gewoon verschrikkelijk ronderen? Daar heeft het alles schijn van. Maar dan krijgen we dan nog een hele aparte zielerij, zo. Aparte zielerij op het einde. Ja, want die Raderhoek die zielt in één keer naar de Tonneta. Ja, en dan is de Emmanuel die we hier helemaal links in beeld, is het Jestemar. De Emmanuel iets daar rugs van en daarachter in de lijn van de Emmanuel hebben we de Raderhoek. Spoel even terug. Maar volgens mij, Sjoerd, is dit de boei van de finish? Of is het nog hier in de rugs? Dus ze lieken me nog dik hoe ziel te hebben vanuit die kant. En dan is het helemaal rugs in beeld, de Grote Pier. Maar minder druk. Dan kon het toch wel eens een... Ja, want er zit orenknoopsnelheidsverskilling. Ja. Ja, dan gaat het hut. Emmanuel krijgt het maar beter en beter. En meer. Dus dan gaan we hier naar een apart einde. Maar dan, sensationeel einde. Dan zit het van einem in de staart. Hier maar heel mooi in beeld. Inderdaad, al die voordewiense skippen. De loerte stiet er net in, dus het is gewoon romwien. Maar de vakken bezield. Jou tegelijkertijd aan dat er aan de rechterkant in het kruisrak op die manier qua richting gunstig is. En die Grote Pier die krijgt gewoon die hele druk net, hè, op links. Nee, en dan wel qua richting dezelfde strook. Maar gewoon volle minder druk. Nou ja, had je een snelheidsverschil hebben. We hebben het de hele week al hoe dat de vrouwen Jantjes volle hudder rint als de rest. Ja. Nou ja, die turbo die heeft de Emmanuel nou. Terwijl we de sterke Jerke, ik om deze boei gaan joggen. Wil je dan toch denken zo'n atter van mij een gelukje in zit. Zie ik je dan aan de goede kant van het kruisrak. Of ze met hem in één keer bezielen kennen, klopt. En dat is dan ik een overweging. Want de Grietje Obers en de jonge Jan die ben nog vierder teruggegaan op de orenkant als Jestemar. Hij liep het nou weer wat tegen te draaien trouwens, voor iedereen. Een beetje maar. Maar dan is het breedteverschil... is wel makkelijk. Is wel makkelijk. Dat hebben we op die track and trace hebben we dat heel mooi zien. Ze krijgen weer dat ze echt in één lijn naar elkaar komen. Zo hier prachtig in beeld. Het breedteverschil in de slag tussen de Emmanuel en de Grote Pier. Dat tegelijkertijd door de poort gaat. En als dan just was het verschil als makkers. Dat wel heel bijzonder. Het is al heel bijzonder, Jens. Ja. Het is net samen de laatste wedstrijd. Nee, het venijn zit hem wel degelijk in de staart. Ja, en dan gaan we dus... Admin gehoord goed. Wie gaan wij hier ik naar de finish? Ik heb ze net jet, moet ik eerlijk bekennen, maar... De finish zit er inderdaad. Ik heb ze wel jet. Dus het is echt het laatste stukje waar we mee bezig zijn. En maar dus nou is Sjen. Ja, dat verhoort het helemaal. Toen het als de Grote Pier toch bij wezen. Die wordt heel wien, maar de nije wien van links. Nou, dat zoekt voor het laatste deel wel grappig mee. Maar hij valt er inderdaad weer helemaal uit in de richting. Mooi in Sjen om nou rugs in beeld. Dat is juist dat wak waar de sterke Jerke zijn pas line het. Ja. De Soester haast een beetje inzetten. Pas op, wak. Ga er niet heen. Pas op, wak. Net op de iers komen. Maar dat is... Die man krijgt hem rug van voren daar. Dus die moet het nog een heel eind del aan. En dan moest dat hele stuk op stuurbord dan waarom. Nou, dat wordt dus haast het positieve stuk voor de Grote Pier misschien wel. De enorme voorsprong die wij de Emmanuel in Taskeren, die is in ieder geval slonken. Ja, er wordt van u vregen om het actuele stand van zaken te melden. Dus wij we gaan net de 4 voor u denken. Ja. Dat wordt dus op die skippen, maar dan. Dat wordt nog wel een apart stukje.
Ik denk dat het wel krijgen nog wezen met me. Ik Ruttepier met nog een heel lijn, hè? Die met nog een heel lijn bij waarom. Ja, het is de Emanuel die op de zogeheten rumplijn zit. Hè, het hart van het kruisrak. Kwam ik weer om in de presentatie van Jacob Stienstra. Kundig man. Zeker. Gelauwerd zieler. Hier de Ruttepier. Ja, die krijgt hem toch iets minder. Krijgt wel weer wat naar je wien, liekt het? Ja, had ik een beetje meer gong als de Emanuel. Die zul daarnaast inderdaad vanuit die hoek de draai zetten. En dan zullen we... Ja, dan is het toch wel leuk. Want bij de Emanuel valt het er weer helemaal uit. Maar als de Emanuel weer een stuk has is... Geer maar. En zo maar als de komst er net, kast altijd nog een klapje aan. Maar om nou helemaal in de breedte weer richting Ruttepier te zielen... Nee, net te dicht erop. Is niet aan te bevelen. En in de druk waar ze nou zitten... maar ja, we zien naar de... Dit is de boei. Nee, maar die Ruttepier die komt echt met een hele lege hoek weer daar... Het helemaal nu, want kijk wat je zei, de hoeken die ze normaal zielen... die meid zit nou even wat lastiger in oerzicht. Want je zoen zissen dat ik Ruttepier hem echt wel beter heb met daar. Ook in Lauwe even een beetje weer om de rug. Wat er gebeurt? Zo, Jester, maar die keer hem nog een keer ophellen. Dan weet ik dat... Want deze is inderdaad pas op wak. Heel duidelijk te zien, de wienstilte. De zil ze krek wat bovenlangs scharrelje. Maar daarachter is het echt heel droeg. En dan hebben we inderdaad de rechterboei, want daar gebeurt het haast in de finish. De linkerboei is net meer interessant, maar daar komen we net meer omheen. Hè. De ruchter van deze giele boeien en der rugs van daar komt haast een club en Emanuel, daar vallen de klaphazen. Emanuel. Giet hij voor die Grutte Pierdel. Dat betekent haast dat we ervan uit kunnen gaan dat zij de Daio-winning veilig instellen. Daar liep het alles kein van te hebben, want het is die Grutte Pier die maar in mindere hoek nou Chewalpjes trekken trace haast achter de Emanuel Del is. Ja, en dan had die Jester Madders nog een keer gaan. Komen die dan ook nog in de buurt van de Grutte Pier? Zo voor hun klassement natuurlijk hartstikke mooi wezen. Hoe meer er tussen hun en de sterke Jerke in zit, hoe beter als het is. Ja, dan hebben we dan nog een spannend slot om de podium te plakken. Super mooi hè, voor de Grausers. Dat ze deze witte te winnen. Het is wel echt gek geweest. Nogmaals, dat je je veilig stellen kennen en je kent de overwinning pakken. Ja, en daar ligt het al op, ja, want ze zijn voor de Grutte Pierdelgong. En genau is daar. In de vlaggen op het schip ben ik ben je positief gestemd. Dat is altijd wel iets van zichtbaarheid wat je rugs in beeld. Ze hebben de vlag op het finishskip. Die houdt echt wel aan dat er vrij rom inkomt voor de Emanuel. En het windje bloed wil komen. Ja, en ik denk dat Jester maar nou alweer bij het bordje stiet. Ja. Ik ben natuurlijk net helemaal bijgehouden hoe lang het sterke Jerke de krek leidt, maar het is voor hun te hopen dat ze er op die het weer bij komen. Het is heel vet net een recordvestiging. Nee, maar het is wel de sterke Jerke helemaal in die orenhoeken. Ja. Die daar wien heeft. En aardig scheef giet ik nog, dus die zal daar vanuit die orenhoeken nog bij komen. Ze liggen helemaal stil, Jester maar. En Mr. Shen, de sterke Jerke, die giet zuiver scheef. Ja, die heeft een broers voor de kop. En die rent echt naar een fut. Die liep het daar nou helemaal zijn shift aan te varen. Want die in één keer roestdag. Dus die komt ook nog eens een keer de goede kant op. En die leidt nou al een eind voor op Jestermar. Wat een bijzondere zielerij. Ja, ze kent alle kanten op. Maar het is wel de hele tijd zo geweest dat aan de linkerkant, hier in beeld, aan de linkerkant van het kruisrak, beduidend minder druk stond. Ja, en Jestermar leidt gewoon echt stil, hè? Ja. Het is een lichte kopie van waar ze krek de sterke Jerke-lijn heeft. En dan is het nou de sterke Jerke die daar echt wel van lieken te profiteren. En we kennen het weer waarom komt. We kennen de Grausters wel vast feliciteren. Ja. Ja, dat doe ik.
hartstikke knap ziel deze wedstrijd. Echt keurig de korte lijnen aanhouden. Zuinig zielen. En op de juiste momenten taslaan werd het ken. En er binnen net volle van die Grutte Pier pakt hebt. Nee, zo is het absoluut. In het duel. Dus hij is heel knap die in. Hier komen ze in beeld. De Emanuel, Herro, Giemster en bemanning. Daar ik altijd fanatiek mee bezig. Trainen op grauw, trainen op snitsen, varoorlog hinnen. En wij zijn even stil. Ja, dus juist heel mooi Hefferdori, wat fijn. En Popjan Doosie, wat mooi. Een hele beschaafde jongens. Maar ik snap wel dat ze eruit gooien. Ja, top. Gefeliciteerd, dames en heren van de Emanuel. Ja, en dan is het de sterke Jerke. Die wie een beetje is verlen. Zal de Jester Madders Wolf voorbij gaan. Maar die zal je hun podium hier veilig stellen. Dat doorstoten zit naar zijn wedstrijd. Dat is van de week al eerder een kratje bier verlenen. Ja, ik denk dat ik al mijn onwaarheden van deze week opschrijven zal dan... Nou even dit. Kop op kop. Die zielt zowat kop op kop met een sterke Jerk. Dus een van beiden moet hem hier raasten. Ja, en ik denk dat ik goed krijgen. Grutte Pier wie. Ja. Die komen aanzien op een punt dat ze net met draaien kennen. Altijd de sterke Jerk. Ze zullen nou de draai inzetten. Maar het kent toch haast net oors dat de sterke Jerk hem hier iets rommer het is dat ze op dit moment zielen. En misschien zielen ze bewust wel richting de line. Maar het feit is wel dat het windje hier alle kanten opgaat. Want hier is de Grutte Pier die de draai inzet. Dan is dan maar de vraag of hij er überhaupt komt. Want hij krijgt hem nou nog een keer rond weer aan bakboord. Ja, dus hij draait nog... Hij krijgt hem gewoon helemaal vol weer aan bakboord. Hij zoert stag en dan zielt nou heen de wien. Ja, dat is net een makkelijk speeltje, Sjoerd. Nee, maar goed dat je er een beetje verstand van hebt. Dit met je... Ja, dat is me eigenlijk zijn. Ja. Nou. Nee, het is wel heel nu, want de sterke Jerke die heeft gewoon gang. Ja, maar die zielt er nou praktisch onder terug. Maar de Grutte Pier die is hoe stag gegaan. Maar net hoe stag gegaan. En die valt nou weer. En nou de fuck weer bak. Ja, en als de sterke Jerke hier gang houdt en ze witte azen nog een keer een mooie draai te maken, dan gaan ze verdorie nog naar de praktijk. Ja. En dit is voor de Grutte Pier is dit wel heel lastig. Want die probeert je nou nog een keer weer te draaien. De fuck weer bak. De gang het volledig uit. En het gangje wat de sterke Jerke heeft. En het zal misschien het volle wezen. Het zal misschien het hegen en de wien wezen. Het zal misschien het prachtig wezen. Maar dat is nog altijd meer dan dat ik de Pier je met 2 keer probeert te draaien binnenkrijgt. Ziet die hele schrap de mikkels even achter de rollen. Die denkt, we zitten weer. We zitten weer mee bezig. Ja. Maar ik denk, als soon het gangje gewoon houden. Kom straks denk ik al gebak wordt bij de boeian. Ja. Laat hem maar heen droeien net. Ik ben toch blij dat... tenminste, ik denk dat zeker dat ze bij de vrouwen Jantje heel blij wezen worden dat ze het juist al binnen hellen. Want dit is wel... de zesde dienst zijn wedstrijd verliezen. Het kampioenschap. Ja, daar kerst trots dek heen springen. Hier, die ben er al bijna. Ze proberen ik hoe start te gaan, maar het zit er ik wel net in. Maar ik denk het gangje wat ze hebben... Dat moet genoeg, ja. Dat moet haast genoeg, want ik geloof... Als toen net de volle stuurst en het windje in net, dan lijst ik net zo gauw stil. Galven minder net. Nee, zo'n skip, het is toch haast 20 ton of stiel wat beweegt. Dan krijgt dat titel een gangje en ze gaan dit redden, hè. Ik haast toch zeker? Ja. Ja, maar ja, ik doe de Pier moet je dan een keer hoe stag. En wat zult wezen? Een meters zien? Ja, in de breedte. Ze gaan er nou nog net in taas. Ze moet eigenlijk zijn dat ze naast een gewoon bij het neus drukken. De Grutte Pier die hebben wel sidescape lengte zorg om het te komen, denk ik. En dan is het Jester Maar die daar... Die Pieter Jillis nou ook die liets drukje krijgt. Ja, en daar komt het stakje er weer bij. Pieter Kooi. Die het stakje beet had. En dan is dit op zich hartstikke prima, hè? Dat je zegt, we hebben hem rom. Maar
Dus voor hun is er één kans haasten. En dat is zo gauw mogelijk de andere kant op. Want daar leidt de finish. Want ze gaan op deze koers gaan ze er net terugkomen. Dus ze moeten sowieso nog een keer hoe stag. Dat kan nou weer gebeuren. Maar nu hebben we einde, Sjoerd. Dit is het volgt hier een keer benieuwd. Dit is Silo op zijn pols. Dobre. Dobre. Maar wel, ik doe het toch wel te zien dat het een licht spektakel is. Een licht spektakel? Ja, toch? Ja, en dat druwt. En je zag al, er komt haast geen wie meer in de zeil. Dus het is echt het moment dat we het skip pakken. En dan is het raast. Het is natuurlijk wel zo dat ze moeten wel hun overstag voltooien voordat die grote pier er is. Ja. Ah, dat zullen ze wel redden. Godman, wat een einde. Oh, ze mij net juichen, maar... Nee, maar wel juichen. Even de focus houden. Ik zou wel juichen, hè? Misschien een beetje. Blijven zeilen. Eerst even hoe die finish in, dat is niemand in het paard zit. Maar knap die in. In het kader van een kort applaus. Hè? Ja, mand. Prachtig. Een sterke jerken. En waarom ze nou het juichen worden Nobel, maar... Heeft de film De Held van 63 al eens, joh? Nee, dat is, ik ben van 83. Dat is van Mittiert. Sorry. De film, bedoel ik. Hier de grote pier. Prachtig. Tweede plak het klassement. Heel super sealed. Voor de helderheid, die hele Stielker en een sterke Jerking in. Dus naar het derde plak in het klassement. Daar verhoort het dan niks in. Terwijl er in deze wedstrijd een hele hoop verhoren is. Verhoort er in die zin in de top 3 klasseringen dus niks. Ja, want het is die Grietje Obers die je nog wel eens naar de vierde plak in kan. Ja, die had krek het winst. Liep het wat dichterbij te listen. Nou is het zaak pas op het allerlaatste moment op Stuart. Ja, en vooral net te extreem, hè. Liet hem gewoon, krijg ze bij de sterke jerken, liet hem in het gankje gewoon door die finish gliedje. Maar die kan het redden. Ja, dan doet die prima zaken. Ja, want we zeggen even, waar is de eeltje baas dan? Ja, die zullen ze het klassement fut nog net voorbij gaan. Dan moeten er krijgt wat meer skippen tussen, denk ik. Ja, het verschil is 4 punten. Hier ik die Slobus. Ja. Klasse jongens, lekker, ja. Lekker man. Goed. Lekker gezeld. Mooi. Ja, maar het is gewoon leuk. Man die klimmen elke keer, terwijl Jelien promoveert, klimmen elke keer een beetje hartstikke ambitieus. Via daarmee Jester Martens. De oud-rijdend kampioen. Ja. En dan buiten het podium. Correct, ja. Ja. Zat dicht leidt dan ik maar weer op elkaar. Het is wel een hele mooie strijd geweest, zeker in de kop van de competitie. Ja, inderdaad, ik denk de eerste 2 dagen van Jester maar dat die hun een beetje de kop kosten ten opzichte van het podium. Want de rest had gewoon die uitslagen net echt zield. Ja, 1 keer wel, maar dan is het de outtrekker. Dus daar hebben ze een puntje te volle. Simon Kalsbeek bij de Raderhoek. Krijgen we nou de finish. Hoe knappe prestaties prutsen. Ja, ik helemaal net raar zield van de wikken. Het een San, een 11, een Fjouwer, een Jochen, een Vivjen en juist er een Tien. En die komt hier op een prachtig zegde plakje. Ja, ja. Ja, dat zou je toch zeggen. Nou jongens, hartstikke keurig hier, maar. Hey, ja. Nou kennen we Simon en ik net als een ontzettend uitgelaten persoon, maar dat is iets meer als heu, net. Ja, ach, ja, misschien gebeurt er van binnen heel snel. Ja, dat is oké. Want je hebt mensen die van buiten heel uitbundig binnen. Hè? En je hebt mensen die viert het wat meer ingetogen. Komt
komt hier de jonge Jan. Ik denk dat ze daar wel een beetje meer juichen. Ja. Ja, een mooie handhaafd in de A-klasse. Bad Westerhof, machinebemanning. Alhoewel, ik denk... Op het laatste moment krijgt nog wat aanpassingen die het skip wat verder achter de roer trimt. Maar zoen ze net iets meer van hoofd hier hebben? Ja, ik weet het net. Ik ben een keer maximaal geweest. 2 keer. Oh, is dat het? Hier. Ja. Oh, dat is juist al waarom. Nee, maar goed, het is, ik bloei het een van de mooiste skippen van de vloot vinden. En ik heb altijd wel het idee dat er in potentie gewoon... Ja, maar ja, je hoef ik net dadelijks. Tuurlijk wil je winnen. Maar goed, dit is toch weer correct even oorzielen als in zo'n B-klasse en de C-klasse. En dan is gewoon een prima hier, inderdaad. Want dan handhaven je mooi. Nee, Jeroen er vast achterop. Uitskippen. Ja, mooi. En zij ieder zijn eigen belang en zijn eigen strijd hè, in zijn kampioenschap. Nogmaals, dat hebben we al een paar keer zijn, maar dat bloeit het leuke aan deze opzet. Zo, hier de jonge Jasper en de Makkemers. Ja, dan gaat de jonge Jasper naar 8, Makkem naar 9. De Lonneke naar 10. De Lonneke, jee. Ik bedoel het maar verkeerd zitten. De Ja. vrouwenjantje. Ja, en dan is het voor de Grietje Overs. Krek net genoeg, denk ik, om een plakje op te schonen. Er zit 4 punten verschil tussen. Ja, nee, dan rijden ze krek net. Dat kunnen ze krek net helpen. Hier een plakje te volgen. De jonge Jasper. Ja, een beetje mee hoor. Hoe een mooie skippersverrassing. Ja, hele mooie piepster. Dan de Makkemers. En dan gaan we naar El Campione. Ja. Ja, 4 dan maar een keer, jongens. Ja, nou wint ze het zeker, hè? Ja. De knappe zwemvesten aan dek. Hoeveel mensen zit je hier aan boord, Sjoerd? Dit is... Ze kunnen ze erop varen naar Vlieland of de Schelling. Ja. Ah, mooi. Ja, super. Juster wisten ze dus inderdaad net echt zeker. Dat wie ik wel een beetje uit te lezen aan de eerste reactie. Zat Wietse vanmorgen zeiden wie net helemaal in staat om het commentaar bij de debate te doen. Ja. Want Joonbuk werd in het feest, dus dat weer nou de focus. Maar ze zijn ik, je bloeien natuurlijk wel een beetje rekkingen, maar Je ben vooral met jezelf bezig. Het is mij ook wel zo komen, hè, dat je eigenlijk al wat woen hè, en die laatste werd hij toch ingeen, maar ik dacht ik ben er nog net. Ja. Nou ja, beter zat dan ons om. Dat is weer. En daarom Ik ging even naar de finish van Jim te kopen, want ze lekker blied wezen. Zit je hier heel kalm en rustig. we hebben wel een voorspellende gave, dat is wel mooi. Dus zou toch ik denken, nou jongen, hartstikke best shield. Ja, is natuurlijk wel wat achter. achter. Wat achter de shield. Het is een momentopname natuurlijk. Ja. Hey. Hoe? Hey. Hier komt de redbad nog op stuurboord. Ja, en wie zit daar nog achter de... Ja, zul daar correct van deel komen. Het zal de vrije Frisena wijzen, denk ik. Ja, en de vrouw Christina. Nou. Bakboord. Ja, bakboord. Ja. Oei. Ik zie nog weinig aanstalten meisje om te draaien. Sterker nog, de fuck it dan een keer bak. Ja. Als hij de vakbak hier, dan wordt het roer het algemeen aan de andere kant nog wat beter. Bakboord. Nog een keer bakboord. Dit ken niet. Nee, dat klopt. Maar daar ben je nou iets te let mee. Ze zijn wel finish. Ja, dan is maar krek even wie de vlag protest. Ja. Ja? Ja, ik jet het hem erop. Dit koe net. Protest. Ja. Ja, Redbad. redbad jaren we. Bakboord, stuurboord. De umpire streng doch rechtvaardig. Oei. Ja, maar dan is het nou de vrije Frisena die hier de kop in de wien gooit. En dan hebben we hier
Ja, de treinskippen we hebben afschiet van hem in de A-klasse in 1 shot vangen. Ja. Sietse Broersma met de oren uit Labora. Luc Elzinga met de vrouwen Christina. En Ager Banstra met de Freya Frisena. En dan krijgen we de streetbidder er nog achteraan dus. Ja. Ja, inderdaad, in 1 shot gevangen. Het ben dus de treinskippen die degradeerden. Spruts toevallig gisteren op het dik nog even met Luc Elzinga. Hij zei, ja, dan zijn hier weinig training en een hoop trammeland. Iedereen is dat verhaal een beetje wiet of misschien een beetje wiet. Dat maakt het iets vol uit. Maar ze zijn blij dat ze zielt hier. En het joegen een goed gevoel op bijna een nieuwe periode. En dan moeten we inderdaad nog even wachten dat de redbad nog even een keer Ja. door de finish gaat. Terwijl de strieper toch wel schoten kreeg. Wij rondom foyer eerst even nou. Wij gaan even naar de commercials en dan gaan we haast naar Maaike. Dus bloei er alsjeblieft nog even bij, want dan gaan we natuurlijk alles nog even na bespreken. Einde van de weekend. Het zit er helemaal op. Takom hier, maar wat vol bespreken alvast. Ja, wie weet. Ja, wij gaan er nog even leuk over hebben. Dus we gaan even naar de commercial. Blijf hangen en tot zo. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren. Maatje die kleer voor het grootste zielevenement van het jaar. Van 1 tot en met 8 augustus brengen wij het Scootseziel dichtbij. 64 scootjes, 4 klassen, in 6 verschillende plakken, 28 wedstrijden. Maak je het mooi, van de kant, het wetter of weerstek best. Feel de street, de passie en de emotie. Dit is de IFKS. Geef voor alle info naar ifks.frl en onze social media. Bouwen! Ja, dat. Bouwen. Wij bouwen. Zo bouwen wij woningen, kantoren, bruggen, fabrieken en scholen. We onderhouden en verbouwen. We restaureren en renoveren. En dat allemaal op een duurzame manier. Kortom, we geven letterlijk onderdak aan alle facetten van de bouw. Wij zijn Friso Bouwgroep. Alles onder één dak, dat is Campernet. Als dealer van Hymer, Carrado, Eriba en LMC vindt u bij ons een ruime keuze aan nieuwe en jong gebruikte campers. Maar ook voor onderhoud, reparaties en accessoires bent u van harte welkom. Zo heeft u alles voor uw camper onder één dak. Alles zien? Kom naar Drachten. Plannen om buiten in te richten? Kom naar Hegel Buiten, de buiteninrichters. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hegel Buiten, de buiteninrichters in Hommets. Wij maken buiten mooi. Maatje die kleer voor het grootste zielevenement van het jaar. Van 1 tot en met 8 augustus brengen wij het Scootseziel dichtbij. 64 scootjes, 4 klassen, in 6 verschillende plakken, 28 wedstrijden. Maak je het mooi, van de kant, het wetter of weerstek best.
Feel the street, de passie en de emotie. Dit is de IFKS. Geef voor alle info naar ifks.frl en onze social media. FOV. Jouw leverancier in kwaliteitsverf, coatings, non-paint en elektrisch gereedschap. We helpen bij de keuze van het juiste verfsysteem en we maken scherpe calculaties. Met meer dan 10.000 producten op voorraad kunnen we altijd snel leveren. FOV, professionele verfoplossingen. Voor elk project. Persoonlijk contact staat bij ons voorop. Vrijblijvende offerte laten maken of zelf inspiratie opdoen in onze showroom. Alles op het gebied van kunststof onder één dak. Alles wordt vakkundig geplaatst door echte vakmensen. Dakkapellen, kantoorramen, boeidelen, ramen en kozijnen, dorpels, prachtige deuren en goed deurbeslag. Vensterbanken, schuifbuien, kortom, deze toppers leveren duurzame kunststof voor jou. IDEMA, duurzaamheid uit Roenrijp. www.idema.nl. Grutsk. Wij zijn trots op ieder project. En het gaat ons niet alleen maar om het eindresultaat, maar ook de weg ernaartoe. Immers, om een droom tot leven te laten komen, moet je het zelf aanpakken. Op je eigen manier. Bij Kooi wachten we niet af. We willen de kartrekker zijn, ook in duurzaamheid. Want beveiligen is meer dan opletten. Het is verantwoordelijkheid nemen voor mensen, voor morgen. Het Kooistadion deed het voor. En voor iedereen die volgt, is de lat hoger gelegd. Kooi. Rest assured for a secure and sustainable future. Op zoek naar de scheepswerf van Noord-Nederland? Welkom bij Multiship Holland. Vanuit Harlingen verzorgen we onderhoud, reparaties, refits, straalwerk en coatings voor een breed scala aan schepen. Van robuuste werkschepen tot exclusieve jachten. Dankzij onze moderne faciliteiten en een hefcapaciteit tot 100 ton kunnen we snel schakelen en efficiënt werken. Heeft uw schip vakmanschap nodig? Neem vandaag nog contact op of ontdek wat wij voor u kunnen betekenen via multishipholland.nl. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren. Scootje Emanuel wint Juwet de dij van Lemmer 2, de finale dij. De Emanuel dus, mooi skipper Herre Hooghiemster. Het is een ongelofelijke wedstrijd best. Wat wie het spant, de nummer 1, de kampioen. Die is al bekend, vrouwen Jantje, mooi Jilles Banstra. Maar de nummers 2 en 3, daar moest nog voor strijden worden. En wat hebben ze dat dienen. We zeggen waarom op deze dag en de weken. Mooi Mart, Sjoerd en Jens. Komt-ie? Jens is er ik. Ja, ik heb wat weinig min zuurstof in dat hakje ook daar met zijn commentaar houden. Maar ze weten er alles van. Het Scootje Ziel en de Grutte A-klasse. Ja, Mart, wat voor spannende wedstrijd weer dit. Ja, we hebben natuurlijk de kampioen weer al bekend. Maar om het tweede plak en de derde plak weer natuurlijk hartstikke spannend. Maar ik deze wedstrijd, want de Grutte Pier lag de hele tijd op kop. En in dat laatste cruiseraak, ja, toen kreeg de ene Manuel, die kreeg hem in één keer heel goed. En die ging de Grutte Pier nog voorbij. Dus dat voor hun echt een hele mooie dagwinning. Ja, want wat gebeurde er met die wien? Ja, die lieken in één keer daar wel van alle kanten te komen. Dus de Grutte Pier die ging weer naar het bakboord en weer naar het stuurboord. En toen zou die draaien. En toen kreeg hij hem in één keer weer op bakboord. Zou hij naar het stuurboord aan en toen kreeg hij hem er in één keer weer in. En toen, ja, het wie... Is het dan wel eerlijk? Nou ja, als je
ja, is dat eerlijk? Ja, dat is wel omgaan met de omstandigheden. En zolang dat net in dat eerste cruiserak gebeurt, ja, dan let ze het wel vaak wat terug in. Ze maaien er wel alsnog uit zitten, maar dat dus net en terecht. Wie het voor de Sterke Jerken, voor Jester Maar, Grutte Pier, een hele spannende wedstrijd. Want het wie nog net met die duidelijk water op het podium komen zoeken. En ze moesten er ook nog wel voor vechten. Ja, want tussen de Grutte Pier en de Sterke Jerken zit voor maar 3 punten. En daar 3 punten weer achter ziet dan de Emanuel. De Jester Maar? Jester Maar. Dus nee, dat wie net helemaal duidelijk. Want ik wien wel van elkaar aan het wisselen van positie. Dus dat het wie zeker spannend. Ja. We gaan even naar Jens en Sjoerd die het commentaar voor jou berochten in de Grutte A-klasse. Jens, hoe zie je het niet in dat hok? Ja, eerst dan wel relaxed. Want het kabbelt wat en je moet toch... ik op het moment even mijn best even stilwijzen. Maar later kwam er toch wel wat actie in de toko. En zeker op het laatste stuk. Het wie gewoon... we zeggen het in de wienwak van de Sterke Jerken al het eerste... Of het tweede cruiserak, zeg maar. Ja, daar werd gewoon heel kwetsbaar. En Jester Maar zag naar de letters in geluk daar. Nou, die bleef daarin wat lezen. Ja, wat er dan in het laatste stuk... Het begint eigenlijk al bij de toonronding in de gate. Dus de shift helemaal naar rugstak in. En toen werd het al redelijk goed bezield. Maar dat het dan op het einde op die manier zo nog helemaal in elkaar kroep, dat gingen wij zeker niet verwacht. Maar het is gewoon, kijk wat Maat zei, de Grutte Pier zal een keer draaien, Wien komt nog een keer van voren, komt nog een keer van links, komt nog een keer van rechts. En op een gegeven moment is het momentum met het schip waar je de gangen ruikt, ja, dan is het praktisch onmanoeuvreerbaar. Ja. Dus de kerst wil Safi voorop lezen, maar er kan nog van alles gebeuren. Ja, nou ja, zeker met dit soort omstandigheden. We hebben al een keer zieltje, maar er zit wel een factor onzekerheid in. En dat zult ik net iedereen altijd. Dus dat is ik maar prima. Ja. Sjoerd, heeft u ook wel eens momenten als je daar naar die beelden zit te zien, dat stinkt, jongens, doe dat nou net, wat doe je hem? Ja. Nou, dat doe ik eigenlijk best wel vaak inderdaad, precies ja. Ja? Wat voor momenten binnen dat? Nee, even zonder gekkie. Ja, die momenten, eigenlijk het iedere waarvan we een beetje verbaasd wie misschien wel wie het dat Jester Maar op een gegeven moment haast dezelfde fout maakt als de Grutte Pier. Ja, wij zeren natuurlijk op die droombeelden wel heel mooi dat we een wakje lezen, dat is op het wetter volle moeilijker. Dus ja, dan denk je wel eens van, is dat handig? Maar aan de andere kant, ja, je shut gewoon vanuit hoe wij het shirten, heel oors als hoe het op het wetter is. Ja, dus het is voor ons heel makkelijk om daar een oordeel over te vellen. Maar dat is, dat kan op het wetter wel een hele oren werkelijk iets zitten. Ja, de beste stuurlui staan aan wal. Ja, nou, die zit hier alles. Ja, dat is het ook ik wel. We zezen natuurlijk ook net alles, maar we zitten soms wel voor de televisie nee te schudden, hè? Je zit er wel eens voor de televisie nee te schudden? We kennen natuurlijk net al te kritisch wijzen altijd, maar dan zie je wel eens wat gebeuren ergens in ons linker eeghoek en dan echt met de hond zo van, oh wat doet die nou, Maar dat kan je net al eens zeggen, want wil ik net echt slecht door iemand praten. Dus, nee. Maar merk je een verschil in de klassen, hoe het er zield wordt? Ja, daar zit wel verschil tussen. Ja. En in welke momenten zus dat het meest? In een start of in een boeironding? Of overal wel in gradages zien? Nou, we hebben van de week ik een pekersjoen wel bij de start dat we maar echt 4 of 5 op 10 winnen. En ik in een tonronding zus wel dat er echt wel degelijk verschil. En dan heeft u de C-klasse? Dan heeft het wel. Maar ik een peken dat ze er wel echt alle goed bij zitten. Dus het is ook heel verschillend. En ja, hij joet ik wel een hele moeilijke win hoor. Maar Joet, wie het echt heel dreig. Ja, we hebben het ik wel eens Jens over geloksielerij. Bestaat dat? Nou, ja, ik zoek het zo vol mogelijk uitsluiten wel. Als je het verschil in een stukje kwaliteit, wat je dan de hele weekend wat zorgen, zit hem ik een beetje in een stukje boothandeling, wisselende omstandigheden. Zoals gewoon met Huddewien, dat meestal qua boothandeling het lastig hebben. Wat mij wel heel erg opvoelde de hele week eigenlijk wel, dat de boeien echt hele eind oezield waren. Voor nu het hele extreme hoeken. Dus zielst eigenlijk echt een heel soort meters te volle. Voorbij de leelijn, misschien wel het eerst voorbij komen we deze weekend. Precies. En dus dat zijn wel dingen. Ja, ik denk dat het heel leuk is voor de zielen zelf om maar die beelden naar de gang te gaan en je lering uit te trekken. Maar ik denk dat er van een hele hoop heel volle leerbare momenten ik van collega's zielen aan zitten. En dat maakt het, dat soort heel leuk wijzen dat je mij elkaar, doordat we dit machine al doen, dat je het hele niveau mooi opkrikken kan. En dat iedereen naast
ja, echt zo 4 mogelijk aan elkaar weer is. Het zou Ja. prachtig wezen. En we jaren ik een soort berichten van mensen, teams, ploegen, skippers, bemanning, adviseurs. Die alle wedstrijden we hebben omsjoggen om naar Jim commentaar te luisteren en daar weer wat van te leren. Dus dat, hoe mooi kan het wezen. En Het wordt zonder geluid, man, maar dat moet iedereen zelf weten. Ja. dus dat is hartstikke leuk dat er gewoon nog van geleerd wordt. Ja, Sjoerd, het gaat deze week natuurlijk om het kampioenschap. De vrouwenjantje, wie dat juist er al, ja, ken het ze een meer als een terjochte winnaar dan? Ja, zeker. Ja, Joet maken ze dan een flateke, maar een valse start. En ja, nou, Silas direct weer knap doorheen. Ja. Ik bedoel, ze karrelen gewoon weer rustig naar voren. En zien ik nog een hele roemvaartboot meestal extra mooi. En misschien juist er een feestje hoor. Ik denk dat ze juist direct wel een lied feest aan hand. We voeren van de Moon en Del. En toen wie er nog weinig actie onboord. Nou, toen wie het haast lunchtijd, zeg maar. Dus ik denk dat hij ja, juist wel een mooi feestje aan. Ja, terjochte winnaar dus. De nummers 2 aan het rijden. Mooie grutskwezen. Ja, zeker. De Grutte Pier is lang in de racewest. Ja, had ik Jens Zuidse pazzel in het commentaar. Had ik weinig dingen echt verkeerd in. Juist dan die inschattingsfout. Nou ja, en nou deze finish. Ja, ik zoek er net de volle waarde aan hechten. Het is zo variabel op dit moment, maar de wien. En ja, de lijst samen even stil. Was dat skip net te volle bewegen, want dat viel het al even verkeerd. Dus ja, ik denk net dat ze volle verkeerd hadden. De vrouw Jantje is gewoon, ja, het gewoon net volle fouten maken. Nee. Wat is voor jou het hichtepunt van deze weekenwest als dat heeft door een mooi sportmoment? Een mooi sportmoment. Dit is wel een hele moeilijke vraag. Een mooie boeironding of... we hebben sowieso wel... We hebben wel eens een verkeerde boeironding gezien, maar over de hele breedte hebben we best wel hele mooie boeirondingen gezien. En wat misschien wel het allerbelangrijkste is de sportieve manier waarop het gaat. We hebben weinig, natuurlijk binnen wel protestsituaties, maar ja, iedereen laat hem de bedel. De umpire wordt respecteerd, er wordt maar respect met elkaar omgaan. Dus ik denk dat dat misschien wel het meest waardevol is om deze week. Mooi. Dan moet ik toch even nog in een kampioen waarom komen. Dat is Sander Meter in de Lietse A. Er is nog een protest sinds, is ik dat goed? Dat is nog wat onwissig. Ja, wij kwamen krijgen uit het commentaar ook. Dus misschien dat Marta wat hoe vertellen kan. Die weet daar volgens mij een beetje meer van. Ja. Dat we nog even, we weten nog net wat de uitslag is, maar het is dan nou even een voorlopige uitslag. Kun je het zo nemen? Er binnen wat geruchten die roengen in de vloot en die moest na zijn wedstrijd moest hij naar de technische commissie en er bin wat ding uitkwam. Ja, daar is nog even over in discussie wat er maar gaat gebeuren. Daar hebben we nog geen zekerheid over. Dus ik heb eigenlijk nog net de volle zitten, maar ja, daar ben je nog wel mee bezig. Er wordt naar jongen, Ja. dus hoor ik vooral de website in de gaten van de IFKS om te zien wat er uit die protesten komt of mogelijke takkenning of hoe neem je dat? Ja, nee, als er een protestsituatie inkomt en dan kan ze daar nog strafpunten voor krijgen. Als de technische commissie zei van dit is net goed, kun je daar überhaupt voor in protest gaan? Of is het dan gewoon een feitelijkheid? Dat liep het mij net, want regels zijn regels en daar moet je aan houden. Dus dat ben gewoon feitelijkheden. Dus nee, daar kun je dan net voor in beroep gaan. Nee. Nou. Wachten we die nog even aan. Maar laten we vooral vieren met de kampioen, met de nummers 2 en de nummers 3. Dat ze dadelijk de coming in, dat het grutfeest in Lemmer is en dat we een machtig mooie weekend hebben. En dat zeg ik van alle meesten hier van de crew van IFKS TV, alle commentatoren, alle camerameesten, alle technici, de regisseur, elke nieuwe vrijwilligers die hier bij IFKS belutsen binnen. Maar en Jens zelf... wil in speciaal nog even, mijzelf, hier nemen. Ja, we binnen echt grutsk op wat we hier deel zetten. En we hopen dat je hem een geweldige week hoorn ha. Wij vol, we hebben prachtige wedstrijden zield. En hopelijk mooi voor je hem in beeld bracht. Maar prachtig commentaar. De vrouwenjantje is kampioen 2026 IFKS. En we hopen dat je hem de tak om hier weer binnen. En volgend jaar. IFKS TV wordt mij mogelijk maken door hoofdsponsor Dauma Staal en Fischer Edelstaal en door ondersteunende partners en sponsoren.